Goedemiddag en welkom in Burgum bij het Nederlands kampioenschap vierleppen. Nou, prachtig mooi lijkt hier de arena erbij voor een wedstrijd waar we hopen dat we al de vingers bij ons slikje kennen. Het publiek is al aardig tastriem. Er zijn zo'n 150 mensen in Joert. Het Sintje erbij. Er stiert net volle wien. De zinnen skient ik net in de eigen van de deelnemers. Dus wat dat betreft ideale omstandigheden. Op een scones die toch bekend stiert als de scones werd misschien wel het vierste lied worden in Nederland. Dus een liedse hoop op een Nederlands record iedereen. En dat stiert op 22 meter 21 van Jacco de Groot. We strijden voor de mensen die dat net weten in 4 klassen. De famkes, de jongens, de junioren, de vrouwen, de volwassen vrouwen en dan de topklasse. Die 5 klassen, daar gaat je de kransen heen. 5 kransen voor 5 kampioenen. En hoe gaat dat dan ik maar weer? We gaan even een filmpje maken van Feline hier. Hoe het toen veranderde. Inger Haamstra. Er is in elk geval wis van een medaille op het NK. Dat is al heel mooi. Ja, ze zullen natuurlijk voor goud neer. Zet het was sprongen. En dat zou ik samen gebeuren kennen. Het is toch goed weer. Dit is mooi, hè? Zit er mooi in. Nou. Een persoonlijk record. 15 meter 10. Hanneke Wester keurig 14,66. En Pietrix Westra, de Friese kampioen uit hier te redden. Maar Inger Haamstra, die hier de dij van haar carrière. Ik vond het helemaal fantastisch zover en op zo'n dag. Dat is helemaal mooi. Ik had hier van tevoren wel getraind en het ging ook goed. Dus ik wist wel dat het kon vandaag. En Wisse Broekstra, ja, dat is toch de man die het nog wel met bij de jongens. Hij met richting de 8, zoals je zegt. Dat is de eerste finale sprong van Wisse Broekstra. En dit er heel gebeuren. En dan daar is hij. Jongens. Hij gaat steeds het baltje. Dit is een heel dik Nederlands record van jongens. Dit is de eerste jongen in Friesland onder de 20 meter. Wisse Broekstra met het Nederlandse record van 20 meter 72. Tweede wordt er Hidde van Dam, 18,66. En derde Mark van der Horst, centimeter 55. Dat is fantastisch natuurlijk. Ja, ik voelde me wel goed van de moment toen ik niet op die. Ik dacht, nou, je het goed maar eens worden. Ja, toen samen voorronde springen, denk ik, nou, we moeten in de finale komen. En toen heb ik even een rondje los het wetten hier. En je tot rust komen en toen dacht ik, nou, ik ben er wel klaar voor. En toen kwam het terug gelukkig. Lijn hier Overbeek. Tegen Tjekau en hier is 4, 6. Hoe ver springt zijn jongen dan? Hij heeft er nu als tweede is junior al 21 meter 28 springt. Vorige week is nu even nadeel van het Nederlands juniorenrecord. Sheriff. Hij had het te pakken, hè? Hij had het te pakken. Daar giet hem. Dik onder 20 meter. En hij pakt het gewoon weer. 20 meter 91. Lucas van Eyck voor het eerst door de 20 meter. 20 Alve. En Rutger Haamstra, ik met een keurig persoonlijk record. Joontje 84. Nou, hij moet een beetje vallen, net als vandaag. Vandaag zou hij mooi kunnen vallen, weet je wel. Als de druk er is en iedereen springt goed. Dan ga je zelf ook veel verder springen. De leidster bij de vrouwen is Sigrid Bokma met 15 meter 20. Die keurige afstand. En kan die dan nog wat bij opbouwen? Kan die dan nog wat bij opbouwen? Ja! Sigrid Bokma gaat door de 16 meter in. De ultieme sprong van Sigrid Bokma is dit. Wat is het leuk. Allemachtig. Hoe fier is dit moment? Ja. 17 meter. Onvoorstelbaar knap van Sigrid Bokma. En wat is dit mooi voor haar. Ja. Santje 08, zij wint hier het goud voor Fabienne Overbeek met 15,39 en voor Maireen Poys. Een droomsprong. Dit is gewoon hoe je het bedenken, dat we deze sprong echt ongelooflijk. Ja, ik wist wel dat het ergens wel inziet, maar het kwam er dit seizoen maar net uit. Ik heb zo lekker sprongen dit seizoen, maar steeds weer een heel klauwen. En het ging zo makkelijk. En ja, echt, ik kan het haast nog net lopen. De absolute climax van dit NK. Daar zitten we middenin. Wat kan Isbrand Galen? Kan hij nou 1 keer vlammen? Kan hij nou 1 keer die slag weer op krijgen? En hij komt er ook erin. Hij gaat er weer. Hij klikt het. Is die laatste finale sprong. Hij zet alles op scherp. Hier de 20 meter jongen. Volstak van middelste batten stiet in het wetter voor Rian Baas, de regerend Nederlands kampioen. Maar van hetzelfde ken ik hij. Hoe die 21-0 jochen. Wat je nou dat PR in 2028.
Baas in Friesland. Zo'n filmpje hier gelanceerd. Oké. En ik sloeg hem toch een serieuze poging aan. Het zult toch net, het zult toch net. Het spant erop. Het zal centimeter worden. Schuddeman van Galema, Sherry en Baas. Dit gaat om millimeters. Dit gaat om millimeters, jongens. Hoe spannend wordt het, meisje? Wat komt er op de borden? 21 meter zien. Het is net te flitsen. 1 centimeter verder als Isbrand Galema. Dit doet zeer. Dit doet zeer. Oh. We moesten echt een supersprong maken. En, ja, ik ben blij dat het gelukt is, dat ik bovenin kon komen en dat het genoeg was. Hij staat ernaast, Isbrand. Een centimeter erachter sta ik nu. Isbrand, dan mag ik toch van, ik ham, hij is in de pakken, 21 meter jongen, maar goed genoeg wezen. Nou, dat weet ik net, maar ik dacht wel van, nou, ik heb dat ding del zetten waar ik hem hebben hoor. Ik heb mijn sprong al leveren. En wie er nou nog goed komt, ja, dat is een god. Dus je stiet er. Zo zit hij eruit. Geef ze een applaus, de kampioenen. Ja, wat een fantastische wedstrijd. Verleden die hier op diezelfde scores. Want dat is natuurlijk het aparte. We gingen 2 keer achter elkaar in Burgum. Want verleden die vanwege corona mocht er eigenlijk geen publiek bij. En toen had de organisatie besloten, de boem besloten, dat Burgum echt dit hier, had er wel publiek bij mij, dat ze het hier horen kennen. Nou ja, we hebben het net zo ideaal of het hebben. Want er zijn zo'n 150 mensen in hier. Er wist er wel meer in kennen. Maar dat had nog altijd met corona te maken. Maar het is hier wel weer in Burgum. En ja, op de wedstrijd krijgen verleden hier is het al fantastisch. We hopen vanzelf dat er nog een toertje bij gaat. Ja, en dat is altijd weer onder de leppers. Ken ze de ontspanning vinden? Ken ze de vorm? Is de vorm van de dijder? En komt die ideale sprong? Daar werd ze altijd op hoopje. Ik praat er even over met Hendrik Murk-Haanstra, mijn mede-presentator, die straks commentaar aan zult te gerren, maar vreek mij bij de wedstrijd. Ja, Hendrik Murk, af en naar de omstandigheden is jongen, denk ik van ideaal. Ja, dat kan het beter. Wind vorig hier mooi waar, goede omstandigheden. Ja, het is nou... Het kan het beter. Nee. Ik bedoel, het Sint-Schien, er is haast geen wien. Sinnes stiet op een goede hoeken dat de leppers dat ik nooit lijst van Henny. Hij is inderdaad, dus het is, het is lepperswaar. Het kan het beter. Nou vind ik vooruitzien altijd al moeilijk. En bij een FK, bij het Fries kampioenschap, is dat al lastig. Want er zijn altijd de nodige favorieten. Ja, als je bij zo'n Nederlands kampioenschap zoekt, dan is de list van favorieten haast eindeloos. Want het zijn gewoon de beste springers die er binnen in beide bomen. Ja, en hun toppers zijn echt heel goed. Maar daaronder zit ik weer mensen die toppers verslaan kennen bij de Polsterboen Holland. En bij Friesen liet is natuurlijk ook niet samen de seas van de bal lieten. Dus ja. Kijk, als het zo is, het is in Friesland moeilijk een goede voorspelling te maken. Nou, het is goed eigenlijk net het van. Nee. Laten we toch een lietsbitje erom wegen. We gaan bij de Famkes, de 2 kampioenen uit Friesland, wij Inger Haanstra en uit Holland, wij Suzanne Mulder. Ja, dat ben ik wel op dit moment wel de beste. Ja. Hanneke Westert is de enige als de klassementen. Dat vind ik altijd wel een mooie vergelijking. Het klassement is opgebouwd uit zo'n beste afstand in verschillende wedstrijden sprong het hele seizoen. Is Hanneke Westert de enige die het overal 4 het best is. Hanneke moet natuurlijk revanche nemen, want die wees hem net eens in de finale. Dat zal haar zelf ook minder zin wijzen. Zet de 4 manifestatie om. Dus ik zet persoonlijk mijn yield in op Hanneke. Maar ja, wat zo is. Suzanne Mulder doet het in Holland ik poert best. Inge Haanstra die wint het FK. Die is vorig jaar Nederlands kampioen geworden. Dus die, ja, daar heb ik weer mee te rekening met te houden. Dus het wordt een pracht strijd. Zullen we naar de jongens? Germ Terpstra pakte dit hier het Fries kampioenschap. Ja. Hartstikke mooi vanzelf. Is hij een van de mede-favorieten in die klasse? Ja, absoluut. Germ is natuurlijk op Frieske kant de man die het aan het wandelen voor u is. Maar dat geldt ik voor Douwe Aapma op Arend Veenstra. Alleen nog, ja, ik moet wel eerlijk zijn. Bij de Polsterbond Holland, daar heeft een Roy Veles. Ja, die jongen, ik als dat klassement bezuist, is dat zo'n 8 meter verder als... Toch? We hier in het verleden die Wisse Broekstra natuurlijk, die hier het nog altijd steen een Nederlands recordel zetten van 2072. Ja. Het kan in hier eenmaal gaan. Absoluut. En het Jood Safir weggiet, dat betwijfel ik, ja, want dat weer wel een bloedtuin. Maar goed, ik heb Roy Veles het natuurlijk voor mij dit hier, dacht ik. Al met een PR van jochentje 76, had ik het goed, hè. Dus dat is nog geen 20 meter, maar dat ben ik afstand. Die is haast nooit juist bij de jongens en dat is uniek. Ik heb Rick Cassant.
ken hoe griezelig namens de post van Holland van Utsi-Slof zitten. Er zijn al 4 jongens die de titel pakken kennen. Ga ik maar niet terug naar de junioren. Ik zal even om je heen zien ondertussen dat hier de organisatie al een tarriering bezig is. Want daar hou ik even in de gaten. We gaan even terug naar de junioren. Ja, we weten natuurlijk dat bij de junioren Reinier Overbeek uit Holland, ja, die jongen die is ongelooflijk goed. Ja. Maar goed, Wister Broekstra zit nou ik in die klasse. Die springt 22 als jongen. Precies. Ja. Nee, zeg het maar. Ik hoop dat die 2 aan elkaar het beste uit hun... Het zelf naar boven weer te halen. Reinier heeft bij de NWM dat hij wol te pakken is. Hij is toen wolkampioen geworden. Maar dat moest uit de chances waar komen. Hij is in allerlaatste sprong. Als je derde Rutger Haastra ik de NWM-titel won. Wissen. Ja, dat weet wel eerder. Hij heeft hier een 20 meter hebt. Wat die wordt de stiet. En hij traint je aan protten. Hè? Ja, hij had wel les van het toemen, nog altijd. Had het oranje jongen wel wat les van kriegen. Ja. Er zit wel een verband omheen. Nou ja, wel een beetje afwachten hoe het dat... Nee, dat moet hem wel goed houden. Dus afwachten en vierde. Ja, we hebben nog een Minne Smit. Zij hebben natuurlijk nog een Hidde van Dam. Die ik ook griezelijke vierde al heb. Het dit hier. Dus ik daar ben Saf 5, zoals jongens of junioren. De titel pakken. Ik zei al, u zwerg aan de voorspelling. Maar dan nemen de meesten natuurlijk niet van mij van... dat binnen de meesten die toch normaal wij echt om de titel strijden. Dan gaan we even naar de Fralita. Ja, we gaan nog altijd dat fantastische Nederlandse kar van Marit van der Wal. U is Marit van der Wal dit hier keurig Fries kampioen worden. Die had ik de NWM won, had ik me net vergis. Wat dat betreft piekt ze dit hier wel op het juiste moment. Vaak wat zenuwachtig bij kampioenschap. Daar heeft het vaak goed ontspannen in het werpen. En dat werd nou krijg het probleem, maar dat hier ze nooit. Dat heeft ze dit hier wel in die grote wedstrijden. En dat brengt haar ik dat grote sprongen. Ja. Met de NWM-titel en de Friese titel. Nou, hoop ik van Marit dat het ik slag hier mooi. Het Nederlandse record heeft ze hier op deze batte ik heb. Dat had ik altijd een lekker gevoel. 2018, dus ik was even lief. Maar goed, 18 meter jongetje spring ik net elke dag. Dus ja, ik hoop dat Marit het goed wangiet. En ons, ja, Ingrid Bokman natuurlijk voor de heer. We zeggen kijk op televisie, hè? Ja. Hoe mooi dat weer. Ja, Sigrid. Oh, sorry, Sigrid. Die vlees die natuurlijk niet uit de slofscherten, maar de titelen van Drogang. Ja, dat kan gebeuren. En ze hebben Fabienne Overbeek nog uit Holland. Ja, Demi Groothedde. Ja. Absoluut. Ja. Nou ja, kortom, genoeg. Zo dan gaan we naar de topklasse. Ja, nou ja, de strijd van verleden dier. We hadden krijgen al in de keer verder nog even zien. Ja. Bloedstallen natuurlijk. Je denkt dat Isbrand Galema het pakt had. En dan komt die Rian Baas er nog even nog in. Ja, we weten het al hier nog. Ja, nee. Je dat slim. Als wij staan trailer Christ, maar die afstand, daar tekenen we blief voor natuurlijk. Dat is zo geweldig wezen. Maar ja, het kan ik zo wezen, Gerrit, dat er net niet een Fries in de finale komt. Nee. En dat moeten we net aan denken, maar het kan samen zo wezen. Als ik de klassementen naast me kon lezen, daar schrok ik wel een beetje van. Dat is zo de beste Fries, dat is Bokma. Sietse Bokma, die zou daar pas zegde in het klassement wezen. Er zijn dus 4 Hollanders die gemiddeld wel verder springen dan uw beste Fries. Ja. Dat is raar. Nu weten we wel dat een Nart, een Oane Galema, een Isbrand Galema, die kan enorm uit de slof zitten. Die kan ik 21 meter springen, dik. Nou, we hopen dat dat gebeurt. Zij hebben natuurlijk Jacco de Groot, Rian Baas, het was een Nederlands kampioen. Maar ik, Thomas van Midden, Wouter van Midden, Erwin Timmer-Arends. Het zijn echt jongens die 21 meter bedwingen kennen. Maar Isbrand vanzelf, verleden die is scared. Ik uit de slof, hij had er zelf al vertrouwen in. Ja. Collega Freek Wijma, die had hem deze week nog even opzacht van ja, waar weet kan hij weer voor die verrassingswaardige. Wat kan Isbrand Galema? Kan hij nou 1 keer vlammen? Kan hij nou 1 keer die slag weer op rijden? En hij komt er onder en hij gaat er weer. Hij flikt het! Is die laatste finale sprong. Hij zet alles op scherp. Hij flikt het. Hoe vaak denkt ze nou gewoon waarom? Dat is verleden die hier even Nederlands kampioen was best. Nou ja, best wel vaak, maar net echt vaak, net nooit mijn frustratie of zo. Het was gewoon een hele mooie dag voor hier en daar geniet ik nog steeds van. Even via Isbrand Galema kampioen, maar toen kwam Rian Baas uit Utrecht in actie en ging het toch nog mis. Het zilt toch net, het zilt toch net. Ja, als je een shirtje sprong, dan wist je al, dat is ook ongeveer like 4. En ik denk zo, het kan wel verder wezen, maar uiteindelijk ja, dan is het centimeter. Ach, zoals ik zei, ik hier het moment toen al hand. Dat is toch de sprong zelf en ontlading daarna en het feit dat je iedereen even op scherp zet en voorbij binnen. Galema heeft de Vlietend het sterkste seizoen in zijn carrière. Hij sprong een nieuw persoonlijk record van 21 meter 53. Dit hier won Galema nog in wedstrijd. Hij is intussen 36 en toch kan hij snel samen kampioen worden. Ik ben net een mindere lepper worden, ik ben een betere lepper worden. Ik heb een stok verder.
Zo, ik heb al het genot van die overwinningen en records heb ik achter me laten. En ik zei, ja, ik wil me verder ontwikkelen. En dan moet je soms weer naar dingen uitvinden. En dat kost wel tijd om daar aan te wennen. Dus ja, in die zin maak ik me nergens druk hoor. Ik weet dat ik nou beter ben dan vorig jaar. Ja, komt het eruit? Nou, misschien nooit. Nou, dan heb je een mooi verhaal, dan heb je het proberen. Dus zo sta ik erin. En als er nou valt, weet ik dat ik nog een stukje verder ben dan 21:53. Nou, dat is toch mooi? Ja, nou, IJsbrand had er alle vertrouwen in. En ja, laten we hopen dat hij dat doet. Ik weet toch van het verleden, die winnen natuurlijk echt wel een van de smaakmakers. Ja, als er een die smaakmaker is, de smaakmakers die in ieder geval hier met z'n allen op debatten, die worden nog voorgesteld door het publiek. En de inleiding van het kampioenschap wordt verzorgd door Hans Helmholt, de voorzitter van de vereniging hier in Burgum. Dus de verwachtingen zijn hoog gespannen. Maar misschien moet ik even 50 jaar terug in de tijd. Want 15 jaar geleden, 1972, was het eerste Nederlands kampioenschap. En dan breng ik even in herinnering een paar uitspraken van Ilke Scherjon. De oprichter van deze club. Sorry. Hij is natuurlijk veel te vroeg ontvallen. Maar wat ludiek is, Ilke die reisde in 1972 op zijn brommer naar Jaarsveld. 2 dagen van tevoren ging daar in training. En dan logeerde hij bij Teus Eikelenboom, geloof ik. En dan kwam hij na het nodige feestjes terug, halverwege de week erop. Hij was een week op vakantie. Hij was nog broeder, zieke broeder, in het Bonnenhorst in Leeuwarden. Maar op de brommer naar Jaarsveld. Een bijzonder woord van welkom aan onze burgemeester, de heer Jeroen Gebben. De wethouder sport, mevrouw Gelbrich-Hoekstra, ik zie haar nog niet. Komt nog. En zij werd zich vergezeld van mevrouw Aukje de Vries. Die zie ik ook nog niet, maar die komt ook binnen. Tweede Kamerlid. En we hebben natuurlijk ook uitgenodigd de burgemeester van de ambtelijke fusiegemeente Achtkarspelen, de buurgemeente. Nadrukkelijke samenwerking is er tussen deze twee gemeenten. Ook hartelijk welkom, Oebele Brouwer. Welkom natuurlijk de vertegenwoordigers van de pers. Dank aan Omroep Friesland om weer een live verslag te doen van deze wedstrijd. Maar vooral bijzondere dank aan onze sponsoren. Zij hebben toch in financieel moeilijke tijden het mogelijk gemaakt om dit kampioenschap te organiseren. Ik dank op voorhand al onze vrijwilligers. De wedstrijdleiding, het secretariaat en de commentatoren. Op deze lustrum-editie van 50 jaar NK 4 Jeppen wil ik me speciaal nog even richten tot Aad de Wit. Ik zie hem niet zitten. Daar zit hij. Ja, prominent vooraan. Aad de Wit. Hij wist als jongen als eerste het NK in 1972 in Jaarsveld te winnen. Nou, en de verdere informatie over deze vier legenden, die leest u wel in het programmaboekje. Ik heb trouwens nog heel helder op mijn netvlies. In 1998 mochten we hier ook het NK organiseren. En toen maakte NOS Studio Sport een special over de nummer 13 van Burgum. Biense Wolters. Hij nam in die wedstrijd afscheid. En op het moment dat Biense thuis gefilmd werd en zijn vitrinekast liet zien, schoot hij vol van emotie op het moment dat hij de foto ziet dat Aad de Wit hem feliciteert. Toen hij in 1992, dat hij Nederlands kampioen werd, nadat hij 7 keer door jou verslagen was. En met bibberende stem en vol emotie vertelde hij dat dat zijn grootste reliquie was. Toen ik Aad gevraagd had om arbiter te worden voor deze wedstrijd, heb ik hem ook gevraagd om als opening van dit NK nog een demonstratiesprong te maken. Dat zei hij spontaan toe. Ik maak wel een paar oefensprongetjes, zei hij. Maar helaas, na een week moest hij berichten, ja, er is een heel, het stelt niet veel voor, maar er is een hele kleine medische ingreep in de week voorafgaand aan het NK, dus dat gaat er niet worden. Helaas. Nou zie ik u allemaal gniffelen, maar wat u nu denkt is het niet. Naast Aad hebben we natuurlijk nog andere Nederlandse kampioenen van het eerste uur. Jikke de Jong, gelukkig is aanwezig. En Roel Bokkespan. Ook Roel Bokke had ik uitgenodigd, heb ik aan de telefoon gehad. 8 keer Fries kampioen, 2 keer Nederlands kampioen. Maar hij laat zich verontschuldigen.
U weet het, hij is al jaren behept met MS. Roel Bokke, hij was niet alleen een betoefde vierjepper, maar ook een zeer betoefde keertser. En hij schaatste nationale wedstrijden. Ik geloof dat er nog geen kernploeg was, maar hij schaatste wel nationaal. En toen ik afscheid van hem nam, toen zei hij, doe vooral de hartelijke groeten aan Aart. Bij deze. Eén ding moet mij trouwens als Friese vertegenwoordiger nog wel van het hart. Hoewel Aart veel meer titels heeft behaald dan Roel Bokke, kan ik u melden dat Aart 1 keer Fries kampioen was. Toen mocht dat nog, waren er open kampioenschappen in Holland en in Friesland. Aart won 1 keer het Fries kampioenschap. Maar Roel Bokke won 2 keer het Hollands kampioenschap. Vond ik toch nog vermeldenswaard. Jikke, 2 keer Nederlands kampioen, 5 keer Fries kampioen. Ook zij wilde graag aanwezig zijn bij deze lustrumviering. Samen met Aart ontvangt zij nu een boeket van onze gastdames. En ik zou zeggen, geef ze nog even een daverend applaus. En Roel Bokke, die zal ik deze week zelf een boeket bezorgen. Ik hoop dat hij meekijkt. Neem ik aan dat hij live voor de televisie zit. Dan is nu natuurlijk het podium voor onze matadoren. Zij worden aan u voorgesteld door de speakers van dienst, Danny Baas en Johannes Haanstra. Ik wens u een hele prettige middag en de deelnemers heel veel succes. En we gaan straks luisteren naar het Wilhelmus. Voor zover u in de gelegenheid bent, wil ik graag dat u daarbij gaat staan. En nogmaals, een hele prettige middag toegewenst. Tot later deze middag. Ja, dat is het verhaal van Hans Helmholt, die toch nog maar even een aantal coryfeeën nu het verlien in het centje zet. Onder andere de oprichter van de vereniging hier in Burgum, Wilke Scharion. We missen hem al, ja, Fieste Jong overleden. En vanzelf nog een aantal kampioenen die zitten. Een van die kampioenen is Aart de Wit. We bezieken aan alle kanten nou om hem hierheen te krijgen. Ik zag al dat er ondertussen deze kant uitkomt, want ja, toch een legende. Ja, toch ben ik wel mensen die net niet weten wat er is. We gaan nog een filmpje van de legendarische recordsprong destijds, die het nooit meer verbeterd is, maar de aluminiumpols. Later kwam het carbon, toen werd de 4e sprong, maar de sprong van Aart de Wit destijds in 1991 is nooit overtroffen met het aluminium. Dus daarom die legende. Bij de laatste wedstrijd voor het puntenklassement sprong ze maar liefst 4 keer over de 14 meter. En dit is Aart de Wit. En wat zit hij mooi, wat zit hij mooi. Hij gaat hem uitklimmen. Ja, en de hand achter het op. Geweldig, wat een sprong, jongens. Dit is de kampioensprong Haas. Kan dat het beste, zou ik zeggen. Ja, en hij stiert nou bij me op dit moment prachtig mooi. Net alleen nog natuurlijk die recordsprong. Want ja, Aart, je bent net even in het zonnetje gezet. Maar hoe vaak ben je Nederlands en ook Hollands kampioen geweest? Nou, als mijn geheugen nog goed is, dan ben ik 16 keer Nederlands kampioen geweest. Inderdaad. En ja, bondskampioen nog iets meer. Maar dat exact weet ik eigenlijk eerlijk gezegd niet meer. Er komt echt nooit meer iemand aan, hè? Ja, je weet het nooit, maar ik heb gewoon een beetje de tijd meegehad met, laat ik zo zeggen, weinig blessures. Dus ik heb gewoon door kunnen gaan en dan kan het aantal snel oplopen, dat klopt, ja. We hebben net nog even gekeken toen je hier in aantocht was naar je fantastische record destijds. 19,42 meter, dacht ik. En ja, staat dat nog vers in je geheugen? Jawel, als ik nu mijn ogen dicht doe, dan kan ik de sprong nogal ongeveer vol me halen. Dat was bij het NK in Linschoten, 1991 als het goed is. Er hebben alle Friese en alle Hollandse leppers hebben zich daar altijd op stuk gebeten. Dat record met die aluminiumpols is nooit verbroken. Daarna kwam het carbon. Ja, en nu gaat het ineens veel verder. Denk je wel eens van, goh, had ik het nog maar? Nou, ik zat net in de auto en heb ik het met... ik ben hier samen met Jaap de Boer, natuurlijk ook oud-kampioen, over gehad van ja, hoe ver zou je eigenlijk aan kunnen passen aan de eisen die tegenwoordig aan het topspringen gesteld worden. En dat is best wel lastig. Aan de ene kant is het best leuk om te kijken hoe ver zij gekomen zijn. Maar ik denk dat je daar nooit uitkomt. Want de techniek is zo anders, het materiaal is zo anders. Maar de wil had er wel geweest om natuurlijk daarin mee te gaan. En hoe ver je uiteindelijk gekomen was, ja, dat is misschien ook maar goed om niet te weten. Ik weet het niet, maar ik zie wel dat er tegenwoordig flink getraind wordt. En echt goede prestaties neer worden gelegd. Ja, want hoe hard trainde jij?
Ja, ik train ook wel 3 keer in de week. En ja, ik had de mazzel dat mijn basis was vrij hoog. Dus ja, ik denk als ik net zoveel train als mijn tegenstander, dan gaat het 9 van de 10 keer goed. En ik vond het ook leuk om te trainen. Dus dat was wel motivatie. Maar tegenwoordig hoor ik ook nog wel een keer 4, 5 in de week. En 's winters trainen is natuurlijk veel specifieker dan wij deden vroeger. Je bent nog overigens wel afgetraind, valt me op. Jawel, ik weeg nog steeds 72 kilo. Dus ik sport nog 3 keer in de week. Dus daar ben ik blij mee dat ik zo fit ben. Dat ik nog gewoon lekker kan sporten inderdaad. Ja. Maar de Friese Liepers waren in jouw tijd eerlijk gezegd doodsbang voor je. Ja, nou ja, het gaf ook wel een goed gevoel natuurlijk. Ze kunnen beter bang voor je zijn, dus dat zie je afbluffen natuurlijk. Maar dat had ik natuurlijk ook wel. Je keek tegen bepaalde springers op. En het was er altijd even aftesten van, wat wordt de concurrentie vandaag, hè? Ik noem je toch een beetje de Erik Heiden en de Johan Cruijff, maar dan van het vierleppen. Dus die eer komt jou toe. Ik denk dat je wat dat betreft echt met recht een legende bent. In hoeverre ben je nu nog betrokken bij de sport? Ja, ik ben nu nog wedstrijdleider voor 8 wedstrijden per jaar. Ik ben vrijwilliger bij mijn afdeling in Polsukkedam. En ik ga regelmatig kijken bij belangrijke wedstrijden. Dus ik probeer er wel tussen te blijven. Want als je het natuurlijk eenmaal los gaat laten, dan kom je er ook niet meer tussen. Dus, en ik vind het gewoon leuk om te doen. Je zei net, er wordt anders getraind, er wordt anders gewerkt, alles is veranderd. Hoe kijk je daarnaar? Ja, die trainingen zie ik dus niet, want ik ben geen trainer meer. Ik zie zo Rimmer staan, Rimmer is nog trainer. En het is alleen maar goed, denk ik, van nieuw materiaal, nieuwe ontwikkelingen. Probeer je eigen te verbeteren. En dat moet je blijven doen om scherp te blijven. Kriebels door je lijf? Ik kan me nog herinneren hoe dat voelde dan inderdaad. En heb je dat springen, heb je er echt zin in. En eigenlijk wil je dan ook zo snel mogelijk springen. En dan was het wel eens van, ik moet een half uur wachten en hoe kom ik die tijd door? Dus ik kan me precies voorstellen wat die springers, wat er allemaal in die hoofden en die lijven omgaat. We hebben net al een beetje de favorieten doorgenomen met Hendrik Murk-Haarstra. Voor jou even één ding. Hoe ver gaat het vandaag? Heb je een idee? Nou, ik weet dat dit dus een hele goede accommodatie is. Ook wel de beste in Friesland, denk ik. En dat heb je ook gezien in de andere afstanden en ook in het verleden. Ja, als je inderdaad nu naar de weersomstandigheden kijkt, het is windstil, zonnetje erbij. Ik hoop een 22 meter, dat zou heel mooi zijn, toch? Aad, we hopen het met je. Hartstikke fijn dat je hier was. Dat je ons even te woord wilde staan. Geniet van de wedstrijd. Je hebt een beetje een warme plek, vind ik. Maar dat zal wel lukken, denk ik. In ieder geval, je kunt het heel erg goed zien. Bedankt. Oké, graag gedaan. Ja, Aad de Wit, toch, zoals ik al zei, de legende van de vierlepsport. Nou, wij joggen even naar het middenterrein. Het korps brekt hem op. De leppers beginnen stadig gewoon richting de skansen erin. Ja, toch nog even, wat is nou eigenlijk dat leppen? En wat is nou eigenlijk de ideale sprong? Gaan we toch nog een iets filmpje van maken. Ophouden, thuisbluwen, koelkasten hiepen, net meer om beginnen. Ja, goeie vraag. Nou, je zit lekker in de start. De oude zet goed, hè? Als je maar de insprong mooi hebt. Ja, dat je er lekker in zit, hè? Dat je hem lekker beet hebben. De stak stadig oergiet en dat is de insprong lekker rugt en goed troswijst en paakst. En als dan vlot omheen kerst de tros wel rucht is, dan loop je de stak stil en dan ga je naar de hoekkant terug. Je zit lekker in de stak, ook gewoon goed beet pakken en een bam, appakee erin. Dat is eigenlijk een kwaad omschreeuwing van lekker in de stak. Dat is er gewoon vet lekker in zit, inderdaad. De insprong goed, hè? Ja, nou die hier in Burgum eigenlijk een beetje. Ja, de perfecte sprong is wel als de helemaal bovenin komt, precies rechtdoor. Oeh, dat is toch, dan begin ik lekker achter op een skans in de stultje en dan zit ik even. En dan het publiek zo, sjuist. Zo wat tijd hè, om naar het tapje te klimmen.
En dan uiteindelijk dan draaf ik erheen en dan vleen ik naar de andere kant. Sjuist die bjemkes op achtergrond en dan gooi je de voet omhoog. En dan, ja, je kan hem uitklemmen en een gestrijkt uitsprong. Oer die bjemkes. Vek de trots van en als het helemaal stil stiest. En dat ik rug uitgaan en mooi uitspreken. Ja, vlucht zo en dan... Nou ja, dan ben ik al een hele einde boys, denk ik. Nou ja, het goed is, komt dan krijg ik iets aan. Dan is de droom gauw uit, maar dat is wel de droomsprong. Maar ja, die is heel zeldzaam. Ophouden, thuisbluwen, koelkast hiepen, net meer om beginnen. Nou ja, dat is dus toch wat we graag zien willen, Joert. Samen met het. We hebben alles meegenomen. We hadden favorieten bepraat. De arena rint hier lekker vol. Al jerk dat er nog een paar Hollanders bij de Jouwer verstenen. Dus die binnen hier nog net aanwezig. Daar ken ik nog wat mensen bij. Dus wat dat betreft is er nog plak. Maar je wil je QR-code bij je haar. Maar de wedstrijd stiert op het punt van begin. De eerste leppers binnen. Daar draai ik me toch nog even naar Hindenburg-Haanstra. Ik vreeg ik aan Aart de Wit hoe je kent het. Hij hoopt het door de 22 meter. Hoe zit het erin? Ik had nog nooit een 22 meter sprong live zien, dus dat is best wat oors. Ik zou het geweldig vinden. Maar ik denk, als er een dikke 21, richting 21 heel, dan best later spekkeper. Ja? Maar ik hoop het Aard dik en dikke league heeft en dan wordt het 22 meter in. Maar er ben net volle die dat kennen. Het is natuurlijk wel zo, het gaat Joert om de titel. Ja, het gaat net om de afstand, nee. Het gaat om de titel. 1 centimeter verder springen, Rie en Baas doen het vorig jaar. Dan de concurrentie en je bent kampioen. En dat is in alle categorieën zo. Ja. En als wij dan weer als Friesen aan de goede kant van de score zitten, vorig jaar werd het uiteindelijk 3-2 als je toen 5 titels hebt. Dat weer sinds 2013 dat wij weer eens aan de goede kant zitten. Nou, dat je het web had, dan is, zo ik het als Friese heel mooi vinden. Ja. Nou ja, we in ieder geval het scenario van dat alle Hollanders niet in de finale zitten en net de Friesen, dat hopen we dat net gebeurt. Eigenlijk zou het wel zijn al een paar keer. Het is een ideaal verhaal. De leppers binnen de kleer voor Dogie is naar de commentaarpositie te gerren met Freek Wijma. Jim zullen dan het commentaar jaan bij de wedstrijd. En ik jou je dadelijk oer naar die wedstrijd. En tegelijkertijd toch nog even Sjen de Hollanders in het meisje. Had je hem net verstaan kennen, toch van harte welkom. En ik hoop dat jullie toch met z'n allen gekluisterd zijn aan de buis. Ook al is in het Fries. Van harte welkom en kijk mee met de wedstrijd. Over naar Freek Wijma en naar Hindenburg-Haanstra. Ja, goedemiddag vanuit een strielend Burgum. Prachtige waarsomstandigheden werd de wedstrijd in die Iepenbrutsen is. We hebben bij de Famkes Lisse van der Knaap al in actie. Sjen kent je hem net. Tredje 60 is daar op dit stuit. De eerste afstand. Bij de jongens, daar is Michiel Sielstra als eerste van de Friesen in actie geweest. En die afstand die wordt 15-0 zoon. En op de middelste batten, daar kunnen we niet correct zien wat Jarno Hoekstra in gedachten hier. En die noteert de eerste centimeter al, centimeter 26. Dus we kunnen stellen dat de wedstrijd heel netjes iepenen is. Maar kreeze iepeningssprongen werd de leppers zelf ik mij verder kennen. Nou, hoe werkt het er nou, Joert? We gaan natuurlijk de 24 sterkste Friesen. Hier, die binnen uitselecteerd. Het zijn de 24 sterkste Hollanders. Het is heel tijd om en om leppen. Elke keer als er een Fries in actie geweest is, volgt het een Hollandse concurrent. En zo werken we dadelijk in eerste instantie de categorie Famkes aan. En de jongens en de tweede lichting van de senioren. En dat brengt dus bij de eerste Hollandse deelnemer, Monique van Vliet. En ook die komt droeg aan de andere kant. Alleen de afstand, die zal ze net zo tevreden nog over. Ze gang wat te vlug oer. Maar in elk geval is ook daar de wedstrijd iepenen. En dat brengt ons bij de tweede deelnemer bij de jongens, Jonathan Timmerarens. Ja, en dat is een jongeman die het op papier een heel eind komen kan. En die begint hier echt al heel aardig, hè? Zo'n. Want die Line, die leidt hij net voor niks. Dat is een indicatieline. Maar ik denk dat hij al richting centimeter gaat. Ja, dat denk ik, Frederik. Inderdaad. Heel mooi begin. Linsje leidt daar op 18 meter. Ik het goed, hè? 15 en 18, dacht ik. Dan is het een hele hege zandje. Ja, dan is het een hele hege zandje. En dan komt er voort in de buurt van zijn PR, want dat staat op zandje 72. Ja. Eerst zoeken wij naar Mike Baks namens Holland. Op het laatste moment ta hekken on de list.
Dat had alles ermee te krijgen dat Paul van Meijeren uit Zegveld het laatste moment afhekken is. Dus Mike Baks als eerste reserve. Mij nou als eerste Hollander in actie. En gang nog wat te rap naar de orenkant. We zijn heel benieuwd naar de afstand van Jonathan Timmerarens. Ja, dan leidt de Lindenting toch op zandje, want het is 16,87 meter. Ja. En die 18 meter linnen die leidt voor de seniorenbatten. Dan. Oké, ja. En dat betekent dat er nou dus 3 verse deelnemers klaarstien, 3 Friezen. Op de vierde batten bij de Famkes is dat Hilde van der Wij. Uit Sint-Anne. Ja, die eindigen dus in Friesland in de Famkes-categorie. Keurig op het derde plak in het eindklassement. En mij dus meidwaan onder Grutte NK. En die hier wordt een onregelmatige onren. En die laatste stap, die weigering hier ze net hamatten. Want ze helpt daar toch het derde punt net. En zij begint dus met de eerste weersprong van de midje. Hilde van der Wij had gelukkig nog 2 kansen te gaan. En daarin mij ze beziekje om haar toch in die top te leppen. Om zo dwaande naar die finale mee te kennen. Nou, en voor een kanjer uit Friesland. Want deze man Germ Terpstra. Dat is de kerstverse Frieske jongenskampioen. Dat die er met Sontje 69. Dat is ik voortzien eerste afstand. En hier mij hij beziekje om op het NK een medaille te veroveren. Talentvolle jongeman. Hij wie echt de winnaar van de NWM dit hier. Ja, nee, een klassement wie er dus maar treden. Maar Savolle zei het dus. Ja, nee, Germ die piekt op de goede momenten. Hè. Nou. Dit is een seizoen als Rio Trijken weer gaan. Waar ik echt net van hem hoop. En dan denk ik dat Germ nog zo. Dit weer een prachtig seizoen. Maar hij kan je het ik kampioen worden. Mooier worden, want met de zien hoe het begint. Hij begint heel aardig, hè. Hij gaat wel een stuk uit koers. Ja. Maar ik denk dat het een sprong is waar hij wel informatie uit heli kan. Hij weet nou ongeveer waar die stok staan kan. Hoe de insprong maakt. En dus denk ik dat we van Germ nog wel wat meer verwachten kunnen. Middelste batten. Daar zeggen we Bouke de Jong. Ja, die is als noemersaan eindigen in het Frieske klassement. Meijerden dus als tweede Fries in actie, maar hij keert nog wat te vlug naar de overkant. Draait wel een knap seizoen. Gaat zijn PR opkrikken naar een jongetje meter 70. Maar ja, eerlijk is eerlijk. Een jongetje 70, dat is in het grutte geweld bij de topklassers. Maar elke man met PR's van over de 21 meter. Dan zit je toch nog wel op een stukje afstand. Bij de meisjes zijn we niet vol. En dan op de rechtshand Er staan weer 3 stokken klaar. En dat brengt USB Lieke Stolwijk. De tweede deelnemster namens de Hollandse poolsakboen. Zij had een persoonlijk record van krijgt oer de 14 meter. En dit ziocht er net in Sarah uit, ja, maar het gaat nog wel wat te vlug. Dus ik, Lieke Stolwijk, begint voorzichtig. Had dus kans op die opbouw. En bewaart het beste voor haar tweede en derde sprong. Ik denk voor Erik de Famkes en de Vrouwen, dat bent toch de categorieën met wij eigenlijk op een ziekje met om kampioenen te leveren in het Friesland. En dat zou mooi wezen. Nou, op papier, als de puur zoals naar de afstand die de dit hier del zet binnen, ja, dan als ze toch al wat ze kennen. Precies, dan hebben we een goede kans. Dan zitten we daar aan de goede kant van de medaillekansen. Ja. In de proteoren-categorieën zullen het toch meer van de vorm van de dij afhangen. Maar ook daar is het absoluut net onmogelijk om toch medailles te pakken. Hè? Nee, zo is het. Maar ja, de kans bij lege handen is er echt. Want de concurrentie is zelden zo groot west als dit seizoen. Ja. Hier zullen we naar Daniel Kluistra. En die had al een driegende sprong. Maar had de stok krek te 4 in het water. Ja. Karsten Klarenbeek. Karsten Klarenbeek, hij gaat uit koers.
heel lijn uit de richting. Dat doen die jongens eigenlijk al een keer een beetje. Nota, ik weet net, werd dat... Nee, alleen een linkkick. Dat is inderdaad wel een beetje verrassend. Ja, en dan staat daar al klaar Inger Haastra, de dame die het 14 dagen alleen toch min of meer verrassend die Friese titel pakte. Want het had heel lang toen onwis was als zij überhaupt nog wel meespringen kon. Zij hier een ankelblessure. 2 dagen van tevoren intaped en wol toch nog maar even trainen in wezen. Op het laatste moment besletten van ja, wij toch maar mee onder het FK. En zij pakte heel verrassend haar eerste Friese titel, hè? Inger Haastra. En ook nou is zij toch een van de kandidaten hier in Burgum die het voor eremetaal gaat. Zij eindigt in het Friese klassement op het 2e plak achter de ongenaakbare Hanneke Westert. Die leepte een klassementsrecord, Nederlands record voor Famkes. Maar ja, die rekken op het FK zelfs net eens in de finale. Nee. Dus ja, daar trok Koen Inger heel netjes haar eerste Friese titel pakken. En laten we net vergeten, zij is regerend Nederlands kampioen. Hè? Ja, en dit zit er goed in. Maar zie hoe zij begint. Ja. Dit is een prima openingssprong van Inger Haastra. Goh. Ja, maar dan stond meteen weer een goal richting die top 3. Dat is in ieder geval die finale helft. Ja, dat is natuurlijk al heel mooi. Want dan moest je in de wedstrijd ik nog 2 sprongen. Ik vind haar zelfs nog een beetje... Nou, ik vind het leuk, maar zie je liet ze een slag rennen, hè? Je nou een slagbank in. Maar ze keert er jocht oer. Ja. Ze had controle over de stok. En dit is natuurlijk voor een eerste sprong een heerlijk begin. Klopt. Want de stok die kent denk ik 2 keer wel ongeveer op hetzelfde plakje. Ja, en als je dan wat stil klimst, dan is het een heel eind. Als je even gretiger de eerste klimhaal pakt, dan kan je hem stilhoeken. Ja, dit is een hele lekkere sprong om mooi te beginnen. Douwe Abma, die had zijn PR geleerd. En die heeft voor even zien dat geen tafel weer, want die gaat voorlopig oer dat balsje heen. Hè? Ja. En dat betekent dat hij verder is als die 1687 van Timmer Arends. Dus Douwe Abma neemt de leiding oer in de jongensgroep. Rutger Piersma. Ja, die kennen we nog van verleden jaar. Toen was hij zomaar uit het niks Fries kampioen. Zijn enige overwinning. Maar wat kan hij nou? Wat een rap naar de andere kant. Die stok met wat verder. Wel verder denk ik als het balsje. Dat balsje leidt ontnota op Santjen 26. Opname van Jarno Hoekstra. Dus voor Rutger Piersma is dit redelijk begin. Maar we weten dat hij nog een stuk verder kent. Ja, voor de hier... Douwe Abma zullen we eerst nog even meenemen. Oké. 16 meter 91. Daar komt er aan. En hij giert nog net helemaal perfect naar de andere kant. Hij had een heel eind stok oer. Maar toch stiert hij voorlopig onder de leiding in de jongensgroep. 16 91 is op dit stuit de klapje naast. Ja, dat is een kreeg afstand. Inger Haastra 14 meter 14. Dat is een mooie notering. Ja. En ik stond de Frederik bij de senioren vorig jaar als richtlijn voor de finale. Hier was 6 man hoe de 20 meter al in de wedstrijd. Dus ja. Zo, dan begint het op een NK. Dan begint het op een NK te liedje. Toen hier ik 6 man in de finale. Ik zie nou op het programma dat er 4 plakjes binnen. Ik meen op een NK dat er 6 in de finale zitten. Maar dat ga je nog even van u te horen. We zullen eerst even naar Talina van der Wind. En die gaat echt nog wat te vlug naar de andere kant. Ja, in dit geval is het natuurlijk een wedstrijd op Frieske Boeien. En de Hollandse leppers die leppen hier natuurlijk net zo vaak. En dan zie je toch dat ze vaak even wennen moeten om toch een iets wat oren accommodatie. Alles lijkt het wel op elkaar, maar alles is correct even oors. Dus dat gevoel, ja, daar gaan ze eigenlijk 1-2 sprongen voor. En dan moet ze direct al wezen, want oors dan mis je de finale. Ja, nee, je moet rap goed wezen. Rika Sant, ja, dat is ik zijn knaapje. Die er in het Hollandse kamp dit hier al fantastisch 4 sprongen heeft. Persoonlijk record van Santjen, 94, dat ben baarsprongen. Die gaat heel aardig, hè? Ja. Die gaat heel aardig en komt echt in de buurt van dat baltje. Ja, en heel makkelijk, hè? Je gaat eerst de rap oer nog. Dus
vond hem zelfs wat glied zien, maar zien vlotten bij de eerste klim halen of de tweede. Dat ik denk van nou, de grip is ik even wat fut. Dus nee, daar zit nog volle meer in. Lucas van Eyck, nou, denk om deze man. Deze man die had zuiver gekregen in de laatste wedstrijd. Zijn PR opkrikt naar 2096. Ja. En hij is dus hier niet helemaal de wedstrijd op een kop zetten. En ze zat Sjurres naar die vorm. Oh, ja. Het is dat er nog een beetje te richting is, maar wat zit die makkelijk bovenin? Hij gaat echt, Frederik, nog een behoorlijk aan naar links. Want als deze knaap rug gaat, ja, dan gaat het denk ik gewoon 21 meter. En als zo hard is het, dan hebben we als Friesen een probleem. Waar is die jongen nog? Hij probeert het nog te corrigeren. Om net nog meer naar links te gaan. Ja, bovenin. Hè. In het topje. Makkelijk, hè? Poeh. En dat is het kenmerk van een goede sprong. Het lijkt het zo makkelijk. Ja, een kind kan er was doen, maar doe het maar eens. Dus wat komt hier dadelijk op het scorebord van Lucas van Eyck? 20 meter 21. Zo. Ja, dat is lekker. Nou. Hanneke Westert, de Friese kopvrouw. Bij de Famkes dan. Ja. Nou, die zet je voet even een afstanddel waar iedereen even onwennen kan. Ja. Het gaat nog te rap. Maar zal het even zien dat ze van plan is net weer krijgen op het FK die finale te missen. Want ik denk dat met deze sprong die finale al haast in beeld is. Ja, dat denk ik, Frederik. En dat is wel heel lekker en heel belangrijk. Want zij heeft natuurlijk... Ja. Een heel stuk starkoer. Ja, dit weer even op safe. Dit is een opwarmerke. Ja, wat mij in Weesum gebeurd is, dat gaat me het net weer gebeuren. En dat is natuurlijk een dramaatje, de beste binnen, het hele hier. En dan mist je de finale. Dan gaat die hele titel nog je voorbij zonder dat je voor je gevoel een echte kans had. Die drie sprongen heel nog wel hand, maar je won natuurlijk... Nou, 1498 voor Hanneke Westert. Daarmee, nou, ik denk... Nee, dat is... Je mag echt kampioen worden, dat klinkt raar, maar het kan wel. Ja. Ik bedoel, vorig jaar... 15 meter te zien. Ja, dan is 1498. Dat komt meteen al in de buurt. En de Friese dames, zowel Inger Haastra als Hanneke Westert. Maar die mooie 14 meter notering en een heerlijk begin derde. Ja. Heren, uw knuffel. Ja. Knuffelbeer, mag ik het zo zeggen. Isbrand Kramer, maar Isbrand Galema natuurlijk. Ja. Hij is wat van plan, joh. Ja. Hij had me juist de taf vertrouwd. Dus eigenlijk wil ik het liefst. Wielst mijn collega's aanstaan nog dwaande binnen mij de warming-up, wil ik al voor het eerst die 21 meter erop rekken. Ja, en dan bedoelt de collega's die in de tweede groep springen. Juist. Ja. Hij won vliegen het klassement, maar nu wie hij dus maar vijfde. En dat betekent dat hij in deze eerste seniorengroep in actie had. Maar dat hoeft geen belemmering te wezen om gewoon mee te doen, Joortje. Nee, absoluut niet. Omstandigheden ben exact hetzelfde. Je moet alleen wat jeder in de wedstrijd los. Ik ben beter als Vliener, zei er. En dat wil er heel graag zitten. Nou, dat slag het nog net in deze sprong. Nee, de insprong, daar moet je haperen het in het oor. Hij begon als het ware Troddy Hermes. En hier hebben we ook een Arend Veenstra. Ja. We praten straks nog even met zijn trainer. Er staat een PR achter zijn naam. En dan is hij op training. Door de man heel meter gebied. Dat leert er hier op de training. Maar komt het er een keer uit in de wedstrijd? Ja, dat zou wel lekker wezen. Want als 60 veel is natuurlijk ik onder druk. Nee. Maar nee, de stok stiet er 4. Op de oren is te min. Hier van die twee. En dat brengt dus bij de Famkes al bij Susanne Mulder. En dat is de kopvrouw bij de Famkes. En die geeft oerdies. Balsje heen van Hanneke Westertje. Nou, we zijn er wel los. Susanne Mulder. Ja. De Hollandse kampioene. Die let je voet even zien waarom ze die titel had. Ja, want die denk ik dik. Ja, die gaat zeker dik op de 15 meter. Ja. En dan komt die 1569. Safir is lang net, maar die had wel een van Harrik. Ja, dat dit een hele goede prestatie is. Dat is haar persoonlijk record. Nou, we kennen Dirk aan de bak. Wat dat betreft zit de stemming er al betiet. Die zou ik maar zeggen. Er wordt meteen 4 sprongen. En dat willen we natuurlijk graag. Ja. En het is meteen dringen geblazen in de top. Zo simpel kan je het stellen. Ja, die 1498. Dat is de afstand van Hanneke Westert. En Susanne Mulder die zulde eerst door de 15 worden. Dan kunnen we nog melden dat Isbrand Galema voor de statistieken Santjen meter 10 noteerde. Daarmee voorlopig vierde is in die seniorengroep. Ja, 1540. Keurig begin van Susanne Mulder daar. Ja. En zij neemt de leiding oor in de Famkesgroep van Hanneke Westert voorlopig.
Heeg niveau voor vandaag, de eerste ronde al. Zeker weten, Frederik, want alleen Ganneke West het bijvoorbeeld de PR wat heger luidt dan die 15,40 meter. Dus dat zei al wat. Dat zei al een hele protte. En let dadelijk eens speciaal op deze jongeman. Want dit is Roy Velers. Hij had een PR achter zijn naam staan van 19,76 meter. Ja, dat is een absurd eind in de jongensgroep. Ja, wij hier in het verleden en Fries die nog wat verder gaan. Wisse Broekstra 20,22, maar dat is ik mij afstand het Nederlandse koor. Precies. Maar ja, Wisse is junior. Ja. En dus... Hier hebben we Wouter van Midden, die pakken we even, want die heeft ik een PR van 21,38. En het gaat nooit makkelijk, hè. Hij gaat ik wat naar links, ze gaan alle wat naar links. Ja, ben je het voorzichtig. Maar ik een man die het heeg in het klassement stiet. Sowieso een klassement het beter dan alle Friesen, dus dat jouwt wel wat om. Absoluut. En hier hebben we inderdaad, Frederik, Roy Velers. Ja, Sjoerd St. Pierre, hè? Ja. Van jongens, we hier krijgt door Aard de Wit. 42. Ja, maar aluminium. Aluminium record, die had al meer dan 20 jaar, maar hij springt dus als jonkje al verder met carbon. Ja. En dan mag je wel wat meer kennen als gemiddeld. Ja. Maar komt het eruit? NWM wist er net te winnen. Nee. Als topfavoriet. En Joert, je moet het dan toch maar weer even snel zetten. Ja, dan is een eerste sprong wel belangrijk. Je kost meteen in het ritme. En ja, dat komt er. En dat komt er, ja. Oh. En hij zet hier direct de maandel. Uitstekend begin van Roy Velers. Ja. Petje jou. Dit keer denk ik al richting de 18 meter. Ja, dit is een monsterachtig vierde sprong. Baltje luidt op 16,90. Ja, ik denk krijg geen 18, maar een hele hege zandje. En dit gaat makkelijk. En dan een heel stuk stok hoor. Ja. Dus, van een eerste sprong, crescendo. Ja. Want behalve de NWM miste Roy Velers ik de Hollandse titel. Hè? Ja. Die kon ik ons je neus voorbij. Heel verrassend, ja. Dus dat zei iets over het talent wat ik in Holland omrent op dit stuit. Ja, want Joost van Wilden, die de kampioen wordt bij de jonkjes, die doet je het net niet eens mooi, want die ben net bij de beste vrouwen in het klassement. Maar met de wel kampioen. Sure. Dus ja. Sakrom kent wijze soms. Ja. Drie Friese deelnemers zullen we weer op de batten staan. Want we beginnen met de tweede ronde van Elsenien, de tweede sprong. Ja, zat je weten, in de voorronde had elke deelnemer 3 kansen, 3 sprongen. De beste daarvan, die telt voor de mogelijke finale kandidaten. Want de top 3 zal straks richting finale gaan. Dat wel een mooie afstand. Wouter van Midden, jochentje 11 en Roy Velers inderdaad, zandje 83, Frederik. Lisse van der Knaap. Ja. Die gaat nog een beetje te rap. Ja. Stiert voorlopig nog op het vierde plakje. Ja. En dat zal net verbeteren worden, vrees ik, voor haar. Had dus nog 1 sprong te worden. Nou, Jarno Hoekstra stiert voorlopig ook vierde in het klassement. Wilt ze nog even melden kennen dat Wouter van Midden toch al oer een jongetje meterwapper is, hè? Ja, een jongetje 11. Ja. Ja, goh. Nee, en dat met 12 vingers in de neus en een beetje briek. Dus, Maar nou dus Jarno Hoekstra. Tje. En dit zult er een stuk beter uit, hè, van Jarno Hoekstra. En nou moet hij die meters pakken. Nou, hij verbetert hem half, denk ik. Hij hier strakjes zandje 26. Ja, het is voor het nog geen jongetje mee. Nee, het ziet er technisch alweer prima uit. Maar ik denk dat er de stok toch net 4 genoeg heeft om die ultieme topsprong te maken. Die is wel nodig heeft op een NK. Ja. Hoewel hij natuurlijk dan heel soort stok had. Als het gewoon kasteelstiest en kist hem uitklimmen. Dan zit er een dikke jongetje meter notering voor Jarno in. Michiel Zijlstra. Michiel Zijlstra die gaat nou redelijk recht. Ja. Kwam in zijn eerste sprong tot 15.000. Dat is voorlopig het 6e plakje. Daar komt wat bij. Ja, Roy Velers in die groep. Ja. Zandje meter 83. Dan zit wel in de buurt hè, van die 18 meter. Ja, die zet meteen de toon. Absoluut. En wat kunnen we noteren van Michiel Zijlstra? Want ja, die had gewoon een persoonlijk record staan van 16,24. En daar... Ja, 16 meter 40. Die springt gewoon een persoonlijk record op een NK. En dan
doe je het hoe dan ook goed. Zeker weten. Dikke 20 centimeter bis PR. Dus die zit sowieso lekker in de wedstrijd. Ja. Ja, een persoonlijk succes en dat is natuurlijk altijd mooi. Daar begint het dan mee. Ja. En dat betekent dat we nu weer 3 Hollandse deelnemers op de bad na. Monique van Vliet. Bij de Famkes. Die bloed wel mooi stilstaan, maar dan wordt er wel sneller klommen. En ze gaat uit koers. Nee, dan valt het toch een beetje in. Nee, Monique liek het mij een Famke van de takkomst om samen te zeggen. Ik heb de indruk dat ze nog net heel oud is. Ik heb de geboortetegel net jongen, maar ik denk even in de takkomst ongetwijfeld een soort van beleven. Een soort willen van beleven. Want dit stuit denk ik dat ze het correct wat letterlijk en figuurlijk te licht is. Maar goed, ze moet wat mij betreft het tegendeel bewijzen. Dit moet aan Mike Baks wezen. Klopt. Dit ik werd een, ja, er stiet gewoon een PR van 2028. En daar ben je toch een beetje, ik zit huis duizelig van. Hoe ja, makkelijk... Jarno Hoekstra toch keurig naar 1832 gang is. Dus wel degelijk nou voorlopig getreden stiert. Zullen we nou naar Mike Baks, de man die dat laatste moment dus invallen is. Ja. En nou heger in de stok zit, maar wel een heel eind koers. Mike Baks, de vervanger van Paul van Meijeren. Dus die krijgt nog onhekken is voor dit NK. Maar nog net hem echt on het front melden kan. Jonathan Timmer-Arends. Ik die zal graag nog wat onzien persoonlijk record. Dat heb je willen. Ja, en mocht hij dat doen, dan zit hij echt voor in de top 3. Ja, dan komt hij zeker in de buurt van die Santje 83. Mooi PR van Santje 72. Prima oor in. Maar met wat een volle werk in de stok. En dus zit die topsprong er dan net in. Ik denk minder dan zijn eerste afstand van 680. Dat weet ik wel zeker. Ja. Dus daar bloedt hij opstaan als beste prestatie. Dus Mike Baks toch centimeter 66 noteerde hemzelf dus wel wat verbeterd. Komen wij bij Hilde van der Wij. Die erbene dit NK met een wiertsprong. Maar had een persoonlijk record dus van 1461. En ja, als dat Joor Lepst, nou, dan was hij toch kandidaat voor een mogelijke finale, hè? Ja. Doekt in de stok. Ja, neemt risico. Dit zit er heel dicht in het ideale punt van de pols. Maar het is het correct net. Nee. En dus had Hilde van der Wij nog 1 kans op finale. Maar ik denk wel dat ze dan weer naar de stok steken. Absoluut, want inderdaad, als Sastok ook derde punt giet, ja, dan gebeuren er hele mooie dingen. Alleen als dat gebeurt is correct net en dan is bij Vierlep een kop onder. En hij is 0 meter op, op het scorebord. Maar goed. Bouke de Jong. Ja, hij weer die tijden heel verrassend gewoon finalist op Frieske kampioenschap. Ja. Ja, hij is nu op een NK en dan moet je vaak toch nog wel een stukje verder om bij de beste te komen. Hij zal ook in de buurt van zijn persoonlijke record komen, maar dat denk ik. Dat staat op nieuwtjes. Ja, dat moet zeker, dat moet zeker. En dit ziet er net verkeerd uit. Nee, dit ziet er mooi uit zelfs. Hij gaat naar Wolfskeef. Ja. Maar hij pakt aardig meer meters. Ja, zit er niks in om. Ja. Zegt ik al de reactie van Bouke in het zandbed van even dat knikje van oei oei oei. Ja. En markeert net vol hoor. Volgende keer jocht. En dan kan het samenwijzen dat die 9 meter toch valt. Ja. De hars wordt nog even ondrukt op de fietsbaan. Van Gerrit Terpstra denk ik. Ja. Dat had vanzelfs alles te krijgen met extra grip in de pols. Want Gerrit Terpstra, ja, voorlopig had hij 15 yen genoteerd. En dat is ja, in de tussenstand een 6e plakje. Ja, dat jouwt het niveau aan. Hij weet het er een bak in. Ja. En wij weten dat hij het kent. Alleen nog komt het er even uit. Nee, derde positie op dit stuit, zegt je 87. Jonathan Timmer-Arends. Ja, dat ken je natuurlijk prima. Een dikke centimeter sprongen. Ja, heel mooi PR van Santje 69. Maar met even slag in mijn Germ. Tweede NK-sprong van Germ Terpstra. En nou maakt er te bot. Jongleren, hij scoorde toch al. Nee, lid maar rennen. Die lid het erop opkomen. Want die had nog 1 kans hoor. Ja.
Nee, we moeten beginnen met de oude actie. Hier hebben we Monique van Vliet. Monique van Vliet en die gaat nou verder. Ja. Die gaat mooi kalm naar de kant. Ja. En die komt... Ik hier steeds maar Lieke Stolwijk. Oké. Ja, Lieke Stolwijk klopt. Nou, die kon wel eens aardig in de buurt komen van HPR. We zat even een oude actie, maar... Ja, dat zit op 14-12. 14-12, ik denk dat dat... Misschien krijg ik net, maar het komt aardig in de buurt. Bij de senioren staat klaar Daniel Kluistra. Wil ze nog melden kennen dat Bouke de Jong 18-23 noteerde. Hem dus wel aardig verbeteren, maar voorlopig nog vierde staat in de tussenstand. Daniel Kluistra. Die krijgt een weersprong. Mei dreiging. Had een protte snelheid. Kinder dat brengen naar boven toe. Nou, dit lijkt het er aardig beter. Maar hij gaat nou naar Jos. En dat kost ik meters. Ja. Dus het is nog net de wedstrijd van Daniel Kluistra voorlopig. Maar ook hij had nog een sprong te goede. Heel september en het field als zitten we midden in de bouwvak. Nee, qua temperaturen en waar. We hebben van Zimmer gewoon eens minder hand. Ik ben wedstrijden. Dit is een cadeautje. En daar ben we hartstikke blij mee. Karsten Klarenbeek. Nou, springt het wel makkelijk, maar... Het is een wat inhoudend sprongje. Ja. Het heel beheerst, maar je maakt er soms juist even wat feller wijzen. Ja, je misschien net terug in de gaten dat het een NK is. Want dan moet je wat gretiger wijzen als het ware. En dan komen ze staren gewoon bij de toppers. Bij de Famkes. Inger Haanstra, 14 in haar eerste sprong. Dat is goed voor een derde plak in de tussenstand. Dat kan vrij makkelijk. Het zou samen kennen dat er nou wel wat dik is. Ja. Het ligt erop dat haar ankel het knap houdt. Ja, ik ga jet dat helemaal oer is als het ware. Dat ze pinevrij springen kan vermeten, dus dat is heel fijn. Hij is natuurlijk nog een beetje impact. Maar goed. Het is solide, dit is echt goed. Ja, ze krijgt de 10 en ze klimt goed. En ja, die gaat nog wel wat uit koers, helaas. Maar het is weer een aardige sprong. Ja, ze verbetert haar in ieder geval gigantisch. En dan hebben we de Famkes op treien. Famkes die het heel dicht in de buurt van de 15 meter komen. Die van Inger die meet er even op, maar we hebben 14-98 Hanneke Westert. 15-40 Susanne Mulder. Ja. En Inger heel 14-14 steen. Ik denk dat ze gaat toch wat brieker op het achter misschien naar de rugs. Maar goed. Nou, 14-49 zou steen. Ja, dat is toch een mooie verbetering. En dan moet bloedse treden steen, maar stiet ze wel stevig treden. En de beste Famkes dus in die finale. Dat hield ik met de treien beste jongens. Rutger Piersma. Kan hij nog wat meest boeken? Dit ziet er net verkeerd uit. Maar kan er hem niet horen. Net helemaal. En dan gaat het nog wat te hastig. Ja, Rutger die maakt echt een uitzitter hebben. Wil hij erbij komen. Want ja, hij zit net van niks in deze groep te hebben. Dat betekent dat je in het eindklassement... Nou, derde wie er zesde, denk ik. In Friesland. Ja. En deze man, die had goede herinneringen aan Burgum. Precies. Want op een zwoele zaterdag in Burgum leefde hij 1863. En dat is in Friesland het eerste PR. Bij de huidige jongens. Ja, zit er prima uit. Jij hebt het nou op, maar. Ah, mooi. Op het balsje. Haha, prachtig douwen. En dat balsje leidt op Santje 83 van Roy Velers. Dus hij gaat rond over de Santje een hele meter. Ja. Nee, en belangrijker, hij doet mooi. En zeker een goed uitje, hè. Ja, beheerst. Hij viel nou dat er hem had. En ook in het tempo omheen. Want de stok gaat heel gauw over het derde punt. Precies. Ja, dat balsje dat is in de krater verdwenen. Ja, mooi. Hele mooie sprong. Maar nou op, maar die doet mij. Talina van der Wind. Die gaat wel naar de andere kant, maar zal daar geen potten brekken. Dus zal geen ongeval doen op die top draaien.
centimeter 74 verdouwen af. Maar ja, dat doet er prima. Ja. Dan maar zit er tweede. Nog krijgt nog een centimeter achter Roy Velers. Maar goed, je moet eerst maar naar de finale. Ja. Maar de drompel is lijn in de jongensgroep. Zeker weten. En ze kennen alle keer door de bak. Want een Germ Terpstra en een Arend Veenstra die zitten er nog net bij. Nee. En ik had ik net. Van het Hollandse kant. Die komt straks in actie. Eerst hebben we naar Lucas van Eyck. Die krijgt al een hele mooie sprong hier van 20 meter 21. En ja, dan... Deze jongen die is van mij eerst, die is senior, die is in de vorm van zijn leven. Hij piekt op het goede moment en ja, hij liet zien hoe makkelijk het eegje kent. Klopt. Verzee hem net, zo makkelijk had het liggend is het absoluut net, maar hij had het te pakken op het moment. En nou had er de stok krek te 4. Maar goed. Hij zal ik weten van, als ik mij wil in dat geweld, dan mat er ik nog wat bij. Die 20-20. Waarschijnlijk. Nee, bereid. Kassant. Ja, die zal hem toch zeker echt in eerste instantie op die 80 op de tweede positie. Nee hè. Maar hij... uit koers. Hij gaat heel veel uit koers. Viert de druk echt op van hemzelf. Ja. Dan kunnen we daarna wel eens een hele spannende treder onder verwachten. Ja, ik heb hem verkeerd op binnen, maar dat gaat gebeuren. Ai. En dan maar hoop je dat Arend Veenstra van zijn goede kant is Shell. Maar goed. Wat is het antwoord van Hanneke Westert? Want die had vanzelf jongen dat Susanne Mulder, die 1540 gewoon die lerende afstand pakt had. En dat is een afstand die Hanneke Westert dit seizoen echt al een paar keer Shell had. Ja. Ik denk zelfs dat zij die 16 meter wel een tikje kan staren hoor. Qua kracht, qua... Ja, zeker. Maar komt het eruit? 1581 hier in Burgum sprong met Koningsleppen. Ja, dit ziet er goed uit. Maar ze nog meters meidje, maar ze gaat uit koers. Ja. De 3 is er. Ze had het gevoelige punt wel ongeveer, maar de richting maak ik mij. Zij is het. Maar ze zit wel goed in het Eppersvel en dat is belangrijk van deze missie. Want ik ging ervan uit dat ze de finale wil hellen. Dan heeft ze nog 3 pogingen. En dan hoeft Rick Marien echt alles mooi te zitten. Want die polstok die stiet op zich wel op het goede plakje. Hè? Alleen een Hanneke shutje Rick in een rugs en dan best hij wat te bop met waanden. Maar de 1498, haast 15 meter, die bloedt natuurlijk keurig steen. En Susanne Mulder die het jongen dat zij maar 45 onder leiding bloedt. Nou, wat kan Isbrand Galema? Ja. De man van het vorige seizoen die dit hier nog net één wedstrijd op zijn namenskreun had. Doet hij een Rutger Piersmaatje. 1 keer winnen, maar dan voor een grote titel. Dat zou heel mooi wezen. Dit ziet er beter uit. Alleen het nou zit de stok de 4. Ja. Dus Isbrand liet het aankomen op de derde voorrondersprong. Ja, ik voel de oor in. Ik miste een stukje power. Ja. Nou, ik weet net wat Bart even vindt, maar die kennen misschien wat gouden tips. Ja, want die had ik wel eens voor dit soort interviewen stien. Hoppel Bart het nou natuurlijk. Ja, Bart die staat nou te zien bij zijn orenpupil Arend Veenstra. Ja. Allereerst, die leert bij Boeten Post, maar die komt zo nou en dan voor wat bijles in Burgum. Ja, en Arend Veenstra, die weer de man van het voorseizoen. Die won de eerste 6 wedstrijden op Riegen. Met dat PR van 1826 als eindresultaat als beste. En is daarna toch wat aan het Hannesje gang met de insprong, met de onren. Het ron net meer lekker. Nee. Nog had ze van een week getraind. Had ze even wat gas waarom hellen. En toen zei Bart van, als er die insprong bij zou krijgen als toen op die training, dan zou ik het wel zetten nieuw. Maar komt dat er nou uit? Nee. Ben het. En nou is het zijn tweede weersprong. Ja. En dan wordt dat een bizarre tredder vrees ik. Ja, dat wordt toch een beetje een latterij dan. Jongen. Ja, eerst door de insprong. Ja, die gaat dus volledig gaat die mis. Nou ja, Arend. Dan die tweede sprong maar. Susanne Mulder. Ja, 50-40. En kan zij dat nog uitbouwen, dan doet ze hele goede zaken. Kan lekker springen, hè? Ze staat al bovenop. Ja. En komt Bernay, hè? Hop. Het is in de buurt van dat balsje en die liet dus zien dat zij in topvorm is op dit NK voorlopig. Ja. Het gaat makkelijk. Het gaat heel makkelijk. En de stok gaat nog relatief vlug hoor.
Ja, je maakt niks aan. En ja, met een hele dikke 15 meter notering. Dus knap. Heel knap wat ze shell heeft. En ze veroordeelt er eigenlijk niks in die top 3. Die bloed Inger Haastra op 3. Hanneke Westert op 2. En Susanne Mulder op 1. Ja, opmerkelijk. Hanneke Wester springt 14:49. Exact like 4 als Inger Haastra. Ja. Alleen Hanneke Westert hier al 14:98. Dus bloed daar 2 mei. Ja, mocht het een ex-equal worden, dan wordt 2e afstand actueel. Ja, dus dat kan belangrijk wezen. Zo kennen. En Susanne Mulder, ja, ze krijgt 50-40, nu 50-34. Daar is toch ik niks mis mee. Keurig. En hier hebben we die Wouter van Midden. Ja. Die dit hier ook al zo griezelijke 4 sprongen heeft. Ja, wedstrijd won hè. De grote Jacco de Groot verslijn. Dat kent hij dus op een goede dag. Zit nou gewoon in de B-groep. Ja, Mr. Sher, nou komt er een hele goede sprong. Nou kan hij ook. Ja. En dit keer, nee, dikke 21. Want het balsje leidt op 20-21. Ja, dit is Piekenvelje, hè? Allemachtig, want dit is 4. Wouter van Midden. Dit haast richting PR-succes. Dit is dik over de een meter, nou al. Mr. Shen. En hier heen hier denkt er, ja, en drukken. En dan die gewoon nog net eerst op het top. Maar wel 4 eruit, hè. En heel rucht, hè. En mooi rucht. Haast geen verlies om centimeters. Nou. Jongen, dit is een afstand daarheen je vleet hier. Ja. 21-42, Jerk het goed. Oké, dat zou een PR wezen. Hij staat hier nog net op het scorebord. 21 meter 42. Zo. Dan in de vliegen hier Nederlands kampioen West. Dat bedoelen we, Frederik. En we hadden maar over de B-groep. Ja. Zo aard de wit dan toch een krijgen. Een dik persoonlijk record. Of dik 4 centimeter verder dan er ooit weer. Ja. Roy Velers bij de jongens. Oh jongens. Roy Velers bij de jongens. Kijk eens die hinnen. Dit keer denk ik heel leuk. Oeh, de wedstrijd is in ieder los. Hij is helemaal los. En daar komt dit op uit. Ja. We gaan natuurlijk vliegen hier 20-22 jongen van Westerbrookstra. Ja, maar dit is ik heel vier, hè. Maar dit is een ei, hè. Baltje op zandje 83. Ja, dan gaan we net naar de 20 meter. Maar een hele dikke achtje. Misschien een liedje jochentje. Nou. Jongen. Ja, dit is wel een dreun voor de rest van de jongens. En we zitten maar in de 2e ronde. Ja. Ja, die springt de wedstrijd misschien wel een beetje kapot. Maar dat zal hem net heel volle schelen kennen. Wat een prachtige 19 meter 33. Zo won jochentje meter. Dat is voorlopig te klappen afstand bij de jongens. Ja. En dat betekent voor alle Friese deelnemers een onwaarschijnlijk dik persoonlijke record voor ze daar winnen. Nou, dat is juist onwaarschijnlijk. Ja, het is wel een beetje zo. No. Wat een sprong voor een jonkje. Nou, Lise van de Knaap, nou moet het gebeuren, Famke. Laatste kans. 14:49. Dat moet er laatste kans voor Lise van de Knaap. En het eindigt spietig af vanavond. Ik denk dat ze nog wel even dat kent hier mijn los lid. Want ze stier stil nevens mij. Meestal alleen de coach. En dat is toch echt net de minste inderdaad. Maar die houdt allemaal van los. Maar misschien heeft Lise zelf toch. Ik verneem dat ik iets wrong in. Ik denk dat ze schrok. Maar ze hier nog wel even wacht, ze kent op mij. Ja. Jonge Wouter van Midden, 21-42. Dat stiet er toch gewoon, hè? Inderdaad een top size hebben, Frederik. Dat is verder als welke Fries dan ik dit hele seizoen best is. Ja. Nou al. Ja, zoals is het net best, maar het is wat het is. Nee, Jarno Hoekstra, die had hier zijn laatste sprong op dit NK. Hij bleef staan op 18-32. Ja, dan wil ik wel eens voorlopig het 4e plakje, maar ja, de 8 sterkste leppers van Nederland, die moeten dadelijk nog komen. Dus die kunnen vanuit gaan dat hij dadelijk lekker iets centje in het publiek plaknemen kan. Ja, een heerlijke wedstrijd in alle categorieën. Wordt meteen al heel veel sprongen. En dat verwacht je ook op een NK. En dat gebeurt dus ik. En ja, die 21-42 is toch wel de absolute verrassing. Roy Velers, 19-33 voor Douwe Abma, Santje 24. Ja, dan is dat in een... Ja. Goed. Dat brengt dus bij Miguel Zielstra. Van zijn persoonlijk record. Nou, hij gaat nou uit koers. Bloed dus steen op Santje 47. Prachtig PR. Maar dat brengt hem net verder als hij uit het 5e plak. Ja, persoonlijk succesje. En dat is ik mooi.
Maar het geweld om het kampioenschap, dat kende nog net niet mooi. Misschien Takamir. Monique van Vliet zit klaar bij de Famkes. Voor hardreddensprong. Ze zit voorlopig zonde in het klassement. Tussenklassement met Tolwe zonen 30. Ja, had ik een PR van Tretje zonen 80. Nou, dat is in dit geval net genoeg voor een finale plak. Het is een redelijke sprong die het wel mooi rustig naar de andere kant. Maar zij is clear hier in Burgum. Monique van Vliet kan heel goed zonder worden. Mike Baks. Niels Michiel Zielstra krijgt bij de jongens toch nog voor de 15 meter kwam, 50-24. Hij bloedt aan mij vijfde. Ja, mij dat PR zelfs. Zullen we inderdaad Mike Baks. Ja, dan wil je op het laatste moment nog even tahekken onder de list. Omdat er een deelnemer voortvalt. En dan kom je dus als reserve in de grote wedstrijd. Ja, wat ga je dan te verliezen? Niks, ja, hè? Helemaal niks. En mooi PR van 2028. Kerst. Ik nog wel eens gekke dingen van, maar dat doet Mike het net. Nee, hij wuift al even naar het publiek. Ja. Mooi dat ik even mij maar mocht, maar het zit er voor mij op, zullen we denken. Ja, die kan genieten van het mooie waar. Jonathan Timmer-Arends. Die stiet er nog heel kreeg bij, hè? Wij zien 60 meter 80. Ja, luidt hij gewoon te redden. Nog steeds. En zo hij dus gewoon de jongensfinale heli. Dat is de drompel. Maar ja, er komen dan heel snel kanon achter hem aan. Ja. Met de hoop je dat een Germ Terpstra en Arend Veenstra en dat die het douw af. Maar stiet er al bij mijn zandje voor jou de zondag. Maar goed, deze Jonathan Timmer-Arends zelf ik. Beziek je om nog eens verder te springen natuurlijk. Dan die keurige 80. Nou, dat zit er net in deze sprong. Nee. En dus zit Jonathan Timmer-Arends in de wachtkamer. Voorlopig treden met 16,87. En dat is echt direct de te klappen afstand. Ja. Hilde van der Wij. Ja. In elk geval Novel droeg naar de andere kant. Maar zij helpt net het niveau wat ze dit seizoen toch wel een aantal keren shellitten had. Want ja, daar is de drompel om 14,49. Ja, daar komt ze net om daar. Dat is echt stevig, hè? Heel dat PR van 14,69. Ken het dus wel, maar ja, toch een famke, hè? Die dit hier voor het eerst van mij in eerste klas wedstrijd actief is. Waarvan ik denk, nou, er zit een soort potentie in. Dus laten we hopen dat ze het hem leuk vinden, bloed. En dan Takamir of die erop. Dan geven we er dan protte mooie dingen voor Sjen. Deze Hilde van der Wij. Ja, ik dat ken. Dan heb je geen corona-check nodig, hè? Hier de tribune, hè? Ja. De Erelands bovenop de dik. Hier bij de Bregen over het PM-kanaal. Prachtig uitzicht op de Batten. De Jint hier in Burgum. Ja, je maakt al een verrekijker in mij, denk ik. Ja. Maar we komen natuurlijk nou wel in de fase dat de eerste beslissingen vallen. Want Bouke de Jong weet dat hij nou toch wel een eindje omheen maakt. In de tussenstand wil hij überhaupt kansmeidje. Ja. Ja, hij staat natuurlijk op een voorlopig vierde plakje. Maar hoe ligt het nou met Bouke? Nee. Nee, die tweede sprong. Hè. Dan keerde heel weinig hoorn te gaan naar links. En dan nog 18,23. Giet dat terug. Maar ja, als dat telt net. Dan zit er heel wat in zitten. En dan bereikt voor Germ Terpstra bij de jongens het uur on. Hij noteerde nota 15,91. Stiert hij gewoon zonder mij. Ja. Maar Ken, met zijn laatste voorrondersprong, alles op een kop zetten. Ja. Al eerst in elk geval het tweede en derde plak binnen in beeld. Want die nootje 33. Nee, daar moeten we eerst nog maar even net naar Sjen. Dat moet in de finale dan maar. En deze Lieke Stalwijk, jij hem zegt het PR 14,12. Minimaal 14,49 nodig voor de finale. Dus dat was voor Lieke een hele lijn. Maar ja, ze is nooit. En ze sprong correct van, volgens mijn gegevens al tretje niet in 70. Dus
Klopt. Het zou samen kennen. Ja, ze staan beide klaar. Ik ben benieuwd waar het als eerste gaat. Ja, is Frieske kampioen en NFM-winnaar Germ Terpstra zoeken we er toch graag bij hebben al in die finale, maar ja. Lieke gaat als eerste. Lieke Stolwijk. Mooi kalm oor, maar nee, trek je niet in de zand. Daar bloedt het goed bij. Nou, dan ben we krek op tijd voor Germ. Want die komt nou in actie. Germ Terpstra. En het is alles of niks voor Germ Terpstra. En het maakt alles worden, want je mat wat bij en hij doet er wat bij. Hij doet in elk geval alles erom om die top 3 binnen te dringen. En ik denk dat het er correct is. Ja, dat zou heel mooi wezen. Zegt je zo aan de 80. De meters kennen het werk. Het is nog een beetje hastig. Precies. Dat is zo jammer. Nou stond die polstak eigenlijk justisch te dichtbij. Maar dat komt niks. In eerste was sprongen. Miste ik bij hem een stukje power in de oren in. En nou hier dat wel. Zo van ja, nou moet het dan maar. Ja, maar goed, misschien... Dat moet je leren, hè? Om te presteren altijd echt maat onder druk. Daniel Kluistra namens de PB Holland. Die gaat te wetter. En dan ben wij heel benieuwd wat Germ Terpstra op het scorebord zetten zal. Santje 0-1 en dat is voorlopig genoeg, Frederik. Santje 0-1. Centimeter en 1 centimeter. Ja, dan ben je voorlopig te redden. Ja. Dat weet dus ik een Arend Veenstra, dat weet ik een Rick Sant en een Karsten Klarenbeek. Want dat ben de man die hem nog uit de finale weer bekennen. Dus hij kent mijn kloppend hart in de wachtkamer. Want ja, Santje 0-1 is een mooie afstand. Maar is ik te dwar voor die oorman? Spannend. Nou al voor Germ Terpstra. Want ja, de volgende 5 sprongen. Nee, er zit al 2 boven hem. Ja, dus die traaien kennen we nog goed wippen. Traaien sprongen die hem uit de finale houden kennen. Simmerse loften. Simmerse taferelen. Ja, je zit daar in t-shirtje. In bloeske. Korte broekjes. Kwarte rokjes. Het is Simmer in Friesland. En voorlopig worden we toch redelijk bedoeld met mooie topsport. Met creëze sprongen nou al. U ziet er in de eerste ronde. Zeker. En dat schept toch een bepaald verwachtingspatroon. Nee, die kan niet aansnalling en dan komen wat. Zeker bij de senioren. Die kennen aan de bak. Die kennen aan de bak, want die Jurik hier in 2042. Inge is toch Haanstra even geschrokken geweest. Stiert tredde. Is dus redelijk wis van de finale. Maar kan deze sprong dus natuurlijk echt benutten om nog wat centimetertjes te sprakkelen. Eerst... Oeh jongens, wat gebeurt hier? Karsten Klarenbeek. Karsten Klarenbeek. Ja, die doet het. Ai. En die wint dus Germ Terpstra voor weer uit die finale. Ja, en een prachtige sprong. Inger Haanstra, wat kan Inger Haanstra? Nee, die verbetert haar net. Nee, die gaat ik naar de wachtkamer en ik hoop voor haar dat het beter houdt dan Germ Terpstra, want die maakt eruit. En ik denk zelfs dat die Karsten Klarenbeek een dik PR springt. Dit is verder dan Santje 39, dan moet ik me heel raar vergissen, maar dit weer een prachtige sprong. Goh. Je ziet gewoon de Hollanders die gaan even die 2 sprong nedig om even te fine-tunen. En dan in één is het boom. Ja. Jongen. Ik hier al iets, ik zie nog niks. Maar... Dat is zwaar. Wat jammer. En dat is schande. Ja, 18 meter. 38. Jongens, wat een PR. Haast een meter erbij op. Het weer Santje 39. Nou, 38. Ja, dat binnensprongen. Zo was het hem uitzien op een NK. En daarmee rukt erop naar de 2e positie. En dus dit nou douwe Abma met Santje 74. Een baasafstand op de wip. Jongen. De jongensgroep die is volledig los. Ja, fantastische sprongen. En daar kan de Vries naar de bak. Dit ik hem mooi ligt, Mansi. Ja. Ja, de sprong van zijn leven, voorlopig. Ja. Ja, sneu voor Germ, maar goed. Het zei iets over het niveau in de breedte. Had je net goed genoeg? Ja, je wordt net goed genoeg binnen, want Germ is natuurlijk een absolute topper. Maar het winnen van de NWM, het winnen van de Friese titel. Zo in de eerste tijd, dan kon het wel dat hij per ongeluk een hele goede dag hier en dan kon hij zijn titel pakken. Ja, nee dat... En dat kan het meer. Nee. Het is net maar een heel trainingsschemaatje en tussendurch een checkje. Nee, die tijd is voorbij. Je moet het top wezen. En dat is maar mooi,
En zij jij dat ook op een NK, want dit is natuurlijk het hoogste niveau wat er is. Ja. Ja, Talina van der Wind, dat is toch een heel spannend moment voor Inger Haastra. Dat is nog altijd regeert Nederlands kampioen. Want die kennen haar natuurlijk nog uit die finale wippen. Als enige, ja. En dat ken ze ik, want dat PR is... Maar Douwe Abma gaat eerst. Douwe Abma die gaat eerst. En die verbetert hem net. Nee. Dus die staat voorlopig te redden met Santje 74. Ja. En nou zullen we Talina van der Wind. En ook die weet net in de finale te komen. En dat betekent dat derde finalisten bekend binnen. Inger Haastra de nummer 3. Hanneke Wester voorlopig de nummer 2. En Sanne Mulder de nummer 1. In de volgorde die zo nog verloren kennen. Ja, deze man. Wat zullen we hem terug in gaan? Ja, hij met het Nobel Shellitten. En... Nou ja, hij is nog net. Hij staat nog in de wachtstand. Maar hij zal wel zitten te broeien van wat die krijgt verkeerd en hoe kan het beter. Ja, ik moet ook eerlijk wezen. Zijn eerste 2 sprongen, Santje Zingen en een weersprong. Ik vond er net heel volle dreiging zitten. Maar... Lucas van Eyck. Ja, die had al een lekkere wedstrijd. Want die noteerde al 2021. Ja. Maar hij kent daar niks op dat hekje. En dan volg je dadelijk de eerste beslissingen al. Ja. Zo simpel is het wel. Hanneke Westert is wis van een finale plak en kent deze sprong dus alvast broeken als bonussprong om die finale positie wat meer balans te gaan. Ja. Want eerlijk is eerlijk, als je als laatste staat erbij in die finale. Dat is toch fijn. Dat is toch noffelijk als je even zien kan wat de concurrentie die in had. En nu zit ze voorlopig nog te wachten. Maar nog net haar ideale sprong, want zij eigenlijk maar wegwezen. Nee, precies. En dat is maar goed, want we weten dat ze... En dan zou het al, er zit een 16 meter notering in. Nou, we hopen hier dat er het nog goed komt. Het zij in deze sprong, het zij in de finale. Maar eerst staat er nog Rick Cassant. Ja. En dat is een Hollandse deelnemer die zomaar Douwe Abma als Fries nog uit die finale bij wippen ken je. Ja. Ja, daar hebben we om denken, want dat... Dat zou wel heel verrassend wezen. Maar het kan zomaar. Rick Cassant. Ja. Die pakt zijn metertjes mij nou. Nou, hij is zelf heel blij mooi. Hij twijfelt. Hij deed de hand omheen, maar laat ze me voor het weer in. Want ja, we hebben je naar Sjen, hè. Dat baltje leidt natuurlijk over de 900 meter. Ja, maar hij met Sjen naar Santje 74. Meten is weten. Nou, het wordt centimeterwerk, dat is duidelijk. Jongens, wat al een spanning. Vliegen weer 100 millimeter. Verschil tussen goud en zilver. Maar toen gingen we door de senioren. Ja. Santje 94 en dan is hij wel degelijk Douwe Abma voorbij. Ja. En dan had alleen nog Arend Veenstra namens Friesland dadelijk de kans nog om erin te komen. Eerst Hanneke Wester. Nee. Wol. Wel, de sprong maar heel kwaad door. Hè. Eerst wat een gretig iets. Ja. Met 10 die eerste klimslag pakken. Ja, daar kunnen we vanmiddag nog een mooie ding van verwachten, hoop ik. Ja, die gaan natuurlijk aansnemen pauze. Want er is aan een tweede ronde. En daarna pakken zij de warming-up weer op. En dan is ze knallen. Nog 2 sprongen te goede voor Hanneke Westers en co. Isbrand Galema. Wat kan Isbrand Galema? Die is laatste sprong. Ja. Isbrand Galema. Oh, wat is dit verhipte jammer. Want wat dit er nog terug weer. Hij springt voorbij de Famkeskans. Ja. Safir is er uit de middenweg. Maar dit hier in Wijzematten, hè? Ja, dit is haast 24 meter. We moeten verspreken, maar luister wel in het wetter. Jongen. Oh, dit hier bij ze kennen. Je markeerde dus heel weinig, hoor. Dit er dichtbij. Ja, dat is het mooie in Isbrand Galema. Het is nooit saai. Er gebeurt altijd wel wat dat hij hebt. Ik wil het nog wel eens waarom zien, want er ging een hele pruttige goed bij deze sprong. Ja. De loop is nou wel goed. Hij had een enorme zweeffase naar die pols. Maar hij had hem hier. Hij wacht het zelfs even. Ja, hij staat stil. En je gaat er in hier nog zien. Ja. En wat de indruk dat er... Maar jongens, hij zit al in het top, hè? Maar ik denk toch dat hij met de rug erheen wat de bot loopt aan die stok. Werd er op de scheef. Ja, het gaat om hele lietse details. Zeg het maar. Hij staat finaal op scherp, die stok.
Hier, Hast kampioen. Nou weet hij in de voorronde al dat zien NK er deze keer op zit. Maar echt dat zeiden ze me, nou het lukt dit hier net en ook het hoor je wel. Ja, nee, die man jouwen er net op. En dat is mooi. Susanne Mulder, lekker. Je weet dat je onkapst in die famkesgroep. Je had nog een sprong te goede zelfs. Dus er kan misschien nog wel wat bij. Zij liet een geweldig niveau zien. Sjurres. Oh jee. Oeh, begint dit in? Oeh, en dan gaat ze jammer genoeg voor haar uitkoers. Want dit hier oer het baltje hinnenwest. Ja. En hier Arend Veenstra. Nou Arend. Arend Veenstra en die gaat te wetter. En dan hebben we een jongensfinale zonder Frieske inbreng. Dat is toch een raar gevoel. En daar hier ik ben net op rekken. Nee, daar hier we absoluut net op rekken. Ja, de jeugd heeft wel de toekomstvredig, hè? Ik bedoel... Ja, verliezen hier hebben we de Nederlands kampioen. Ja. Uit Friesland, maar een Nederlands record en nou net eens een finalist. Nee, dat is toch pijnlijk, hè? Dus die jongensgroep. Ja, een hele vierde sprong hier echt van Susanne Mulder. Ja, ze gaat uit koers. Maar wat is die jonge dame in vorm? 1540, 1534 en 1462. Ja, dat is een fantastische serie die ze deel zet. Nou, de man van de wedstrijd voorlopig. Die had nog een bonussprong en dat is Wouter van Midden. 21-42 noteerde de correct. Ja, dan kan ik eens even een mislukte sprong, hè, want de John heeft sinds die het zijn ultieme sprong al maken. Die zult net vol nog meer verder gaan. En die weet zelf ik. Je weet de oude ronde 2 hier kampioen worden. Ja. Wat zeg ik, de oude ronde 3 hier. Want in 2008 was Arne Galema hier kampioen met 21,40 meter en hij had 21,42 meter. Ja. Dus ja, dan denk je wel even bij jezelf. Zou dit dan Jood min dooi worden? En dat zou samen kennen, maar die prachtige afstand van 21,42 meter. Nog één deelnemer krijgen we uit het eerste leerblok van trajectklassen. De laatste jongen die in actie komt is Roy Veles. Nies krijgt met die fantastische sprong van jongetje 33. Stiert hij al bovenaan. Maar hij zal op jacht willen naar die 20 meter grens. Die hij graag achter zijn naam wil. In de tijd dat hij nog in de jongen springt. Ja, hij zocht een paar hele grote Friese concurrenten. Nou, hekje. En ja, die Hollandse jongens die kennen die daar competitie. Dus precies. Ik denk dat het voor hem net in zijn gek is. Hè? Nee, dat is heel gunstig. Dit gaat precies dat Roy het graag wil, denk ik. En ja, maar een jongetje meter 33, dan verzin je toch ik om de kroons omhangen te krijgen. Laten we eerlijk wezen. En ik denk dat hij minder over Karsten Klarenbeek en Rick Casantis zit dan bijvoorbeeld een Arend Veenstra. Maar ja. Ja, een bonussprong. Voor Roy Veles zijn derde en laatste voorrondersprong. Ja, werd de grens verop en hij gaat heel makkelijk naar de top komen. Hij gaat nog wat meer uit koers. Ah, maar wel bij 4, ja. Maar weer een heel eind, ja. Ja, hij viel het echt verdik. Als ik nou Riochgang weer hier verder west. Het is vet dik jongetje meter, ja. Dat is een klas apart, ja, dit seizoen. Heel dicht in de buurt van die jongetje 33. Wat Wissel Broekstra verleden hier bij de jongens van Friesland weer. Ja. Dat is hij bij de jongens van Holland en van Nederland. Maar ik zei ze op dit stuit. Ja. Absolute top. Dat betekent 9 meter 28. Het scheelt maar 5 centimeter van Roy Veles. Dat betekent dat wij tussengestaan zullen te kennen van deze ronde. In elk geval dat we weten welke jongens en famkes naar die finale gaan. En dat op de batten de traaien groepen haar opwachting meisjes zullen. Namelijk de vrouwen, de topklasse senioren en de juniorengroep. Roy Veles dus bij de jongens. De nummer 1 voorlopig. 9 meter 33. Daar is als tweede eindige Karsten Klarenbeek. NPR 1838. En Rick Casantis is de derde Hollander die in de jongensfinale komt. Met Ek en NPR 1794. Ja, en eerlijk is eerlijk, als je op een NK een persoonlijk record del zetten, dan had je het sowieso goed dienen. Dus de Hollanders presenteren haar hier uitstekend. Nee, die piek op goede moment. Ja, daar kan je alleen nog maar heel veel respect voor hebben. Dat doen ze over het algemeen vaker.
We gaan even naar de famkes, want daar staat boven aan Susanne Mulder, 15,40 meter. Tweede plak voorlopig Hanneke Westert, 14,98. En Inger Haanstra, de regerend Nederlands kampioen en ik regerend Fries kampioen sinds dit seizoen, treden mij 14,49. Nou, dan ben we naar de volgende route van de wedstrijd. Dat is namelijk de tussenstand bij de senioren. Voorlopig dus bovenaan Wouter van Midden, 21,42. Dick PR. Tweede, Lucas van Eyck, ek namens Holland, 20,21. Ja. Tredde, Rutger Piersma, 18,49. Jarno Hoekstra zit hier nog bij, 18,32. En Bouke de Jong is voorlopig de nummer 5, met 18,23. Maar ja, die nummers 1 en 2, die zoen nog kans met je denk. En de rest? Nee, die kerst, die kerst wel futstrepen, laat eerlijk wezen. En ik ben het volledig met die is, 2021. Dat is normaal sprutsen, zit dan bij de beste size. Nou, dan had je goede kans. Ja. Maar goed, als we even zorgen naar de PR's van die man, die 8 man die nog komen. Nee, dan ken alles nog op een schop. Ja, en het zou natuurlijk fantastisch zijn als het blijkt dat het te min is. Want dan krijgen we nog een fantastische wedstrijd. Ik zorg dat het Zandbed even onderhand naam wordt. Ja. De wedstrijdleiding hier in Burgum die had besloten om het bed nog even op te frezen. Even wat zachter te maken. Dat betekent de wedstrijd even stilheid. En dat jou het de mogelijkheid om even een tussenstand op te nemen. En dat doen we met uw presentator Gerrit de Boer. Ja, want zo vaak gebeurt dat net. Dat tussen de eerste ronde en de tweede ronde, in de voorronde, even de trekker in het zandbed komt. Dat is nou deze keer al zo. Men wil ik gewoon zeker van het onzekere nemen. Een zandbed wat zacht is, voorkomt ik blessures. Gewoon zorgen dat het orde op zaken is. Ik wil heel begrijpelijk. We zullen even zien hoe langer het wordt. Ik denk net al te lang met jou, dus ik even gelegenheid om toch nog weer even in het verliezen te doen. Maar ja, een van de grote helden in het verliezen. Evert Wilstra, 3 keer Fries kampioenschap, 2 keer Nederlands kampioen. En Evert wist ik net min of meer de uitvinder van destijds de aluminium pols in plaats van het houten pols. Ja, klopt. In de beginjaren, dus ik 50 jaar lang sprong wij nog met een houten pols. Dus de Roel Bokker vond ik het eerste kampioenschap. Roel Bokkerspan? Ja, met een houten pols. En ik wil wel 4 of 5 keer weer als de pols van Sint-Wurf zelf. Want aan de onderkant ben ik lekker dik als een lampenpeel. Maar daarna kwamen we dus met die aluminiumstok. Nou, die is ik wel een 20, 30 jaar in gebruik geweest. En mijn succes zelfs. Maar sinds we met die carbonpols springen we nog volle verder. Hinter jeder nu stoer met Aart de Wit, de Hollandse legende oer, die had ooit 1942 sprong maar die aluminiumpols. Hoe veel bestook kwamen in die tijd, want dat weer hier in het zand, dat is in 66 al ophouden lopen. Ja, ik ben nu ophullen, ja. Er zit wel verhalen achter. Ja, dat weten we, maar dat doen we nog net. Laten we dat maar even achterwege. Maar mijn eerste sprong weer dus Santje 29. Dat weer toen ik een Friese record. En wel aardig om te zeggen is dat door die scores niet kwamen. Dus ik had 50 jaar in. Toen sprong ik naar een Friese record, dan weer een Nederlands record, weer 16, 34. Dat weer met een houten stok. De tijden zijn bot verloren. Hè? Als je nou zocht naar hoe je hem springen moest en wat je hem trainen en wat voor materiaal je hem heen. Hoe is het dan naar het hedendaagse leppen te zien? Ja. Nou, ik moet zeggen dat wij trainen een enorm soort. Ja. Ik train wel 15 uur in de week. Want ik ben sportinstructeur in het dienst. Dus hoeven we een paar uur te werken. En voor de rest dan sporten. Dus ik train een heel soort. Maar dat tradieren is het gigantisch verloren. De accommodatie is verloren, want het zandbed is bot naar beneden gebracht. Dus de vlucht gewoon wordt verder eigenlijk. En terug die carbonstok kan ze stak vol verder zetten. Dus als ze een meter verder zetten in het water, springt ze 2 meter verder. Dus dat is een helder verhaal. En denk er maar eens om, die stok en die carbonstok, die eigenlijk als een dabber rechtop staan. Dus dan krijg je gewoon de vaart wel wat mij. Dus het is net te vergelijken met vroeger. Is dan wel eens een beetje jaloers op of zij tijden hebben we tijden, zij weet het nog 1 keer?
Nou, ik volg de sport in het algemeen en dat is juist het overal dat dus de sport tradieren hin aanpassen wordt. Dus juist het met voetbal, er is meer vaart in brand, juist het met volleybal, men verhoort de regels. En ik denk een goede zaak. Dus juist dat ik bij de Olympische Spelen met het speerwerpen had in de tijd hadden de speren dus verloren, want ze gewoon Safir dat ze dus de ooratleten naar reizen konden. Dus tieren hebben tieren en sport met de tieren meegeven. Ja, maar er wil uiteindelijk wel een limiet op zitten. Van, goh, de pols had bijvoorbeeld net langer worden dan nou. Tred je 24 lo dat die is? Ja, wij hebben er zelf voor om die stak al langer te maken. Maar ik zou ervoor wijzen dat de stak wat kwatter worden. Want bij een stak van 1,5 meter kan je slikken 4 springen. Het voordeel van een kwattere stak is dus dat ze een mooie oorsprong maken kunnen. Want ze dalen nou zo vlug. En ze donderen zo vlug naar beneden. Dus hij geen tijd om uit te springen. Dat is gewoon heel moeilijk. Dat is veel moeilijker als vroeger. Want als je een licht boogje hebt, dan is het veel simpeler om een mooie oorsprong te maken. En een van de laatste, wie Hannes Kerion, je mag misschien 50 foto's wel eens zien. Maar die vlucht uit de stak. En dat is juist heel enkel nog. Maar dat leidt hem net om de jongens. Maar dat is gewoon omdat die stak zo lang is. En ze vallen zo vlug naar beneden. Dat gaat geen kans om een mooie oorsprong te maken. En dat is heel spietig. Want dat is zo mooi uit in dat vliegen. Ja, ik bedoel, waar het wind ligt, net zo volle skillen. Dat is met Olympische Spelen en ik bedoel, ze springen over 2,40 meter. Dat zijn prestaties. Dus zei, hoe is het mogelijk? En dat vind ik bij het vierlepen en ik, het plaatsje, dat vind ik ontzettend belangrijk. En ja, ik vind het spittig dat we in de tijd dus zijn maar langer en langer en dat hier ijs net matten. Maar ja, verwoordbaar dus. Het waar is, je het wel een plaatsje. Wat dat betreft houden we in september nu geweldig. Voor de tweede keer op in september. En toch weer heel mooi waar. Ideale omstandigheden. Ja, laten we toch nog kwart even naar die wedstrijd van Joert gaan. Want ja, nog hebben we die voorronde gaan. Nou, de jongens en de famkes lit ik even. Dat kan straks alle kanten uit. Maar zijn Wouter van Midden, die zet eigenlijk in dan wat de B-groep heet. 21 meter 42 del. Vorig jaar weer de kampioen 21 meter 10. Is de wedstrijd al beslist. Ja, dat hoeft net versteld, maar hier krijgen we die oorsprong. Maar dus zeg ik dat de jongen, dus die voel ik bot naar beneden. Hier een liefst oorsprongje. Maar op Fries kampioenschap sprong naar Brandsma, dus ik over 21 meter. Maar ik heb me die sprong heugen, als die een oorsprong hier de 23 meter sprong. Dus theoretisch jongen, maar een sprong van 23 meter mogelijk werden. En waar weet het waar is goed. Het zin is goed. Waar weet komt het eruit, jongens. Even door, hartstikke bedankt. Genoeglijke middag, want ik ga hier zitten. Nog hartstikke mooi plakje. En geniet je nog even van de wedstrijd. En wij zorgen die vast weer tegen. Kom goed, dankjewel. Ja, Evert Wilstra, een van die grote namen uit het verliezen. Die de sport mij groot maken gaat. Toen nog eerst hout, letter aluminium. Ja, dan geven we nog van mensen die de sport groot maken gaat. Vlakbij me zit hier een man die net al in de sport groot maken gaat, maar zelf ook nogal groot is. Bart Helemaal, welkom hier. Dank u. Ja, Bart, ik krijg me even het Wilstra even hoe. We gaan even hoe het verliezen gaan. Maar we zorg ik even naar de wedstrijd van Joert. En dan denk ik, jongens, in de voorronde in de topklasse stiert er nu al 21 meter 42. Dowie is die van die man die altijd in de laatste nog wel eens even uit had komen. Maar als nou achter de batten stiert als deelnemer en dus Jos dit steen, wat denk je dan? Ja, ik vond het altijd genieten. Lees het baltje maar zoveel mogelijk voort. En, als je de NK gaat, over het baltje gaan springen. En gewoon een reguliere wedstrijd, die wil vaak records jagen natuurlijk. Alleen nog een NK, ja, dat gaat er om een centimeter verder als de nummer 2 springen. En als het baltje dan heel veel lijkt, houdt het vaak in dat het automatisch richting de records gaat. Dus ik houd er heel erg van. Maar het kan ik zeker wel behoorlijk druk met mij brengen. Dat is juist eigenlijk bij die jongens en dan Arend Veenstra. Ja, het baltje wordt ook griezelig via voortlijn. Maar als het toch 18 meter springen om mij te maken naar de finale, ja, die drukte bezwijkt er Joert onder. Ja, want dat is natuurlijk wel zo. 21, 42, dat ben je routinesprongen meer. Dat ben ik zelfs uithalen. En dan steen je daar net eens in. Dan moet je daar heen en dus echt hoe dat baltje springen. 21, 42, goedemorgen. Ja, dat ben dikke klappen. Dan moet alles wel klappen. En dat zegt deze sprong. Dat klopt natuurlijk grotendeels, klopt alles wel. Maar er komen zeker nog een paar kanon die heel wat kennen. En voor de wedstrijd even met Jacco sprutsen. Jacco zei ook, nou, de vorm is komende. Wat Jacco dat zei en in het bloed link. Dus, en ik had hem zijn, ik zoek wel heel gaaf vinden om eens een keer 12 meter te zien. Ik kan hem nog nooit zien. Dus, wij al hier net, Bart. We winnen er net bij toen we stoon springen. Daarom, dus ik wil hem graag Joert wel zien. Ja, want dat zou wel mooi zijn voor Burgum, hè? Meer dan 22 in Burgum.
Ja, nou ja, let het geluk dan alle herhuizen kant opvallen. Want het is natuurlijk, we gaan een hele slechte augustusmaand gaan. Normaliter gingen we in augustus een Nederlands kampioenschap gaan. Maar door de corona is het verzetten. Ja, dit is fantastisch natuurlijk. We hebben prachtig mooi waar. Het is windstil. De jongens zijn al je bloed fanatiek. Dus ik verwacht je eigenlijk gewoon wel een paar dikke klappers. En het is best een mooie wedstrijd, al, hè? Ja, ik ga dan coach bij de junioren of bij de jongens. En dan volgens de wedstrijd wat minder. Maar dat wordt wel griezelig via sprong. Bij de vrouwen heb ik al een paar dames, heb ik al een paar hele vierde sprongen zien. Dus dat kon dan wel eens een paar mooie ronden komen. Ja, de jongens, dat ligt met de Friesen nergens op. Nee, nou ja, het gaat om de Nederlandse titels. En dat zal nou een Hollander worden bij de Nederlandse titel. Maar als just wat voor stylist daar een titel pakt, dan is het volgens mij terecht dat het, of dan een Hollander of een Fries is, de beste wint duwt. En voor mij zit er net heel veel verschil in. Maar tegen Tang, ook eerst nog even weer naar die pupil met al hier uit. Hè? Wat had je nou nog te doen? Nee, Pieterix is een af van Burgum natuurlijk. Dus, en Wisse komt nou aan. Ja, Wisse broekstraf vanzelf. Ja, dus nou ja, we gaan nog wat te doen. We kunnen verder genieten. Ik zou zeggen, door naar die plak tegen Tang is er even komen koerst. En maar ik zag eens achter dus de Lieppers daar gewoon weer wat heen en weg sprinten. Die binnen haar aan die in. Ik zag dat de trekker uit het Zandbed is. Dus ik ga maar weer om naar Freek Wijma en Hendrik Murk-Haagstra voor het vervolg van de wedstrijd. Ja, en de eerste deelnemers van die tweede ronde staan al klaar op de batten te wachten op het teken van de technische commissie van je beginnen. De pols del te zetten. Zandbed wordt nog even onharken. De trekker in de Trohinnenwest. Het is weer lekker zacht. Ja, mooie toplaag. Dat betekent dat de springers geen zwargen hoeven te maken over de landing. Dat er geen hudde plakken in zitten. En alles lijkt er dus klaar voor een tweede ronde die nou wel een hele grote verwachtingen schept had. Ja, dat is... Nou ja, Bart, jou tot ik gewoon. Dat ken ik. Ja, blokkerend werken. Soms is ik, hè, dat de druk op wat dan in bij de absolute toppers. Aan de andere kant moest ik de verluid in dat zij er wel mee om weten te gaan. Ja. Maar ja, we hebben hier even de geschiedenisboeken op de zender. Dat is juist dat het de 12e afstand eer is. Die 21 meter 42. Op een NK. Op een NK. Jacco de Groot had een keer verder sprongen in, wanneer wie het? 2000 Santjen. En Bart een keer in 2010. Dus ja. Ja, dat weer Bart lepte toen 21-51. Dat weer toen ik een dik Nederlands record. Had ik jaren stien. Precies. Maar Jacco had dat dus letter als NK-record verbeteren. Ja. Toen weer hij inmiddels al verder met zijn Nederlands record. Maar dat record had heel lang stien. Ja, en Arne Galema Biggelix, die weer een periode in Burgum Nederlands kampioen met 21-40. Ja. Nou ja, dat is al te min. Ja, dat is al te min. Dus het is echt een hele dikke goede afstand van die Wouter van Midden. Die had eigenlijk precies die wat Isbrand in de gedachten hier. Ja, nou, zij heeft. Namelijk de wedstrijd in Slotliappen in de voorronde. Ja. Maar dat docht Wouter van Midden. Ja, dus eerlijk is echt, 3 Hollanders nou al met een persoonlijk record hier in Burgum. Ja. Karsten Klarenbeek, Rick Cassant en Wouter van Midden. En dan mat ik ze toch mee aan, dat doen ze vaak op NK's hun beste wedstrijd zien. Nou ja. Wij beginnen aan die tweede ronde. Ja. En daar staat dan Jan Teerde Nauta. Ja, die had een persoonlijk record van 20-23. Ja. Dat maakt een meter bij. Voor je serieus een titelkandidaat worden. Dus... Nou ja, Jan Teerde natuurlijk in de buurt komt van dat PR. Dat is al super. Dat zal super wijzen. En dan komt ze in ieder geval, de top 6 gaat naar de finale. Zo zeggen ze, dat is een bonusplakje. Normaal 4 in de finale met NK 6. Nou, hij... Ja, zit er goed in. Nee, maar dan valt af, want hij lukt hem toch briek. Ja. Post hij het wel in de buurt van het punt bij hem hakken. Nou, de plaatselijke favoriete Pietrix Westra. Die mij hier beziekje om namens de afdeling Burgum wat te zetten. En die begeert echt. Oh, voorzichtig, Famke. Ja. Maar wie het sprong. En dan hebben we Riemer Dirk Krol bij de junioren. Nou, die gaat met de vleugel. Ja, die gaat als een raket naar de onderkant. Een beetje te leeg erin. Maar ja, deze Leppers ben natuurlijk eerste sprong. Even oud-taasten. Dus dat komt al even op. Maar we staan zo dus Frederik, hoe die Hollanders, al die PR's. Ik zie juist nog een interview, Maria Baas. En die zei ik heel mooi. Voor de Friesen is heel vaak het Fries kampioenschap Friese toch de belangrijkste wedstrijd van hier. Voor hun is dat Hollands kampioenschap een hele belangrijke wedstrijd. Maar het NK, daar draait alles om. Ja. In zijn seizoen. Ja, dan wist ik iets meer geprikkelen. Leeft er iets oors heen. Nou,
dat is misschien krijgt wat het verschil. In elk geval weten ze wel het uiterste eruit te persen op zulke wedstrijden. En dat is een duidelijk signaal richting de Friesen. Want op hele kracht kom je er net. Nee, ze moeten het aan de bak. En, alles met klappen. Waarom zou dat ik net gebeuren? Ik bedoel... Als ik kijk naar het brons van de wedstrijd, herinner ik me een big smile rond van we hebben er goed zin in. Het is voor mij de eerste wedstrijd waar zijn dochter erbij is. Want die had je Rick in de benen bij de Lietse poppen. Dus wat dat betreft, die wil ik net teleurstellen. Ja, en hij is al vrij betierd al in actie. Ja, want klopt. Sietse Bokma won het klassement voor Anne Galema. En Nat Brandsma was redden in dat klassement. Dus hij is dadelijk, nee, Erwin Timmerarens. Voor dadelijk zal een bar op die middelste batten. Ja. Maar ja, dus die weer 3 scores in actie. We beginnen wel bij Erwin Timmerarens. Ja, dat is een jongen die had een persoonlijk record van 21,49. Ja, dat had er al haast nodig. Ja, absoluut. Dit is sprongen volgens mij. Als ik het goed heb, dus ik disse Erwin Timmerarens ken heel veel komen. Nou, begint al heel aardig. Ja, zeker. Maar nog wel te rap. Maar de Lotte leidt bijzonder heeg hier in Burgum. Nog voordat de grote kanonnen in actie komen. En dat belooft wat. Harmen Timmerarens, het jongere broerke van. Die docht net wat hij van plan weer. Die gaat de wetter. En Julia van Eyck op de eerste batter. Die zet daar de eerste afstandel bij de categorie vrouwje. Pietrix Westra dus een wietsprong. Julia van Eyck vond hier nog huldigen omdat ze meer dan 1000 sprongen intussen maken had in haar carrière. Oké. Nou, dat is in de Hollandse boen een mijlpaal. Daar krijg je even een oorkonde voor. Dus nou, dat jouw komt dat hij al wat jerkens meedraait. Ja, ik zou hartstikke houd het maar eens bij. Maar ja, alles wordt geregistreerd. Precies. Het vierleppen is een sport die zich uitermate leert van de statistieken. En wil je natuurlijk de live score bijhouden, dan kan dat via www.pbholland.com. Daar klik je even op Nederlands kampioenschap. Daar staan alle tussenstanden live op. Maar vanzelfs houden wij ook zo vol mogelijk op hechten. Een jongetje die in de 60 van Erwin Timmerarens bij de senioren. En dan net niet eens raar op dit moment. Zeker een top 6 notering, een dikke top 6 notering. Ik dacht zelfs de tweede positie. Ja, voorlopig treden. En Nat Brandsma had de polstok inmiddels in het wetter zetten. Die gaat als eerste liepen. Maar dan hebben we dus echt bij de Hollanders al 1 en 2 rijden. Bij de senioren is gewoon Hollander. Ja. Nat had ooit al Nederlands kampioen wist in 2014 in het Heidenskip. Water toen kampioen met 2091. Dat was toen ik een hele vierde sprong. Nog steeds trouwens, maar... Kwam als extra man in de finale. Precies. Want hij hem eigenlijk net leest en pakte vervolgens de titel. Ja, dus dat weer een heel mooi scenario toen even naar Brandsma. Hij had natuurlijk de NWM won dit hier en hij won 2 weken verlien. De zilveren pols, maar een fantastische afstand. Ja, 21-29. Ja. Maar dat is wel de eerste Friese sprong van dit seizoen. Precies, dus daar moet nog wat bij. Dus Wouter van Midden had hier even een tikje uitdeeld met die 21-42. Want Safir is er dit seizoen nog net lept in Friesland. En dus moet er wat gebeuren. Nou is Nart wel een jongen die wel wat druk hakken. Jazeker. Want hij is een keer Fries kampioen aan toen hier een Tevens Hopman jongetje 21-39 lept. En dan kan hij toen nog heen. Oh, maar dat doet hij nou nog net. Nee, de insprong misleert het totaal. Ja. Dus dat is even schande. Nou, even een attentie voor de regerend Nederlands kampioenen. Laten we dat net vergeten. Sigrid Bokma. Maar de afstand die erachter staat, Santje 08. Haar persoonlijk record. Dat weer vliegen hier in Burgum. En wat doet ze nou? Nou, ze begint net onaardig. Gaat nou wel wat te vlug oer. Maar gaat verder als Julia van Eyck, die het niet krijgt, 3 meter noteerde. En dus voorlopig scoort ze naar het eerste plekje. Ja. Minne Smit. Ik kan jongen die zien, PR dit hier behoorlijk opgericht had. En kent er wat bij. Nou, Minne Smit begint goed. Minne Smit begint heel aardig. Dit is wel een sprongbedje je toernooi mee beginnen willen. Ja, daar kan je maar verder bouwen. Lekker begin je voor de Weensemer.
Had een merkwaardige insprong. Klimt altijd eerst even naast de stok. En komt er daarna weer achter. Want dan mag er ook weer achterbij. Nee, aardig begin voor Minne Smit. Daar ben ik wel benieuwd, nee. Want ja, geen enkele Friese jongen in de finale. En dat maakt natuurlijk de junioren al even ons. Dat zo correct is en dat moet ik kennen. En het geldt natuurlijk ook bij de vrouwen. Laten we daar hopen dat een Marit van der Wal, een Tessa Kramer, een Sigrid Bokma het best in hun boppen weten te halen. De Sigrid begint heel netjes, hè, maar 40 meter, 44. Dat zal absoluut net de kampioensafstand wezen, maar wel een lekkere afstand om uit te beginnen. Ja, Thomas van Midden. Wat zal die tegen? Mijn broerke die had even verschrikkelijk uithellen. Precies. En ken ik dat een vervolgje aan. Wils Minne Smit 18:30 noteerde bij de junioren. Daarmee onder leiding gaat voorlopig zullen wij wat Thomas van Midden kennen. Nou, die had een lekker begin, ligt het. Nee, hij moet corrigeren. Ja. Veelt dat de kracht eruit is. Even 3 ging, hè? Ja, nee. Poeh. En dit is de kampioene van Holland, Fabienne Overbeek. De naam Overbeek is ook echt zo'n Philippe-naam. Haar broer is nationaal recordhouder bij de junioren. En ik heb PR voor Fabienne, maar de wijze, hè? 16 meter 18. Ja. Ja, absoluut een kandidaat voor podiumplak. Goeie, ja, mooi. Is heel goed, hè? Ja, technisch prima. Maar ze shot even naar beneden en dat is net zonder reden, want ze gaat uit de koers. Ja, maar verder markeert er heel weinig hoorn. Een prima oor in, een prachtig insprong. Eerste klemhaal goed. Keurige stijl. Echt mooi. Controle, ja, ze shot het al. Ja. Je viel als lepperwolf van, hé, er gebeurt iets, maar de zwiertekracht, die loopt mij die kant uit. Guus Hoogland. Ja. Bij de junioren. Kan ik over de 18 meter komen? Sure. Dat al een keer goed gaat. Netjes. Nou, redelijk begin. Ja, ik lekker, hè? Licht mansie. En dan heb je vaak de polstok wat minder vier dan je concurrenten. Dus dat moet je al je weer beklimmen. Maar hij doet dat heel netjes. Wilst Fabienne Overbeek, 13:95 noteerde bij de vrouwen. Daarmee voorlopig op een tweede plak. Ja, die maakt echt nog een warm draaien. Want de Famke springen voorlopig al weer volle verder in de top draaien. Dus. En Thomas van Midden, die noteerde centimeter 59. Ja, dat is hier today net meer als een 9 plakje in de tussen staan. Ja, dat doe je eigenlijk net bij mij. Hier hebben we Anne Galema. Hoe? PR ja. 21,40 meter. Nou, dan heeft het er al hand. Mooi het Nederlands kampioenschap. Toen wie hij de enige Fries in de finale met 5 Hollanders. Ja. Maar hij won al. De lachende zegde, zou we maar zeggen. Ja. Maar goed. Het is al weer even lien. Anne is ik zo'n man die kan heel vier in die 21 meter springen. Dat soort Friese liepers hebben wij niet eens zo volle. Hè? Nart kent het, Anne kent het. Ja, en Isbrand koert. En Isbrand koert. Die is uitskekelen. Die is uitskekelen. Ziet ze bok maar misschien een keer optimaal dat hij op een Lietsingen 20 meter uitkomt. Dat is eerlijk mooi wel wezen. Dus dan hopen we toch ook op deze Anne Galema. Voorin is lekker. Insprong is goed. Insprong is goed. Ja. Kan er op recht horen? Nee. Ah, de dreiging weer er wel. Je kerst wel verder mooi. Maar je er net vol hoor. Maar ja, toch denk ik dat hij liever wat rechtergang weer. Ja, want zeker. Die afwijkingen, ja, die mag je er toch weer uit te krijgen. Mark van der Wal. Ja. Van der Wal. Prima in. Dat gaat goed. Ja, mooi. Ja, die lid van even zien dat ze Joert niks aan de tafel wil in de sil. Nee. En het is heel wonderlijk dat ik het zeggen had, maar de titel die ze nog nooit won had, is een Nederlandse titel. Zo hebben ze dat kennen eigenlijk net. Want het ziet er makkelijk uit, hè? Ja. Trosswaai met de voeten is goed. Het ritme is redelijk. Ja, dit. En vingers in de neus. Oeh, de baltje heen. Ja.
Nee, maar heel mooi wat Marit Jezellet. En daar kok ik wel een beetje op dat Marit Friesland op zijn allerbeste Sint-Wurging gaat doen. Ja, en wat kent deze jongeman? Rutger Haanstra. De Fries kampioen. Bij de junioren. Hij zal zijn PR ik heel graag eens naar die 20 meter opkrikken willen. Nou, dan is dit een mooi podium. Zeker weten. Koert in vorm de laatste weekend. Ja, sure. Raak ik klappen. Hij gaat een hele mooie stijl. En de drie kopje in komt En is dit dan die 20 meter? Ja, dik. Ik denk het wel. Dikke 20 meter. Wat een begin van Rutger Haanstra. Ja, hij stiert de glunder in op een batter. Wat gebeurt hier? Dit is fantastisch. Werkelijk weer. Mr. Shen in slow motion. Allereerste sprong hier. En helemaal rug. Mr. Shen, hand op het top samen. De dreamsprong. De dreamsprong, dat is het. Stilstaan in de top en rjocht door. Mooier ken het haast net. Jongens. Ho. Is dit een Fries record uit de commentator? 20 meter 53. Fries record. Fries juniorenrecord. Dat neemt de roer van Freek Kramer. Dat is op 20:44. Echt hier in Burgum hebt. Goh, is dit een begin van een NK. Piekenvel, werkelijk weer. Dat er 4 springen kon, wisten we. Absoluut. Dat die 20 meter erin zit, dat wisten we. Maar 20, 53. Voor de 20. Hallo. Dan hebben we net hoe centimeters. Ik zit hier even te bekomen, Frederik. Hallo. Rian Baas. Ja, de wedstrijd gaat gewoon terug. En deze man, die waart hier, hier Nederlands kampioen. Ja. Die lepte zo'n millimeter verder als in Isbrand Galema toen. Jongen. Wordt de wedstrijd nog? Ja, de wedstrijd wordt stil. Ja, dat mat, want het is een officieel Fries record. En dat mat officieel Nijmetten worden. Ja, dat is sneu voor Rian Baas, want je bent toch even uit je concentratie. Maar ja, dit gebeurt net zo vaak, jongens. Stokje stil, het net meer aankomen. Nee. Verleden dier hebben we natuurlijk commotie gehad over het Nederlands record van Wissen. Ja. Dat we eerst 2061 en dat werd gecorrigeerd naar 2022. Ja, precies. Nou. Ja. Het is officieel wat er zijn. Ja, lekker hè. Zo. Het is officieel nou 2053. Het nieuwe Frieske juniorenrecord komt opname van Rutger Haanstra van het Heidenskip. Wat een begin van zien NK. Ja. En dan ben je toch benijd, Reinier Overbeek. Wisse Broekstra, hoe kan die man hiermee op? Want ja, Wisse heeft gewoon een persoonlijk record. Het jongensrecord is heel gek in Friesland. Verder het juniorenrecord. Maar dat had er maar één van. Precies. Dus... En die had ik nog nooit verder daarna weer over de 20 heel weg. Nee. Dus die maakt hem onder de bak. Ja. En ek van Reinier Overbeek is dit geen ABC'tje. Nee. Felicitaties minder al. Ja, want zo werkt het dan ook weer. Precies. Maar deze jongeman die zet het hier in Burgum even op scherp al een. Jongen. En dan met 2 is junior, hè? Laten we dat net vergeten. Hij moet je nou nog 2 seizoen. Wij houdt dat op met die man. Hij zei het al op het FK van mijn wens is om die 20 meter nog te tikje. Maar ik gewoon over de 20 heel in. Dat is de PR van Joggetje 84. En dan, dan weet je dat hè, dan komt het zien, 15, 20 centimeter bij. Ja, en wat doet het mij deze man? We krijgen eerst bij de junioren nog Hidde van Dam, maar die gaat te wetter. Ja, die heeft er even verschrokken. En dan staan de nachtwagenlanders klaar. En ik denk dat, de famkes, de vrouwje mag ik zeggen, gaat eerst Laura van Maaien, eigenlijk net de minste, maar die gaat echt te wetter. Ja. Blijkbaar is dan toch de concentratie misschien niet. Dat heeft toch maar te krijgen, je Frederik. Kan ik me voorstellen. Ja. Daar kan het niet wat ontwaan, in tegendeel. We vinden dat mag toch wat een record sprongen worden, maar ja, dan stiest toch zelf in die eigen wedstrijd. En dan wordt hij niet eens uit, stop maar even. Wat jongens naar dit PR van deze man. Ja. 21-28. Ja, in Utrecht sprong natuurlijk. Maar kinderen dat in Friesland. Nou. Ja, gaat er goed, hè? Het is een heel aardig begin. Ja, hij gaat te snel. Hij zit net Bob in, maar hij probeert het gewoon een lekkere dikke 20 meter. Pakt de opbouw. Want hij weet het moet uiteindelijk toch vaak in de finale nog beslist worden. Precies. En hij is dus stiekem wel gewoon 2 keer op Riga al Nederlands kampioen, hè? Ja, nee. En dan kom je ook in een bijzonder ritje, hè? Zeker weten, ja. Alleen nog Aart de Wit flikt het al meer titels te pakken. Tretjen bij de senioren. Precies. En ene Bart Helmholtz, zoon bij de senioren.
En dan komen we al bij Jesse Wolters en Jacco de Groot met rijden. Ja, precies. Dus... Nou, hij kan hem in dat richtje hebben. Ja. In een luster richtje. Dat is zeker weer. En toch wel wat onverwachts, want ja. Het was weer de verrassing, ja. Maar hij flikt het wel. Wat kan Wisse Broekstra? Is hij prikkelen? Toch wat zien competitiegenoot Jersjelliet, Rutger Haastra. Die het echt al de Friese titel vast in Noors Wijkaap. Dus Wisse Broekstra is nog maar eerste junior. Ja, dat... Die had helemaal nog een juniorencarrière voor hem. Er zit een lichting aan te komen in de juniorengroep. Hey, maar hij weet echt dat het hier 4 kent. Precies. Ik nooit 22 het reëel hebt. Goh. Bart Helmholt die ontfermt hem voor deze Wisse Broekstra. Werkt het verlammend of werkt het juist prikkelend? Nee, dat werkt het prikkelend. Zeker. Denk het wel. Bart, het ik zo, je moest van genieten. Dit was mij pakken. Want ook is door die 21 meter. Adrenaline bij Wisse Broekstra in zijn eerste NK-sprong. Nee, nog net. Hij stiert te scherp. Ja. Er zit weer een dribbel in de onren en die maakt eruit. En dan hebben we hier alle je Friese truien op de bad. En die hebben wat goed te maken zien. Want op het FK hier we net een Friese trui die het goud won. Echt nog nooit gebeurd. Alle categorieën. 5 klassementswinnaar. Geen goud. Geen Wisse. Geen Sietse Bokma. Geen Tessa Kramer. Maar ja, die maak je nog gelukkig. En dat je hier winnen, is dat gewoon natuurlijk echt een hele mooie titel. Ja, wat Marit van der Wal. Voor mij hebben we in alle commotie die afstand net niet eens melden. Maar dat is 50-74. Klopt. Dat is natuurlijk een hele mooie. En misschien is dat... De fieste van de dij, wie vrouwje. Precies. Voorlopig. Maar goed, Tessa, maar dat prachtige PR van 1669. Schrikt er net van. Oeh, en die mist de eerste slag. Ja. Volledig. Kleert naar onderen. En dat is bij haar bekend. Ze had een dik van een onren, maar als die eerste slag net klopt, is ze sprong voort. Precies. Goh. Ja, dan heb je een PR van 2076. Ja. En dan kom je daar... en dan zie je niet dat er een Hollander 21-12 springt. Wat kan Sietse Bokma dat zien oorzetten? Nou, zit er goed uit, Sietse. Zit er netjes uit. Ja. Zit er heel goed uit. Mooi. Ja. En hij begint goed. Ja, Rian Baas, daar oors. Ik nog even nu de 20 meter. 20 meter en 4 centimeter. Stiert hij mij voorlopig te redden? Ja. Maar dit is van Sietse Bokma helemaal net een onaardig begin. Nee, ik denk een 20 meter notering wijzen. Heel heeg in een jongetje. We zullen eens even zien. Redelijk nog op safe. Ja, de elleboog zeg ik nou. Die hebben het natuurlijk niet. Hij valt iets naar achteren. Nou, dit kanon. Reinier Overbeek. Ja. Daar zal Rutger Haastra nou ik maar een hele soort bewondering naar Jen. Let de Vliegen hier het NK-record van 2091. Precies. Bij de junioren. En zit nou echt direct al weg goed in die... Oeh, nee, de laatste slag komt er net helemaal goed uit. Maar het is wel F4, hè? Ja. Goh. Nee, hier ben we er net van nou. Dat moet duidelijk wijzen. Het is nog wel een topwedstrijd in de juniorenklasse. Ja, het is helemaal los derde. Sietse Bokma stiekem toch 20 meter alweer, hè? Blikse kaart. Die gewoon treden en dan is Rion Baas voorlopig voorbij. En dat komt dan vol heel makkelijk. Ja. Dat jouwt dan toch een hele hoop. En wat komt er op het boord voor Reinier Overbeek? Bij de junior. 19,28 meter. Ja, is heel aardig. Ja. Maar is gewoon een tweede plak voorlopig op meer dan een meter achter Rutger Haastra. Nou, dat gaan we net vaak meemaken. Nee, maar goed. Jongetje 28, daarmee in de kans op finale wel al heel groot. Dus die zekerheid heeft min of meer. Even attentie voor deze dame, want het had lang een vraagteken geweest. Otsier Joert Meidwaankoer, de kopvrouw van de Hollanders. Demi Groothedde springt dus in die gele trui, klassementswinnares. Had een PR van 1630, maar wie blesseert onder de toemen. Ja. En had toch van een week green licht gekregen dat ze Meidwaan mocht. Wat kan zij eruit persen? Het zocht er net verkeerd uit, mag ik zeggen. Nee. Maar ze valt er al wat raar uit. Ja, haar Paken vertelde mij voor de wedstrijd dat zij zelf de gewoon heel even van de week in gipshand had. Ja, ze ben bang voor een breukje. Precies. Maar ze moest en ze zo goed hebben. Dat karakter, dat zit wel goed. Wij komen net aan ons verhaal toe, Hendrik Burg, want je staat alweer een topfavoriet. Jacco de Groot, drievoudig Nederlands kampioen hier in Burgum. Wat zal hij te kennen? Legerien. Maar hij
herstel is goed. Herstel is prima. Smurf. Ik hij direct een heel eind over die 20 meter, hè? Ja, en dat is ook mooi met Saman Mut natuurlijk. Ik mag naar de finale. We willen die topwedstrijd en we krijgen die topwedstrijd. Dat moet duidelijk wezen. Hij had het scoresrecord hier in Burgum. Perelin Lept, 21 meter 94. Dat is de eerste sprong ooit maken op deze wereld hier in Burgum. Ja. Toch Jacco de Groot. Klopt. Maar ja, dat mag je eigenlijk zien op zo'n wedstrijd van elkaar te krijgen. Ja. Maar als er één is die het 22 ontikje kent, ja, dan is hij het. Absoluut. Of misschien wel een Reinier Overbeek zelfs. Ja. Maar goed, nou speculeren we er natuurlijk. Nee, maar... Maar een heel sterk begin van Jacco de Groot, die als laatste in actie komt op die middelste batten bij de senioren van de eerste ronde. En dan is het 20-95. Lekker, heel makkelijk. En dan steer je gewoon te worden. Ja, maar wel heel makkelijk, Frederik. Ja. Heeft hij 21 meter, zoals je ze kennen. Lienig, soepel. Ja. Corrigeert makkelijk. Dat betekent dat we weer boven onder de list beginnen. En dat betekent voor Friesland dat bij de junioren Riemer Dirk Krol. Hij noteerde 16,99 in zijn eerste sprong. Voorlopig vijfde steert bij de junioren. Daar is de drompel 38 van Minne Smit. Ja, keurig eerste ronde derde. Fantastisch. En nou gaat het verder, denk ik. Dit nou gaat er goed uit. Verder. Maar hoe ver gaat het? Het gaat echt nog wat uit koers. Ja. Nee, ik denk dat Riemer Dirk het aanhangje lettermaat van zien laatste voorrondesprong. Pietrix. Westra. Daar is de drompel. Ik zit even te zien in de eerste ronde. Tretje 94 volgens mij. Fabienne. Nee, 44. Oh, van Sigrid Bokma. Want Demi Grootheden noteerde 54. Ja, die moest ik nog, hè. Die staat tweede. En eerste is de Marit van der Wal. Ja. Voorlopig. Pietrix Westra. Dit ziet er een stuk beter uit. Oh, jammer. Zie je dit koers? Ja. Helemaal naar links. En dat is wel een beetje schande. Maar de Pols kan ongeveer hetzelfde plakje, denk ik. Ze zit er prachtig in. Want het zit in de buurt. Hoepoe. Jan Teeren. Ja, die mag ik boven hem zelf uitstegen, Joert. Ja, want jochetje 69 dus op dit stuit. De drompel. Ja. Dat kan Jan Teeren ek in het Moeiendij. Maar ik ben bang dat het wat. Het vloog je het alle keer. Ja, zeker. En wat een brik. Dus Jan Teeren Nauta, die schoot ik alles op zijn laatste voorrondesprong. Ja. Kamp Holland. Ja, onwijzig. Zitten hier massaal op een camping, Klein Zwitserland. Wie hier er al arriveert. Ken ze Joenik even heerlijk het feest nog in. Ja, en alle keer lachende gezichten. Want de Hollanders die scoren crescendo voorlopig. Ja, nou ja, bij de vrouwen hebben wij Marit natuurlijk. Bij de junioren hebben wij Rutger Haarstra. Dus wat dat betreft. En dan houdt ik wel aan. Ja, vrees ik voorlopig. Precies. Want voor de rest binnen Hollanders dominant onwijzig hier in Burgum. Ja. De goeie is, er zijn nog 12 voorrondesprongen en nog finales. Ja, en dus er kan nog wat verhoord. En ik met de hele vierde sprongen, hè, dat nou Wouter van Midden is. Ja, als liefhebber Frederik. Sokkensprongen, fantastisch. Ja. Ik bedoel, je geniet ervan. En je hebt natuurlijk het lauwste dat inderdaad Bruinsma zo'n sprong maken. Dat we nou alle galen maar met een orenvries. Dat ken nog. Maar goed, waarom net? Toen zou 22 meter. Toen dacht ik even, ja, waarom zo net het net kennen, hè? Fries de koorhouder. Waarom net? Dus, Stokkers die een zoveel verder als verleden dier al. Nou, wat Rutgers, al die jongens. Had Rutgers zien per jaar mooi een 70 centimeter verbrekken. Waarom net? Ja. Die had de stok een stuk verder als verleden dier. Dus, en dan mat het een keer joh terug. Ja, dan moet alles kloppen. Nou, misschien nou. Hier bij Harmen Timmerarens. Die schrikt de wetter. Ja, en nou ongelukkig insprong. Nee. Het is nog net de dij van Harmen Timmerarens. Nee. In de junioren. Julia van Eyck staat klaar bij de vrouw. En Erwin Timmerarens, denk ik. Julia van Eyck. Stiet er mij haar 30 meter van de eerste ronde zesde in de tussen staan. Ja, zij had ik een PR van oer de 15 meter. Ja, dit werd even spannend. Wie de eerste keer, maar de Sartesian inderdaad. De Hollanders hadden een handje van hem tegelijk, maar het wordt Erwin Timmerarens. Ja. En dit lijkt echt knapje, hè? Dit echt goed die 20 meter.
Ja, lekker. Ze winnen hot. Hij hier al 60 in de eerste ronde. Ja, dat was toen weer op een wip, hè, zegde. Dat weer de 6e maar die verbetert hem naar een 20 meter sprong. Ja, dat was dat een goede zaken. Julia van Eyck. Kan die haar melden in de top bij de vrouwen? Nou, je hebt verder als niet correct, maar ik denk net dat het voorlopig genoeg is om verder te komen als 4-4. Ja, die zit er tevreden uit, deze Erwin Timmer-Arends. Want die bouwt zo wel lekker de wedstrijd op, hè? Ja, en de controle weer, hè? Ja, mooi rustig onderin. Geconcentreerd. Ja, zijn eigen vier hebben eigenlijk heel makkelijk. Ja. Nog lang net Bob in. En dan toch 20 meter 90 zat de Jen. Ja, 20 meter 90 en daar is hij gewoon treden maar voorlopig. Ja, dat is... En dan is het 1, 2, 3 Holland. Ja. Sterker nog, 4 ook. Ja, bliksemkaart is maar op, Frederik. Sietse Bokma is de beste Fries op het 4e plak met 20 halve. Ja, nou ja. 4e plak. Nat begon natuurlijk met een weersprong. Anne weer dan het helemaal. Maar die moet er dan nou ik geprikkeld wezen. Maar goed, we zijn al in het klassement. Die een 5 Hollanders beter als uw beste Fries. Ja. En dat is nou toch wel een beetje het beeld voorlopig van deze wedstrijd. Dat is helemaal gelijk op, Frederik. Je dat ik net toch? Nee, maar je wint wel een beetje al waskouwen, hè? Ja. Want uw klassementswinnaar Depo zegde is. En dan luidt het wat dicht bij elkaar. Het is net zo dat er een enorm gat is. Ik bedoel, Jacco de Groot qua klassement. Die steekt van mijn kop en schouders boven uit. Nou, naar het Bronsma. Een ijskonijn, een koele kikker. En dus die vaak hem goed altijd mat, hè? Ja, die liet hem net gek maatje. Het is wel een titelspringer, ja? Dus wat dat betreft. Concentratie. Hij zei van ja, als ik hem 1 keer goed krijg, dan ben ik er hoe heen. Dan is dat Frieske record dat we het dan verpulveren. Ja. En als je dat toch, ja, dan wordt 22 meter misschien zelfs ook al actueel. Ja. Maar het moet even vallen, die dag. Ja, het Frieske record van de meeste niet zo dat Alfred 21 meter 68. Opname dus van deze Nat Bronsma. FK 2009. Poeh. Begang dus met die wiertsprong. Ja. Dit is weer net een goede loop, hè? Want lange, langzame stappen. En ja, dan wordt het nou toch wel wat zorgelijk. Ja. Nog 1 kans hoor. Ja, en inderdaad, de oorlog rent voor geen meter. Nee. Dus ja, dat is wel een probleem. Sigrid Bokma. Regeert Nederlands kampioenen. Ken die er nog wat aan die afstand vast? Ja, dat er wat bij, dacht ik. Nou, toen op 40. Dat kan wat voor. Minne Smit, de nummer 3. Maar 1830. Die bloedred op dit stuit. Die zet even de voorste riegen even in de werk. Er zijn alleen maar burgemeesters die er zitten. Wat brouwers en wat... Ja, nee, dat... Nou, even een lekker opfrisbeurtje. Ja, ze maakt echt veel dat ze met Lerpenmeis binnen. Het ze wel echt goed. De bril maar even Boskenburg, Oevelenbrouwer. Ja. Nou, die kende maar echt steeds dat er eerste rang zit bij NK in Burgum. Niet leuk komen nooit weg. Nee, dit denk ik minder bedankt. Droeg het wel weer op, ja. Mij maar rekening. Hans Helmholtz zal ik wel zeggen, doet hij anders nooit. Maar ja, zo gezegd, geen bommetje. Geweldig. En dan is het hier toch een leuk veld. Ja, absoluut. Er zijn 150 man. Steeds wat tro. Er winnen nog wat kaartjes te krijgen bij de klasse. Nou, de meesten die net in de arena zitten, die zitten wel bovenop het dik. Bij het PM-kanaal op het Bregen, want daar stiert het knap vol. En als bij de bierrijkers, nou, dan gaat het al mooi richting de 1000 man. Precies. Nee, we krijgen wat dat betreft ik weer voor uw geld. Het maakt helemaal niet uit. Als de Fries erbij zijn, dan is hij extra geprikkeld om het werk springen. Ja, dat is dan het merkwaardige in het vierlepen. Dan in één hij 3 sprong tegelijk en dan in één met 2 hele minuut niks. Nee. Nog kinder weer 3 Hollanders, nee, 2 kinder kleer. Ja. Maar deze pakken we eerst. Thomas van Midden. Oeh, ik net een lekker oor in, hè? Net een lekker oor in. Nee. Broertje van die Wouter van Midden. Nee. Maar Thomas, die doet het zag ik net. Compleet mislukte sprong, zoals je ze kennen. En Fabienne Overbeek, tredje 94. Daarmee mist zij op dit moment de top 3. Ja. 4e. Maar dit is ik een kanon, hè, uit het Hollandse kamp. Hier ben ik er net van nou.
Liek het ik ontspanning te hebben. Dat ik zat de grimas op haar gezichtje. Natuurlijk een stukje verbetenheid. Maar ik een stukje ontspanning. Concentratie bij Fabienne Overbeek. Orin is goed, Isprong is goed. En dan stikt die stok juist de 4. Ja, en dan liet ze toch aankomen. De Hollands kampioenen op die derde en laatste sprong. Maar zij zit in de buurt van het ideale punt. Ja. Terwijl zeker het bok, maar ze krijgt 4,50 hier. En die heeft toch nog wat verder dus. Het gaat maar om centimeters, maar je weet nooit wat goed voor is. Voor haar jammer dat ze met 3 centimeter achterbloed op Davy Groot hebben. Ja. Guus Hoogland, die zal hem eerst richten op die 18,30 meter. Dat is de top 3 notering. Daar staat nog verder, hè, maar dat Santje 12 vindt. Precies. En daar zult dus wat bij maken. Oh jee. En dit zult er net verkeerd doen, hè? Die rug niet. Oeh, zo dus. Nou. Hij geeft nou wel een licht beetje in koers. Ja, hij liet het zelf al te zeggen. Nee. Meestal is de Lieper zelf die het als eerste in de gaten hebt. Op de polstok verspringer in dit geval. Ja, de drompel leidt daar ook heen in die groep vanzelf. Molles, mooi. Mooie lengte qua stok hoor, dus er zit volle meer in. Wat er straks iets met tijd, hè? Ja, en dan staat dadelijk klaar voor Friesland. De man die al 2 keer eerder Nederlands kampioen waard. Van 1 keer hier in Burgum. Ja. De eerste keer weer in Driels. Dat weer toen echt maar een PR. Toen roemen 20 een hele meter. En nou moet er het nog zien in die top 6 te komen. Arne Galema, eerste sprong boeten de sector, net opmetten. Had dus nog 2 sprongen te goede. Ja. Om hem in dit geweld te brengen. Want dat het je Spaans gaat, dat is wel duidelijk. Ik had gewoon hoe lang die man nog bezig bent. 2012 al Fries kampioen. Hij is inmiddels 36. Deze Arne Galema. En nog zo'n geverskriet. Ja. Maar ja, dat ben dan toch. Ik kan Arne Galema, die moet het nou wat van Friesland. Hè? Nart liet dat nota even wat zitten. Let we hopen dat Arne. Dat is het goed, maar hij had nou de pols correcte 4 en echt Arne liet het aankomen op de derde voorrondesprong. Jongen. Ja, nou ja, ze hebben nog een sprong, dat is het voordeel. Maar op dit moment moeten we ook constateren dat ze hun compleet stikken bieden op alle Hollandse geweld. Nou, deze vrouw zal genieten. Marit van der Waal, want ja, het is bekend. Zij had jaren last van die wedstrijdspanning op de titelstriden. Nou, intussen is ze al 4 keer Fries kampioen geweest, dus daar liep het ze al wat doorheen. Ja, spreekt meestal haar beste wedstrijden op bij de Jonathan Rodewicke. Ja, dat weet vaak ik voor het Nederlandse records. Precies. Maar die NK-titel, die ontbreekt nog. Ja, die moet er gewoon bij. Ik bedoel, ze is zo verschrikkelijke goed. En die komt hard aan natuurlijk. Je wil in elk geval deze naam op de beker had. Ja. Nou, kijk ze nog wat bij die 54. En dit ziet er goed uit. Dit ziet er goed uit, want het kennels, dat gaat een stuk verder. Richting de 16 meter. En nu komen we in de buurt van de afstand waar het echt om gaat. Marit van der Waal zit lekker in de wedstrijd. Yes, joh, er ontspannen uit. Ja, Mr. Shen, ik won een big smile op het gezicht tijdens de oorlog. En dan klopt het ook, hè, technisch. Ja, en dit nog gisteren rap. Ik bedoel, sterk. Ze kan nog volle verder. Ja, maar die de stok nog stil krijgt, dan kan het hier echt wel een Spaans gaan straks. Precies. Nou ja, we gaan er net vanuit dat Rutger Haas er nog verder springen gaat. Dan die hier de ultieme dreamsprong, 2053. Maar ja, ze is nooit. Nee. Hij had misschien zien dat burgemeester Jeroen Gebben nog droeg hier. Ja. Dus even een bommetje die kant uit. Nou. Ja, Marit. Wat komt er op het bord? 31. Sjurres. Ja, dan maar even verder als het FK. Toen hier ze genau gewoon zegtje 24. En er is op een NK net zo vaak veel sprong, hè? Verleden die weer het Santje 08 van Sigrid Bokma. Klopt. Maar dat weer de enige centimetersprong eer op een NK. Ja. Dus, en het is hard 12 sprong nog maar. Precies. Nee, Marit zit heerlijk in de wedstrijd en had nog 3 sprongen te voeren, inclusief finale. Klopt. Drie kandidaten uit Holland. Ja, Heid Riens zocht van afstand dat het goed is. Hendrik Bokke-Haanstra, de orentrainer en ijs van het Heidenskip. Hebben we kapper geweest. Als die vrouwen hun zag presenteren, dan gaan zij het ook goed. Ja, nee, precies.
En dan hebben we Rutger Aanstra natuurlijk als junior van het Heidenskip. Die afdeling lid voorlopig zien. Dat is op het juiste moment de goede vorm. Ja. Lekker hè? Even een ijsko. Precies. Het is ook een mooi zomer in Friesland. Ja, nee, het is schitterend waar. Rian Baas. Ja. Ja, 20.04 demonstreert Rian op dit moment wel op een wip trouwens. Ja. Zesde. Jongen. Dat is gewoon zesde. Precies. En we zijn vorig jaar goed in Mal. Toen hebben we 6 maar de 20 meter in de voorronde. Dus dat hebben we nou dus ook al. Dat hebben we nou in de eerste ronde al. En er zit Naat Bronsma er net bij. En er zit Arne Galema er net bij. Dus, en Isbrand net. Nee, en Isbrand net. Maar die en Bart is ophouden en Theo is geblesseerd. Ja, dus. Rian Baas. Regerend Nederlands kampioen. Nee. Nou ziet er te diep in de pols. En kan zelfs hij hem net over de derde punt krijgen. Nee, we hebben een hele matige tweede ronde bij de senioren. Dat is eerlijk met bewijzen. Maar ja, wat hoor je eigenlijk? Precies, er wordt al een protte wegen. Erwin Timmeraars die noteerde die 2090 nog in die tweede ronde. Een super afstand trouwens. Hè? Ja, Laura Maaien overigens ik een PR hè, van 16-0 zo'n. Ja. En die wappert hier een heel eind de goede kant uit. Ja. Laura Maaien, de tweede vrouw van Holland. Ja, die won in eerste instantie richting de 1451 van Sigrid Bokma, de regerend Nederlands kampioene. Hidde van Dam bij de junioren, die wordt richting de 18,30 meter van Minne Smit. En dat gaat nog net gebeuren. Net. Ja, dit weer een ouderwets bommetje. Nou, die man die weet er nou... Ja. Dat de handdoekjes wel even besteld worden kennen. Maar goed, het jouwt gewoon de mat weggewerren, want met zeesprongjes komen je nergens meer. Nee. En dat is toch, dat is gewoon op een bijzonder hoog niveau hier op dit NK in Burgum. Ja, dus juist zowel bij de senioren als bij de junioren. Er is zo'n mega afstand al deel zetten. 21-42 bij de senioren en 20-53 bij de junioren. Dat de rest ik denk van ja, ik kan nog wel een beetje die polstuk op zeef zetten. Maar daar red ik het nooit op. En Laura Maaien noteerde gewoon 14,76 bij de vrouw. En stiet er mij tweede. Ja. En dat betekent dat Sigrid Bokma voorlopig naar het vierde plakje verdwijnt. Maar die zit wel goed in de wedstrijd. Met 14,40 en 14,51. Dus de polstuk direct tot vierde. Dan hoop ik dat er nog een dikke 15 meter sprong sowieso uitkomt. Misschien wel meer. En Tessa Kramer natuurlijk, die zet nou de polstok. Dit is een... Treije Frieske truien. Haar broer inderdaad, Sietse Bokma. Tessa Kramer is door de Frieske trui. En dan bij de junioren komt dadelijk Wisse Broekstra als klassementswinnaar junioren. Maar eerst deze Sietse Bokma. Ja. 20 Alve is voorlopig het vierde plakje. Maar dat is vreemd genoeg een magere afstand. Ja, zeker. Op deze dag. De meeste kampioenschappen stiert er op het podium. Maar je hoort absoluut nog net. Hij ging wel heel makkelijk. Dus laten we hopen dat er dat terugbouwen kan. Zult er weg goed uit. Ja. Maar houdt er maar op. Nee. Hij zocht het. Het had geen zin om hier nog energie te steken. Te vier uit koers. Ja. Dus dan groeit echt derde spanning. En deze dame, Tessa Kramer, die maakt nog naar de top 3. Ja. Die 14,50 van Demi Grootheden, ja, dat is toch een afstand. Die Tessa Kramer in goede doen, makkelijk wil jeppen ken. Die al geregeld dik over de 15, verbeteren HPR naar 16,69 zelfs dit hier al. En in potentie denk ik dat zij die centimetergrens onkennen. Ja. Mits die eerste slag klopt. Precies. Eerste slag, die maar goed. Ja. Wisse Broekstra. Oei. Wat hier die graag getrommeld. Ja. Die had het kritieke punt van de pols echt vond. Zeker weten. Maar Sint-Tellers stiet met 2 weersprongen op 0. Dus... Ja. Want hier zit een hele soort dreiging in. Die is zo die 2053 in de knallen kennen. En dan mogen we toch constateren dat Werde Frieske truien net excelleren. Nog net. Nee. Nog net in ieder geval. Nee. Verrassend. Oh, Hanneke Westert bij de Famkes. Ja. Die deed het prima. Die is de uitzondering. En Rutger Aanstra. Ja, precies. Nee, die maar die had geen trui aan. Nee, want die had Wisse Broekstra aan. Het was een trui aan, maar geen leiderstrui. Oh jongens, dat dit aan rug gaat.
Ja, en dat er wat fout. Ik ken het eigenlijk net zezen. Haast niks. Maar ja, dat is veel hebben. Het verschil tussen top en flop is met het oog niet waarneembaar. En toch zit er verschil in. Precies. Je bent 4 of je bent wierd. Ja. Jacco de Groot. Iepene mei 2094. Ja. En dat hoe makkelijk. lang net maximaal. Nee. Gaat het echt nodig, deze spanning in de wedstrijd? Is dan zijn best meestal. Wel leeg, maar dat is hij stijlig, man. Ja, maar nou kan de stok net bij hem krijgen. Safia net? Nee. Nee, echt van Jacco de Groot. Ja, is de druk groeit. Ek in Holland is hij net meer onverslaanbaar. Nee. In de breedte 4 was de beste, hè? Ja, het klassement wel. Maar de concurrentie is sterker, man. Hij is sterker, man. Maar ja, die echte hele 4 afstand is toch al bij Perry. Ja, nou. Reinier, ze krijgt 9 meter 28. De coming man in Holland. De gedoodverfde opvolger van Jacco de Groot. En die had hem nog wel te pakken, hè? Die had hem nog wel te pakken. Maar kinderen, hoe de top en hoe het bal zien. Net toe het baltje. Wel heel 4. Ja. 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 Het is net onmogelijk voor Reinier Overbeek. Persoonlijk record 21-38. Maar voor hem is 20-53 wel een bloed. Dit is hij net wint, deze druk. Hij maakt er achterom. Ja. Hij maakt altijd iedereen achter hem aan. Precies. En dat springt oors. Ja, daar heeft toch helemaal gelijk op, Erik. En dat kan wel eens in het voordeel werken voor het. Ja, Demi Groothedde. Die had hem echt te pakken. Nou, Demi Groothedde. Hallo. Deksel. Nou, die gaat nou richting het blauwe boot. Ja. En het blauwe boot is volgens mij het Famkesboot. Ja, dat zou 50-40 wezen. Ja. Daarmee dat ze wel goede zaken. Zeker. En daar is ik blij mooi. Treden, maar ik denk dat ze naar de tweede plak klimmen. Ja. En dat mij een toemer die ja, je corrigeert hem. Ik nog aardig. Ja. Zwipt had eruit. Ja. En is er blied mij. En terugte. Want ja, op ieder moment denk je dat je net meer mij kent met NK. Dan toch nog. Precies. Jo binnen de touw bij tussen staan. Want Reinier Overbeek noteerde 9 meter 70 bij de junioren. Stiet er mij op de tweede plak. Jacco de Groot kwam nog tot 9.05. Maar wat ook Demi Groothedde. 15 meter 48. En daarmee is zij roem tweede. Ja. Achter Marit van der Wal. Dus toch nog een hele aardige tweede ronde. Ik heb me verstellen, want er ben aardig wat afstand verbeteren. Jan Teerde, wordt dit zijn laatste NK-sprong of komt er nog een vervolg? Dan maakt hij roem over de 20 meter en dat zit er net in. Het seizoen van Jan Terenauta komt hier in Burgum ten einde in de plompje op de Jent. Nou, ik riem met Dirk weet het. 18 meter 30, dat is de drompel. En dat zit er natuurlijk op zich, als alles mooi zit. 1844 zelfs. Guus Hoogland. Oh, 1844 is de drompel. Ja, wijs gelijk. Ja, jongen, zie je een stiekem toch heel nog een stukje verder. Precies. Maar dit doet hem echt net. Nee. Spietig, want hij had een dikke 18 meter in de vingers normaal sprutsen. Maar het komt er hier net uit. Nee. Ja, had het ik droog gewoon verhoezen naar een orenstad, daar orenstudie. Ja, dat kost al je trainingstijd. Ja. En daar een oud-kampioen, hè. Dimfie Baars van Rooyen. Ja. Zij weet wat het is om Nederlands kampioen te wezen. Is dat meerdere keren best. Wie de grote rivale altijd van Marit van der Wal. Echt voor het Nederlands record. Zij is nog tot Santje 50 kwam uiteindelijk. Maar toen ging Marit erheen met Santje 89 en 18 jongetje. Ja. Toen weer het definitief. En ja, Dimfie Baas van Rooyen is intussen stoppen als staplepster. Maar had natuurlijk nog een rol als coach hier voor de Hollandse vrouwen. Ja. Laatste kans voor Pieter X. Westra. Ja, die had
die had haast een PR nodig. Ja. Maar dan mag het eruit komen. Dan mag het er nou uitkomen. Pieter X. Westra. Ja, en Orion Broek hier. En in die top. En dan komt de PR. Oh, dit is een fantastische sprong van Pieter X. Westra. Heerlijk. Een heel dik persoonlijk record. En ik denk dat ze hier het tweede plekje gewonnen. Ja, absoluut. De ultieme sprong. Tenminste, het zit op haar thuiskans hier. In de buurt zitten van die 15 kilometer. Kun je dan stilstaan? Sure. De haan oerentop. En eruit persen. En vooruit. Ja. Nou, een voorbeeldsprong. Ja, absoluut. Op dit moment, want... Oh jongens, 15 meter 64 ja. met stip op 2. Pieter X. Westra. Maar een heel mooi, dik, nij persoonlijk record. Ja. Thomas van Midden. Thomas van Midden. Hallo. Thomas van Midden, die had een hele brede dreiging. Ja. Maar gaat richting juniorenbatten. En wie dus dat er niks bij komt bij die sprong van hem. En dat het dat zien toernooi erop zit. Ja. Het zelf van zijn broer komen matten. En die staat comfortabel op in. Alleen nog het weer volgens mij Erwin Timmeraren. Oh, sorry. Klopt, hè? Ja. Ik ben even te gauw. En die hield 20 jongen. Ja. Dus daar ben we nog net helemaal van nou. Dan wordt het een heel overhaal niet. Nee, maar dat... Ja, dat is helemaal gelijk. Excusez-moi. Bij de junioren. Ja, het broer. Harmen Timmeraren. Het broertje van. Ja, die werd het dik. 18 meter 44. Ja, PR is jongetje 02, dus wie weet. Ja, leert in Holland zelf. Maar alles moet wel kloppen. Ja. Maar kwalitatief, wat een wedstrijd. Ik ben de vrouw, die zullen we straks in, maar wat we test sprongen, jongens. Hier is de junior. Harmen Timmerarens, de leger in en dan in de sprongeloer. Nee, die giet ons net zeer dan. Ja, en op de middelste batten, daar stiet de polstok kleer van Nart Bronsma. En dan ben we naar Fries kampioen en Fries recordhouder. Die wonnen toch eigenlijk mooi, hè, die finale, jongens. Die hebben we nodig in die finale. Zo simpel is het. Maar hij had gewoon nog niks. 2 biersprongen. Ja. Julia van Eyck. De nummer 6 bij de vrouw, hè? Ja, die zocht ik dat een hele eind. Kijk, een dik PR had zij nodig. Haar PR lag 1 centimeter onder dat van Pieter X. Maar die heeft er 60 centimeter bij. Dus dit is echt haar laatste kans. Dat is natuurlijk vrij pittig voor Julia. Julia van Eyck. Kan die nog haar mengen in die strijd? En het is een redelijke sprong, maar het is net genoeg. Dus echt die verdwijnt van de list. En dan attentie voor deze man. Want die stiert gewoon op het neer. Het is alles of niks voor Nart Bronsma. Zie je, spring ik net even op 27.04. Dat is momenteel de 6e afstand om de finale te hellen. Een 20 meter sprong, dan moet alles wel kloppen. Dan moet er al een heel protocol in. Nou, let wat hoop in hart. Hoe in die oren, die is weer hele grote passen. Ja, ja. Nee, de gang is, het is helemaal mis met Nart Bronsma. En dan maken we dit echt wel de eerste hele grote verrassing nemen van de Fries kampioen, de Fries recordhouder, is al in de voorronde uitskegelen op het NK. Ja, 3 keer letterlijk en figuurlijk kopje onder de oren. Die roemt van geen meter. Neem maar dat we de sprong straks nog een keer in slow motion krijgen. En dan zie je hem dat die laatste passen met vies te groot. En dan gaat alle gang uit die jongen in. Ja, die stok staat natuurlijk op scherp. Ja. Ja, dan hoeft dit al niet meer. Nee. Als die loop net goed is en die zweeffase klopt net, dan is alles ernaar wassen neus. Want dat had dan geen zin meer. Als de balans opmaken, dan zal Nart zelf zeggen, ach, ik heb de NWM-titel, ik heb de Friese titel en ik ben het hooit worden. Dus Simmer hier minder ken. En zo is het, ik. Ja, hij hier natuurlijk zien explosie op het FK. En misschien is daar toen ik wel wat druk van het seizoen aangang, maar ja. Nou ja, Minne Smit, hij weet het. 1830 is mooi, maar 1844 van Guus Hoogland, dat is de drompel voor de finale.
En hij wil natuurlijk mee. En hij wil mooi. En wij willen hem graag mooi hè. Dus hopelijk gebeurt er iets moois. Minne Smit. Laatste kans voor Minne Smit. Oh, een keer weinig hoor. Wat scheelt het weer een beetje. Jammer, jammer, jammer. Bijltjesdag voor de Friesen. Want echt Minne Smit is uitskekelen op dit NK. Ja. En wat het teken voor deze staan. Ja, Nederlands Famkeskampioenen in 2016. Nederlands Vrouwelijkskampioenen vorig jaar dus. Met prachtige Santje 08 hier in Burgum. En nou staat ze gewoon vierde. Maar ze stiet gewoon vierde. Nog. Aan de andere kant, ze zit goed in de wedstrijd. 44, 59. Dus ik heb alle hoop dat Sigrid Bokma nou wat heel moois van dit. Kent er nog wat bij. Sigrid Bokma, nou troklimmen. En nou troklimmen. Dit is 16 meter. Ja, dit is precies op het goede moment. Ja, krijgt net verder dan de 16:21 van Marit van der Wal. Maar dat is knap, hè? Ja. Op het moment dat het echt maakt. Ja, haar coach Marit Dijkstra, die houdt de welbekende schouderklopjes. Hier hebben we Thomas van Midden. Die moet hem ik nog plaatsen voor de finale. Matige oren in. Maar, nee, die oren is dus inderdaad te matig. Sigrid Bokma, dan hebben we pieken op het moment dat het maakt. Ja. Ja, 15 meter 89. En dan staat zij gewoon in één keer op de tweede plak. Sigrid Bokma. Ja. 15 89. Ja, een baaswedstrijd bij de vrouwen hier. Poep, poep, poep. 16:31 Marit van der Wal. 15:89 Sigrid Bokma. En 15:64 Pietrix Westra. Het moest gebeuren. Ja. Ze wist het. Ze klimt hem redelijk stil. En dan gaat die meters maken worden. Want sterk is ze wel. En ze had nog een heel stuk oor. Maar het is voorlopig genoeg. Want ik denk dat dit genoeg is voor de finale. Ja. En het zou wel lekker wezen, Frederik, dat we 3 Frieske vrouwen in de finale krijgen. Want dan heb ik het vermoeden dat er een Frieske vrouw, Fries vrouwelijke Nederlands kampioen wordt. Het kan nog. Maar dan moet Tessa Kramer heel vier springen. Want die Demi Groot hebben er nog goed wippen. Nee. Ja, Sigrid Bokma. Nee, Demi Groot heeft de luiter op dit moment uit. Op dit moment, dat het zo bloed dat nou is. Pietrix Westra, Sigrid Bokma en Marit van der Wal. Ja, het veroordeelt maar die minuut, Frederik. Je moet zo scherp als een mes wezen als commentator en analyticus. Het is hartstikke net waan, maar we doen het best. Guus Hoogland. Zo. Guus Hoogland. Nee, maar te boot werken en dat is vaak een verkeerd teken. Want je zou die pols sjorren, maar dan gaat hij net de kant op dit je gaan willen. En dus is Guus Hoogland kleer. Nee, zit in de wachtkamer bij 18:40. Precies, Hidde van Dam kan hem nog uithelling. En Wisse Broekstra, mijn naam. En daar blijft het gewoon tot de laatste sprong spannend. Ja. En dat geldt ik van deze Fabienne Overbeek. Die shirt dat die Frieske vrouw enorm te keren in. Maar zij weet natuurlijk ik, maar dat prachtige PR van 16 meter 18. Ik ken dat ik. En dit shirt er terug niet ik heel goed uit. Oeh, nee, ze draait. Ze draait. Nee. Nee, en dan is dat toch één kandidaat minder. Fabienne Overbeek blijft hingen op die 13:95. En dat is het zo'n plak. Ja. Nou. Arne Galema. Ja, alles of niks voor Arne Galema. Ja, we kunnen wel hetzelfde riddeltje aanspelen in Blue. Ja. Want dat weet ik al mijn Nartsa en ik al mijn Isbrand. Maar we zo'n toch graag een van die jongens mee willen. Ja. Hij gaat de pet opzetten. Het maakt één keer kloppen. De loop, de zweeffase naar de pols en die eerste truien slagen. Die goed binnen, dan kent. 1, 2, 3. Dit liep het beter. Dit liep het aardig beter. Ja, dit is heel aardig, toch? En ik denk dat hij hem in die top smelt. Hoe? Het is nog net super. Het is ik nog net. Nee. Oertjoegen, maar je moet eerst ergens komen om die titel pakken te kennen. 20 is voor Rian Baas, die komt ik nog een keer. 2011 is van Sietse Bokma. Het is dringend geblazen onder de top, jongens. Oh. Dus ik ben heel benieuwd dat die 20 ervoor komt. Dat weten we zeker. Wat een topniveau nou al. Ja, 20 zonder 20. Dat zijn wel lekkere centimeters, hè? Ja. Heel belangrijk wat Arne Galema hier doet. Hij tikt even een paar jongens naar onder in dat klassement.
En nu staat Sietse Bokma op een web mij 20 meter over. Als nummer 6. Ja. Rutger Haanstra. Goh, wat zal die hier heerlijk omrennen. Nee, Fries record. Dik onder leiding. En wat kent er misschien nog meer? Ja. Oeh, het zit er weer heel dichtbij. Dit had er eerder niet een rondje in mijn stok. Toen kwam het droehoer. En nu is het een weerpak. Ja, hij maakt hoopje dat een Ranier Overbeek misschien Joert eens even een keer een ietsje mindere dij had. Ja, precies. Of in ieder geval geen topdooi. Nee. En natuurlijk Wisse Broekstra, dat weet hij, die kent je ik kwam. Maar goed, dat is dan een collega Fries. Die kun je dan toch wat meer misschien. Maar dan heb je dus een Fries record en dan ben je nog nergens wist van. Nee. Dat zei iets voor het niveau. Precies. Maar ja, deze dame kan ik smilen. Ja. Want die weet al dat ze nog steeds zo'n kop zit. En zit lekker in de wedstrijd. Nou. Nee, ja, daar ongeveer met de pol straks. En dan riocht terug. Ja. Ze bloedt onkop bij die 1631. Had jongen dat Sigrid Bokma aardig in de buurt kwam met die 1589. En dat Pieter X. Westra de tweede Fries in is die voorlopig in die finale zit met 1564. En bij de senioren weet deze man dat hij op dit stuit als regerend kampioen boeten de top 6 valt. Ja. Maar een keurige 20-0 fjouwer. Dus echt voor hem moet het nou gebeuren. Is dit wel het moment om even te zitten? En dat wordt het net. Nee. Want hij mist dus. Oeh. Ja, want en mijn gebit op de stok. Dit is de nummer 2 in het klassement, hè? Ja, dit is wel een hele grote deceptie. Ja. Dus echt de regerend Nederlands kampioen leidt er ook gewoon in Burgum. Wat een verrassende ontwikkeling hier bij de senioren. Ja. En hij baalt als een stekker. Ja, natuurlijk. Want hij hier de mogelijkheid om als 3 keer op Riga die titel te pakken. En in 1 klap is alles over. Dat is uniek. Vliegen hier baas van Friesland en nou net eens finalist. Nee, en ik denk als dan 20 fjouwer de begint, maar dan denk ik, nou, ik zit in ieder geval in de finale, ik kan op fjouwer sprongen, dan zullen we het vanmiddag wel. Dat wie, ja, die is ook altijd zo. Ja, maar als dat net iets genoeg is, ja, dan ben je in Burgum. Dan denk je wel even bij jezelf, wat is je reageerde? En de sport ontwikkelt hem terug. Precies. En nou springen de junioren 20 meter. Ja. Dus het zijt iets oer hoe deze sport hem toch terug ontwikkelt. Ondanks een kwart coronaseizoen wordt er gewoon top presteert. Hidde van Dam. Wat doet Hidde van Dam hier, hè? Jongen. Nou, die kan echt wel eens solliciteren naar die top 3. Hidde van Dam. En deze dame, Laura van Maaien, die staat gewoon bij 4-6 zondag op het 5e plak. Komt er dan toch nog een Hollandse dame in die finale? Nou, dit ziet er wel goed uit. Oeh, dit gaat richting dat baltje. Maar ja, die Friese vrouwen die hadden er ook gewoon zo heel lijn. Maar ja, 50 fjouwer is 60. Pieter X, Westra. Ja, dan komt ze net op dat. Nee, komt ze correct net op dat, hè? Nee, denk het niet. Goh, wat een wedstrijd, jongens. Hidde van Dam, wat noteert hij? Ja. Want die had toch wel zijn beste sprong in zijn laatste ronde. Ja, en dan 58 en dan wipt er erin. Ja, tenminste, of is de Broekstra? Dat is de vraag. Nou ja, voorlopig wipt hij Guus Hoogland eruit. Ja. Steert hij te redden. Precies. En nou moet er maar hoopje. En dan weet Wisse Broekstra, ik met 10. Daar moet ik eerst nog heen. 8,50 meter. Dat is gewoon de drompel om in de finale te komen. Ja. Kiels en Perelien, dan ben je daar een Nederlands kampioen mee. Bij die junioren. Ja, het is een niveau om te smullen. Sietse Bokma. De nummer 6 nog. En die weet dus dat hij finalist is. Ah, dit zit er goed uit, Sietse. Maar hij giet wat naar rechts. En dan zit die topsprong er dus net in. Maar hij is al finalist, want alleen nog Jacco de Groot komt nog naar hem en die staat al boven hem. Dat is lekker. Dus dat is het goeie ijs. Maar Sietse Bokma zal net tevreden wijzen over deze sprong. Nee. Maar hij weet dat hij nog twak in maakt.
En dan vallen nou de laatste definitieve beslissingen. 2 Frieske truien op een batten. 1 van Wisse Broekstra bij de junioren. Nog geen finalist. 2 wie het sprongen. En straks Tessa Kramer bij de vrouwen. Maar eerst deze man, Wisse Broekstra. Die man die hier Safiers Jeppe ken. 20-22 bij de jongens vliegen hier. Ja, hij behoeft 10 centimeter minder. En dan Joert nog een keer. Ken het nou? Ja, nou. Het ken zeker. Ja, dit is een hele vierder. En dan komen we nog op u. Ja, mooi hè. En de fanclub. Ja. Hij had de hele fanclub hier in de hoeken zitten. Geweldig. De Wisse Broekstra fanclub. Ja. Flikt die het dan toch? De hele Kees van Wezen die zit hier op een bult. Geweldig. Jongen. Echt in de laatste kans die er had. Ah, coole kikker hè. Mooi. Hupsakee. Nog net eens helemaal in het topje. Nee. Oh. Wat komt er op het boer? 90 meter 92. En daarmee is hij voorlopig tweede. Ja, en dus wist van de finale. Maar die junioren moeten haast 20 meter springen om de finale te helling. Man. Het is echt net normaal. Nou, hopelijk put Tessa Kramer hier moord uit. Het is de ontwikkelingen in de wedstrijd. Dat er echt Frieske Trui en Wol in de finale komen kennen. Want zij zit er nog net in. Nee. En zij zal een Frieske concurrent uitwippen matten als zij mij wil. Precies. En dat is net zomaar niet. Topspanning voor de vrouw die Vline Ier Friesk kampioenen waard. Dit hier een prachtig PR-lepte. En no meidel naar de finale. Ja. Maar ook iets te hut. Ik denk dat de hut niet. Ik denk nee, het is de min. Ja. En dan zit dit seizoen erop voor Tessa Kramer. Prachtige prijs natuurlijk, die Frieske trui. Gemiddeld ben je dan de beste. Ja. Maar op deze titelstriden gaat het om die uitzetters. Precies. En die hier zijn net. Dit hier. Jacco de Groot. Ja, stiert nog steeds te hè? Ja, 20-94. Maar kent er wat bij? De Jacco de Groot kent er wat bij. Nou, hij had hem nog weer aardig gedwang. Komt in de buurt van het balsje. ja, geen Smiddenboom komt nog bij een grootcijfer. Ja, zo werkt het hier net. De humor is er nog. Het zal goed voor de ontspanning wezen. Maar hij blijft wat. Ja. En dit is een hele ongewone situatie van Reinier Overbeest die gewoon redden. Ja, het is... Dat gaat hij nog nooit meemaken. Maar goed. En hij wil redden van Want hij mat in eerst hoe 2 man hinnen. Ik denk toch dat er enigszins de stress die neemt het wat door. Want hij is dit net wend. Nee. Maar schreeuw hem nooit al, want de NFM flikt het in de allerlaatste finale. Ja, en toen zag je Paken naar de wedstrijd. Ik wist het al. Ja. Van hij bot het wat bij de rest. Nou, dit is geen botsie, hè. Dit is nog even... Hij is nooit iets schakelen, maar hij had nog nooit zo onder de bak, man. Nee. Wat een toernooi ontnood, maar de finale is nog komen. Ja, absoluut. Wij hier nog in het begin van deze uitsturing een prachtig compilatiefilmpje van Vline Ier, hoe het hier gang nou. Dat filmpje is nogal vast overtroffen qua afstand. Ja, we kennen... Het is smullen, absoluut. Ja, en dan is dit de enige Hollandse kans nog op een Hollandse vrouw in die finale. Ja. Want zij staat gewoon vierde met 15-48. Ja. Zo van Pietrix Westra natuurlijk een geweldig wezen. Hier in Burgum. Ja. Mooi dat PR en dan de finale in. Maar goed, Demi Grootheden het net van niks. Die prachtige leiderstrui, jongen. De gele trui van het Hollandse kamp. 16 meter 30 als PR. Dit hier al vaak voor de 15 hele meter. Dus het kent zeker. Maar nu moet het gebeuren. Zit er nog wat in voor Demi Grootheden. Kan zij nog één keer dan een uitzitter produceren? Ik denk het net. Zeg je het uit koers. En dat zou dan betutten dat de drie Friese vrouwen strijden om het goud. Dus één titel van Friesland is al wist. Ja. Alleen de namen nog net. Ze hadden bezocht, Demi Grootheden. De 3 ging weer direct. Maar ze gaat toch uit koers. En dan weet ze het al. Ja.
Het zit er krekt net in. Wolver 15 meter. Die hebben gewoon 15 tolven nog. Als ik goed jet ha. Dan spring je een fantastisch toernooi. Maar zit je gewoon net in de finale. Nou, laten we dan maar eens even de list opmeisje van de finalisten van de Famkes. Susanne Mulder, eenzaam niveau tot nota, 1540. Hanneke Wester dit mij namens Driels. En Inger Haanstra namens het Heidenskip is de derde finaliste, de regerend Nederlandse kampioene. En dan zoeken we wat de jongens die in haar. Ja, Roy Velers, een klasse apart. Ja. Jongetje 33. Karsten Klarenbreek, heel keurig. 1898 staat hier. Het mat 1838 wijzen. Dat is gecorrigeerd. Ja. Willem PR. En Rick Cassant, Santje 95. Die gaat als derde Hollander mee. En hier krijgen we dus Savisa, een Hollandse winnaar. Klopt. Ja, daar lezen de balsjes. Maar wij gaan natuurlijk naar deze storm. Want dit ziet er echt weer fantastisch uit. Ja. Rutger Haanstra, Nijfries record. 2053. Wisse Broekstra, regerend jongenskampioen. Jongetje 92 als tweede. En de grote kampioen, Reinier Overbeek. Hij stiert voorlopig gewoon redden. Maar jongetje 70. Wat een topfinale. Noal. Ja, dat kan alle kanten nog uit. Dat kan alle kanten uit. Bij de vrouwen, Volslijn, Frieske podium voorlopig. Ja. En dat blijft het ook. Alleen de volgorde. Marit van der Wal, keurig, ja, 16:30 eerste. Sigrid Bokma, laatste voorrondesprong, 15:89. En Pietrix Westra met dat prachtige PR, 15:64 als derde mei. Ja. Super presteert van deze categorie. En dan blijft er natuurlijk nog in je categorie oor. En dat ben echt net de mensen. En Sjorre, Wouter van Midden. Wat een afstand. 21:32. Jacco de Groot, die pakt echt nog even de 21 meter. 21:03, maar is gewoon tweede. Erwin Timmeraars, keurig, 20:90. Eerste Fries, Arne Galema, toch nog 20:20. Lucas van Eyck, de runner-up uit Holland, 20:21. Vijfde en Sietse Bokma, met de hakken oer de sleet. Ja, maar eerder. Hij zit erbij als nummer 6. 4 Hollanders in 12 Friezen. En Sa zal het straks alle keer barematten. En als de finalisten er klaar voor zijn, dan zou ik u willen vragen... Gerrit de Boer die staat al klaar te wachten op Hendrik Murk. Hendrik Murk die had het vanzelfs druk, want die zit hier commentaar aan. Die is al onderwijs. Nee, Gerrit de Boer. Want ja, dit vraagt natuurlijk om analyse. Dit is een kampioenschap. Ik denk dat we de afstand nou bij elkaar optellen. Zo'n dat dit al een nieuw record is qua meters wat je delzet is. En dan moet de finales nog komen. Gerrit de Boer, ik zou zeggen, Jim, blikken nog maar even vooruit. Want dit is wel een heel bijzonder NK Noal. Ja, dan gaan we verleden hier een mooi NK gaan. Maar we beginnen dit hier toch dik doorheen. En dat is natuurlijk machtig mooi. Bij zo'n waar, zo'n publiek. En dan zo'n wedstrijd. Dit is volop genieten. En dan mag je de finale nog gaan. We rennen al een beetje let. Het is al 11:05. Dan mag je naar de finale beginnen. Vaak bij de wedstrijd een beetje jeder. Maar we zelf ook in de voorrondes nog even jongen dat het samen vreesd wordt. Om de situatie, de omstandigheden optimaal te maken. Nou, dat liep het op een manier te werken. Hendrik Murk, Haanstra, hij is van de commentaarpositie hier gauw Hinneflijn. Ja, de Freek had de klas nog even opnemen. Laten wij ze even in voor een bidel gaan. Beginnen we even bij de Famkes. Die Susanne Mulder, die docht het gewoon hartstikke leuk. 2 Friese Famkes in de finale, maar Susanne Mulder maar 15:40 stiert er lekker op. Zeest, klopt. Ik ben wel blij dat zowel Hanneke Wester als Inger Haanstra er dan bij zitten. Hè? De nummer 12 van het klassement. 15:40 is scherp. Maar Hanneke Wester, haar PR is heger. Het is een 16 meter sprong wel in de futten, denk ik. Dus je hoopt dat een van die 2 Famkes voor Friesland het wang giet. Maar hij stiet heel scherp. En ik denk voor Susanne zelf, daar zit ik nog wel wat meer in. Dus dat we dreig. Ja, misschien juist de ontspanning. Als je die vrienden kennen, dan kan je 4 komen. Hè? Klopt, maar hier is. Dus, hier weer naar de jongensfinale. Wat maakt daar nou van zes? Daar hebben we als Friesen net zo vol in te brengen. Nee, niks. Nee, het is jammer. We hebben toch prima jongens. Ja. Maar ja, we laten de jongens wel eens zien wat van de bal houden. Ja. Dan weet ik poer best weer. Het is kwart van die jongens springen PR. Ja, dat is wel op de wedstrijd, de belangrijkste wedstrijd van die hier, doen ze dat. Ja. Dat is klasse. En die Roy Velers, die liet nu ook van zijn allerbeste kansje natuurlijk. Maar een joggetje 33.
Dus ja, ik denk jongetje 33, dat is beslikken. De enige die ten nog hinnen kent is Roy Velers zelf. Ja. Zou eerlijk moest wezen. Ja, zou je het. Maar goed, verleden hier hier we Westerbroekstrijd die klasse, maar in 2022. Je weet het nooit helemaal, maar het lieke dat er hier een klasse apart is, die Roy Velers. Ja, nee, dat is clear, denk ik. Ja. Maar je weet het nooit. Nee. Zullen we naar de junioren? Zullen we toch een hele mooie en ik wil wat verrassende ontwikkeling. Een Fries record bij Rutger Haastra. Maar ik zei, ik bedoel, we zien het hele seizoen al. Rutger kan 20 meter springen. Maar 20 en heel is weer van orde orde. Ik bedoel, hij springt 20, 53. Ja, de ultieme droomsprong. Alles klopt. Hij doet ook alles perfect. Ja, en dat is maar 20, 53. Ja, en dan maar eens maar ouwachtje, want Reinier Overbeek wist nog lang net van nou. Maar natuurlijk, ik wist Broekstra. Het je dat jongensrecord op deze batten voor de hiel hebt met 20, 22. En die laatste sprong van Wisse. Ja, die zeer er goed uit. Dus ik denk dat Rutger op dit moment ook volle mee bezig is. Maar wat door die horen twee jongens, dat je nou eigenlijk hebt. Ik zeg ze hier, ik Delrin Wisse en Bart Helmholtz zijn trainer. Ja. En dan zei ze, ja, maar dit is clear. En als hij maar die ontspanning naar de finale tak kan. Precies. Nee, het is raar, hè? Want dan springt een nieuw Fries record. Dan denk je, nou, dat in de Nederlandse titel ik ben. Maar dat in al lang net zo. Dus hij had een borst in, het wordt te strijden. Let de rest het maar eerst eens even bewijzen. Maar je hebt in commentaar, ik hoor aan hier Overbeek dit net went. Nee. Maar ja, we zien hier het persoonlijk record van 2128. Ja, goedemorgen. Ik bedoel, die jongen kent echt volle verder nog. Maar ja, dat springt vanuit ontspanning dan een keer, hè? En nou, het moest het zelf. En zeg dan, nou die vierde sprong van Rutger. Dat rijdt hier net meer lekker in die wedstrijd kan. Dus, wacht je, hij had nou even tijd. Je kan even resetten voor de finale. En het wordt ongelooflijke spontaan. Ja. Want ik wist je Broekstra kent het wel, hè? Dus jazeker. Jongens op een Friese kampioen is daar wel degelijk aanwezig. We hebben echte finales. Die zit echt wat op het spul. Ja. Het stiert alweer al heel scherp. Precies. Ja, er is van Midgie. Ja, verschrikkelijk goed weer. Ik weet er eigenlijk niet van te vinden. Nee. Bizar goed, werkelijk weer. Ja. Ging ik even naar de vrouw. Ik begin even met Sigrid Bokma. Want dan denk ik, die hier werd die pols volgens mij precies op de goede plaats. En werd die lietse hapering in het klimmen. Dan denk ik van, er zit meer in. Ja, nee, zodat Sigrid heel kalm omgaat, begint ze te twijfelen. Gaat wel goed. Ja, dan moet toch een coach achter is wat er gebeurt. Ik zeg wel dat het misgaat, dan is naar boven. Ja, zo simpel kan het wezen. Maar ja, dan moet je wel of luisteren willen, of die coach die moet even zeggen van, hey, hallo. Ik jou wel aan dat het misgaat. Maar ja, ze springt uiteindelijk 15,89. Ja. Prachtige afstand. Daar binnen de Hollanders die het al is. Ja. Het is een volslijn Friese finale. Klopt. Pietrix is de verrassing. Hè? Ja. En die wipt wel een belangrijk van Friesland. Die wipt er wel een Hollandse kanon uit de finale. Ja. Ja, die springt een prachtig PR, dus die hebben mensen hier slagen. Ja. En Marit vanuit ontspanning, die springt momenteel ik monsterachter. Want die zag ik echt nog wel verder springen dan die 1621. Ja, je zag dat Marit echt dat kampioenschaps, die druk werd ze al dit les van hier, dat liep het voort. Ja. Dus juist hoe ze haar concentreert, hoe ze oren in komt. Het is als maar een big smile op iets vanuit die stok. Ja, samen wordt het wezen. Ja, mooi. Ja. Dus, in ieder geval, die titel is binnen. Ja, die titel is van Friesland binnen. Daar horen we wel een fles Berenburg op te zetten. Ja. Nou, dan gaan we naar de finale bij de man. Voordat we helemaal naar de geweldige afstand binnen. Toen dacht ik van, goh, Draantje, wat ben ik blij dat Arnhem er nog even in staat. Ja, ik. Precies, omdat ik in potentie ken die 21, 42 voorbij. Ja. Met alles was slagje. Nou, Sietse zit er dan gelukkig ik bij. Ja. Maar we weten Sietse komt net gauw in 20 meter. Nee, dat wordt wel heel lang. En zeker in 21, 42. Ja. Nee, die stiet heel scherp, die Wouter van Midden. Dus, sluiten we maar die lijst. Ja, Wouter van Midden, Jaco de Groot als de grote topper. Maar Wouter van Midden, 21, 42. Goedemorgen, daar mag je maar even nog heen. Nee, er is maar 2 keer in die 50 in verder sprongen dan die afstand. Dus Sietse, het scheelt dan net. Nee. Nou, hij giet wat briek. Jammer. Ja, nou, maar dat betekent wel dat de wedstrijd weer begonnen is. Hendrik Murp mag gauw naar de commentaarpositie. Ziet ze het even heel driegend in de pols. Wij zullen genieten dadelijk van de finale die het al uiteindelijk is. Dus waarom naar Freek en Hendrik Murp? Ja, maar de tempo zit er vanzelfs in. Er is wat vertraging op rond, maar we binnen in die los bij die finale. De eerste sprongen in West. Rick Gazant bij de jongens. Santje 80. Ziet ze Bokma heel driegend in de stok, maar een beetje uit koers. En daar staat Kleer. De regerend Nederlands kampioen bij de Famkes, Inger Haastra, voor haar eerste finale sprong. De spanning groeit vanzelfs.
En ja, zij weet dat zij een persoonlijk record nodig had om de titel te prolongeren. Inger Haastra zit wel nog heel keurig in die stok, maar het gaat te vlug. En Inger had dus nog 1 kans om daar wat ont te verhoren. De sprong van Sietse Bokma is net opmetten. Die weer boeten de sector. En hier zien we Karsten Klarenbeek bij de jongens. Ja, die had al een lekker PR-liep natuurlijk. Van 1838. Maar blijft er voorlopig ik 2e mei. Ja, de jongensfinale dus vol slijm. Bezet toch de Hollanders. De vrouwensfinale vol slijm toch de Friezen. En bij de oren hebben we meerdere kanshebbers. Het moet altijd weer even op gang komen in die finale. En ja, het is extra, er wordt nou wegen. Er moet risico's genomen worden. Want ja, het had geen zin meer om een redelijk vierde sprongje te letten. Je moet er gewoon over die vierste afstand heen. En dat betekent weg je risico nemen. En valt die, dan best verder. En dan is het weer. Ja, nee, maar dat... Daartussen haast niks aan. Finale heeft altijd een soort weersprongen, omdat alles op scherp staat. En het ziet scherp, hè, Joort? Het staat ook griezelig scherp. Wij worden bedoeld als liefhebbers. Ja. En deze Lucas van Eyck, ja, die had natuurlijk kwartlijn 2096 genoteerd. Misschien kan hij die 21 meter echt wel eens omvallen. Hij is wel in vorm, ja. Ja, het gaat wel makkelijk. En het gaat wel makkelijk. Ja. Komt Sammer een eind die kant uit, maar het is net genoeg om de leidende afstand zenuwachtig te maken. Hanneke Wester. Ja. Nou, dit is natuurlijk een dame die het weet. Goh, ik had dit hier een aantal keer verder geweest als die 1540. Precies. Ik had hier nog wel mogelijkheden. Ja, en dat had zij, denk ik. Ja, de 1498 in de voorronde ging heel makkelijk. Zij is al witte vaak over de 15 meter geweest, maar komt het eruit. Hanneke Wester, eerste finale sprong. Had ze hem stil. Ja, terugklimmen. En er komt mooi, hè? Er komt zo mooi, ja. Ik denk dat ze ervoor doen is. Ja, het ligt er wel op. Als dat balsje goed leidt, dan kan ze de finale voortdurend wel eens op een kop zetten hier. Enthousiast publiek, dat is mooi. Dat nemen de lepers en lepsters ik natuurlijk. Het is altijd nog even onder voorbehoud, want dat balsje leidt als indicatie. Ja, maar het lijkt het wel, zei je? Ja, ze veelt het zelf ik. Ik denk dat Hanneke dat wel heel goed in de gaten heeft. Even een Memta, geruststellend klapje. En goh, ze verzinnen het in die zin, op basis van hoe ze dit hier liept had. Die R opschroeven. Klassemens won in een Nederlandse record. Ja. 16 meter 23. 16 meter 23. Hallo. Dat is een heel dik record. En Safir is er op een NK nog. Nee, jij er leert bij de Famkes. Nee, dat is weer 1562. Ja. Jongen, zij verbrekt je gewoon. Ja, dat is Safir hier bij net al. Attentie voor Roy Velers bij de jongens. Zo. Jongetje 33 noteerde er al. Kan hij daar nog wat bij opplakken? Zij heen zitten. Nee, hij krijgt hem net voor het derde punt. Ja, hij zit natuurlijk in een comfortabele fotoautomatie op die gouden medaille. 16-23 voor Hanneke Wester. Ja, dat is wel heel erg mooi. Kan Arne Galema ik nog eens een keer sleutelen om dat PR? Want dat had er Joert nodig voor de titel. Hij flikte toen op een NK. Ja, waarom net? Ik bedoel... Dus waarom Joert net weg? Dan moet er 3 centimeter bij zijn PR opplakken. Maar Hanneke Wester, ik ben er toch van. Eerst Arne Galema natuurlijk. Arne Galema, de eerste finale sprong. Nee, hij viel hem al. Dit wordt hem net. Nou ja, dan alles maar op een laatste sprong. Het is toch weg en het is letterlijk en figuurlijk alles of niks straks. Maar het is nog net hier. Nee. Ja, dan steen je daar, Susanne Mulder. Dan spring je 1540. Ja. Dat is gewoon een topafstand bij de Famkes. Precies. En dan springt er een meter verder in de finale. Ja, daar win je. Susanne Mulder.
Had nog nooit over de 16 meter heen geweest. O jee. Wat doet Suzanne Mulder? Nee! Wat dreiging, hè? Jongen. Die valt on en die ziet het er eens op. En dat is dan wel mooi. Ze jouwt het absoluut nog net op. Integendeel. Je markeerde het eerst vol, hoor. Nee. En dan de goal wat hij is juist komt, die 16 meter 23. Maar die Hanneke Wester ontwikkelt zich wel tot 5 meter hoor. Ja. Nee, en ik tak hem hier roer naar de Frali. Nou, daar is ik klaar voor, dat moet duidelijk wezen. Want ze komt uiteindelijk nog maar 8 centimeter te kwart van de 16-21 van Marit van der Wal. Even het perspectief. Juist. Op dit stuit. Dus, super. Ja. Nee, ik tegen een ijzersterke wedstrijd. Voor hier Inger kampioen 15 zien. Het hier daarvoor Femke Rispers 15 zoon en het hier daarvoor Demi Grootherden met 50. Dat jouwt wel even om. Hoe de vlaggen erbij hangen. Ja. Hoe heeg het niveau het is bij de Famkes. Kun je net voorstellen dat ze net eerst finalisten weer op het FK. Nou, die ene zie had ze hier in Joert mijn naam. Ja. En ze verpulvert hier letterlijk haar eigen PR, het NK-record. En ik denk dat ze het goud wel in handen. Ja, dan laten we daarop hopen. En de vierde manifestatie hier, ik won, dan heeft het dan nog een machtig seizoen natuurlijk. Ja. En de Leiderstrui. Jongen. Ja. Ja, dan mag je even stralen. Jazeker. Ja, nee, op een moment suprem. Het had toch wel grote klasse. De finale groeit trouw naar de climax. Oei, maar wat te denken van Reinier Overbeek. Ja. De man die de Aron 4 of 5 NK's op zijn naam schreeuwt. 3 keer jongens, 2 keer junioren. Ja. Hij komt eigenlijk alleen maar op NK's om goud op te halen. Maar hij zit voorlopig gewoon te redden. Ja. Dat is hij net wend. Nee. Maar wat maakt dat in hem los? Reinier Overbeek, eerste finale sprong. En die pakt die. Nou. Pakt die pakt die wol of net? Of nou? Jongen, maar hij keert wel een eind uit koers, hè? Hij kiet een heel eind uit koers. Ik vrees dat het krek net genoeg is, maar wat een dreiging. Ja. Ja, en dan hebben we eventjes tussentrouw Erwin Timmeraars. Maar ik wil eens even zien wat er op het boord komt voor Reinier Overbeek. Dat er hem nog een derde punt kregen. Onvoorstelbaar, Frederik. En hij giet natuurlijk maximaal scheef, hè? Het gaat goed, jongens, want we gaan trouw met Pieter X. Westra bij de Fralië. En kan die nog eens wat? Nee, voorlopig nog net. Ja, het is alweer actie. Ja. De wedstrijd is absoluut in de spannende slotfase ondergang. Even zien, het is maar 1988, als ik het goed begrepen. Ja, dat zou samen kennen. Ja, 1988 en dan is hij nog steeds trainen. Ja, maar oi. Maar wat zie je terren? Als die nog trok je het. Dan springt er zelfs verder dan alle senioren. Ik vrees het. Ja, daar ben ik van overtuigd. En hij mij nog een keer, hè? Ja, dan gaat er rechter de 22 meter. Dat is... Dit is net, het is eigenlijk... buitenaards. Maar goed, hij kiet in dit geval Briek. Ik denk dat ik deze net niet goed had in de toto. Nee. Maar goed, we ben er nog net, hè? Nee, want... Oh, wat zie je er heeg, wat corrigeert er mooi. Ja. Maar hij kent dat laatste stukje, die richting net onder stok rijden. Hij zit vlak bij de pijltjes. Ja, joh, hij zit letterlijk onder de grens van wat mogelijk is. Precies. Goh. Nee, als dit straks ietsjes ruchter giet. Oh, jongens. Dan ben we er nog net helemaal klaar Maar mee. doe het maar op de dag. Hè? Maar wat een kanon. Ja, Jaco de Groot. Ja, die moet toch... Ik ben onder de bak, jongens. Hij zit tweede, maar 21-0 rijden. Ja, zit prima in de wedstrijd. Maar ja, het is geen goud nog. Nee. En zien topsprong hebben we ook nog niet zien, maar die serie is geen. Ja, geweldig. Daar heb ik het net om. Want je dan de uitzitter op Sandai. En als Ian het in zich had, dan is het wel. Ja, hij had er minder... hij kan makkelijker dan 21-42 springen dan wie dan ik. Ja. Maar ja, het bloed 21 meter 42. Hoe zit ik best verkeerd? Jaco de Groot. Kinder aan de rug hoor. Nee, hij maakt te volle Google. Ja. Nee. En dan wordt het bij de minuut spannender. Want ja, ik des springen in de eerste ronde. Hun allereerst stikken op die afstand. Wisse Broekstra. Ja. Zorg dat PR. Als dat Joert Berhellet, dan is hij de kampioen. Maar hij maakt het eerst maar snel letten. Zeg een dribbel en die kost net zien. En dat nek te nek, vrees ik. Ja, die dribbel die kost hem uiteindelijk dat er die stok net door de punt kreeg. Want alles dit nog op scherp.
En dus wordt het spannender en spannender voor Rutger Haanstra. Ja. Sigrid Bokma. Ja, zij weet wat het is om je te winnen. Jazeker. Dat is een vlieneer. Santje 08. Ja, en ik zei wit natuurlijk wel aardig met die polsteksteem. Ja. Want ik zei bouwt de serie fantastisch op. Ja, op een indrukwekkende wijze toch nog mee naar die finale. Zelfs een stwadde. Ze zit nog net op het plafond. Ja. En dan gaat het weg goed. Ja. En dan gaat het weg goed. En dan gaat Sigrid nou in. Die komt weer in de buurt van het balsje. Dat gaat weer om centimeters. Ja, dit is echt centimeters. Een complete thriller die hebben de vrouw. vrouw. Dus niet naast, denk ik. Ja. Het is toch net even. Nee, als de baltjes goed liggen, dan denk ik dat het correct net 1631 is. Maar het is maar een indicatie. Dus. Maar wat een dik van een wedstrijd brengt deze Sigrid Bokma. En ik denk doen we redelijk makkelijk. Ja. Die krijgt wat minder stil als Vlinier. 16-22. En 16-23 en 16-30. Nou, dan hebben we de topvrouw van Friesland op dit stuit neemt. Ja. En van hier zelfs nog bij de Famke springt. Ja, wat een niveau. Fantastisch. Wat een niveau. Ja. Goh. Nee, de Famkes en de vrouwen die hebben op dit moment... Springt 16-22, best gewoon te worden. Ja, de touwtjes, de vier touwtjes in handen. En dat het dan bij de junioren toch ik eens lukken mooi afwissen op Rutger Haanstra die het nou nog steeds de beste papieren heeft. Wie weet. Ja, maar eerst de grote man van de midden. Ja. En die heet Wouter van Midden. Ja, en dat is Wouter van Midden, 21-42. Ik neem het dan maar eens een keer. Ja. Maar 2 keer eerder wie er een hegere afstand noteert op een NK. En wat kent die? Ja, die hoeft eigenlijk net te vallen meer. Hè? Dus kijk eens Frederik, hij heeft zijn ultieme sprong maken. En Nijpeer, voor hem kan een beetje net meer stikken. Nee. En dan is natuurlijk steeds een chance wat door de rest. Want ja, in eerste steentje blikstien. Ik ken nu het Nederlands kampioen worden. Oh ja. En dat zegt van Rutger, die denkt het echt. Ja. En dat ken ik. Maar niks is wist. Nee, en je won wel verder, maar je weet al, ja, ik heb een ultieme sprong maken. Dus... Die zal net nou Haanstra in zijn eerste finale sprong. Dat shot er een weg mooi uit. Alleen nog mooi sprong, maar... Verder weet het niet net. Nee. Vrees ik voor hem. Dat balsje, dat is geen balsje. Zo dat is Rutger, hij is me toch echt zelf delen hoor. Ja. Hij zit een beetje aan de chef van, dat is wel een hele hoor. Wat ken Marit. Die viel te hier de adem van Sigrid, dus het is een goed antwoord. Kijk, dit ziet er weer heel redelijk uit, maar het gaat uit koers. En daar zal echt de beslissing vallen maken in de allerlaatste finale ronde. Ja, spannend. Want Sigrid jouw te dat zij het nou net op Jon heeft. Nog lang net, en waarom zo is ik. Nou, de laatste ronde. Kennen de tussenstand nog een keer over de kop of hebben we intussen zien waar het kampioen wordt? Dat is de grote vraag hier. De meeste NK's, of heel vaak wordt het nog beslist in de allerlaatste finale ronde. Zeker bij de senioren. Dus ik zie mij genoegen uit naar het allesbeslissende slotstuk van dit vierleepseizoen. Alle finalisten maar je nog 1 keer de ziekje van goud te gaan. Ja. En Sietse Bokma, ja, let me net vergeten, die ziet natuurlijk prima in de stok. Hè? Die ging Safir uit koers, dat ze sprong niet eens opmeten waar, maar ziet wel heel erg. Maar we kinderen nog naar het podium. En inderdaad. Maar ik daar had er dan een PR van nodig. Ja. En daar squarret er eigenlijk het hele seizoen al in hoor. Hij had het al even naad, hij had het al op 1 centimeter hellen. Ja. Het is 1 slagje erbij. Precies. En dan best er. En rug doorgeer, die combinatie. Eerst Rick Kazant. Ja. Wie de jongens. En die is clear. Die eindigt met een keurige bronzen medaille bij de jongens op het NK in Burg. Sietse Bokma. Je hebt het publiek klappen voor de bronzen medaille van Rick Kazant.
En nou ziet ze ook maar zelf. Ja, stunten ziet ze. Dat wonnen we. Niks te verliezen. Alles gaat eruit nou. En ken het nee. Ken het mis. Nee. Zonde. Mooi seizoen. Klassementwinnaar. Ja. Maar geen podiumplak hier op het NK. Nee. En dan zijn er nog 5 kandidaten. Ja. Bij de senioren. Hij ziet het hier nog. Ja, de stok stond heel scherp. Ja, dat moest ik. Precies. Ja, dit is mooi. Hij stiert stil, maar ja. Maar dan wist al dat je Sadron loeken moet en dan wordt het heel dreig. Katrine Hoekstra is ooit een keer zijn Nederlands kampioen, maar die stier stil in Griepsjerk. Ja. Die hem hier maar toen nog hoor. In het midden, hingen helemaal net zo'n bed. 1 hand, 1 voet. Precies. Kwam recht door, dikke 18 meter, Nederlands kampioen. Ja, het kent dus wel. Jernlien, maar dat ben je, ja, dat ben ik zonder ring. Precies. Ja. Hanneke Wester 1623. Dan zal Inger Haastra, ik denken, dat is een heel eind. Maar HPR van 15-18. Ze is nog een stuk jonger als Hanneke. Ik een stuk lichter, de polstok stiet dichterbij, dus dat wordt een poepentoer. Maar goed. Pakte wel de friske titel van Hanneke. Alles of niets. En hier is zij haar Nederlandse titel kwijt. Maar keurige prestatie van Inger Haastra. Ja. Want zij pakt nou brons op het NK. Karsten Klarenbeek. Nee, ik die ken geen bedreiging van Roy Velers. En is daar dus de eerste Nederlandse kampioen bekend. Ja. Dat is Roy Velers. En die had nog een bonensprong hier voor het publiek. Ja, heerlijk. Ja, lekker voor hem. En ik word terecht. Hij is 4 de beste jongen die we in Nederland hebben. Op dit stuit wel. Ja. Ja. Ja, maar goed, hij weet, jongetje 33, weer vliegen hier een jongen, die sprong 100 meter verder uit. Ja, zeker. Dus echt voor hem is er nog wel wat werk aan de winkel. 2009, Water in Zegveld, Nederlands kampioen. Ja. Maar 1850, nou dan moet je toch een heel mooi verder inmiddels. Is een eigen hoe jong wat er toen weer. Precies. Weet maar zijn jonkje, die kwam correct boven de reclamebord uit, maar dat springt er wel. Ja, nee. Respect. Lucas van Eyck. De coming man. Namens de Polsterbond Holland van dit seizoen. Kan die nog wat ons in PR verhoren? Mooie stijl, maar hij had er nice en hij viel het al. Nee. Had zijn best dien. Precies. 2021. Het shirt voor hem. Het 4e plak hier in Burgum. Ik denk dat het zijn eerste seniorenfinale is. Ja. Hij is eerste senior. Precies. Dus die had het prima dien. Ja. Kamp Holland. Ja. Ze hebben in elk geval wat te vieren, want Roy Velers is al kampioen bij de jongens. En het zucht er voor hun heel goed uit bij de senioren. Ja, dat denk ik helemaal niet eens. Hanneke Wester, ja, daar staat het echt 16-23, het nieuwe PR. Daarmee staat ze onder de leiding. Ja, mooi hè. Wat een topseizoen had deze jonge dame draait. Ja. Nederlands klassementsrecord. En toch hier ze nog aardig wat stok hoor. Hè? Ja, nog een slagje meer pakken kan. Ze is er al lang net. Dan kan er nog 40 centimeter bij. Zij is zo sterk. Oeh, wat zit er erbij. Maar zij maakt nog even wachten wat Susanne Mulder doet. Ja, ze is nooit. En want die ziet krijgt ik goed in de stokje. Gretig. Dus wat dat betreft derde mooie spannende finale. Handgeklap. Dat betekent dat we de eigen reactie op de Nederlandse jongenskampioen Roy Velers. Ja. Jongetje 33 zetten er als eerste deel Joert. En ik zoom in de net. Ik zoek er net eraf op zetten er nog hoe in. Ja, nee, en ik als jongetje 28 is die tweede sprong. Ja. Dan bent toch geen kinderachtige afstand. Ja, dit is genieten. Dit is lekker. Als de buitel binnen heeft. En nou hier een mooie showsprong al even. Ik denk het nog. Nee, net een vierde, maar de titel is binnen. Ja. Dus het feest kan beginnen. Roy Velers, jongetje 23. Ja. Nou, dan is nou het uur ik onbrussen voor Arne Galema. Ja.
Nog even Oerlis, maar coach Riens van der Wal. Ja, wat kennen we nog? Ja. Frieslands hoop in bange dagen, voor je ze kennen. De enige Fries nog die in actie komt in de finale. Ja. Kende dat kunstje herhalen tussen al die Hollanders. Toen kaapte er de titel voor met 2140. Je moet net verwachten, maar het zou toch wel heel lekker wezen. Had in ieder geval richting top 3 giet. Zo'n stunt wezen, ja. Ja, alles met klappen, alles met slaggie. De laatste sprong van het seizoen. Ja. Alle energie in erin. Heerlijk. Om die spanning in het lief op te bouwen en die explosie, dat maar binnen 8 seconden maar terugkomen. Ja. 2012, 2018, de Nederlandse vierlipkampioen. Arne Galema. Twee keer mij een PR. En komt er 2021 bij. Ken er nog wat forceren? Dat is de vraag. De kans is spietig, maar het slag het deze keer net. Jammer. Vierde plak voor Arne Galema. En nou ja, misschien moet hij dan maar met zijn broer Isbrand oppraten. Dan kan ik hem meer maken. Ja. In Holland. Ja. Suzanne Mulder is de enige die Hanneke Westert nog van het goud aanhouden kent. Mat een heel dik nijpersoonlijk record lepen. Stiert nou op zilver. Bij 1540. Maar ze gaat er nog even voor. Susanne. Nee, ik sta te volle risico. En dan is Hanneke Westert de nieuwe Nederlandse kampioen. Bij een dik persoonlijk record, een kampioenschapsrecord. En de kroon op een fantastisch seizoen. Hanneke Westert van Snits van de vierlipvereniging Driels. Helpt zij een schitterende gouden medaille binnen. Ja, mooi hè. Heel mooi voor Hanneke. Heel mooi voor Friesland. En dit maakt het FK meer dan goed. Ja, je doet het voor. Nou, dit is wat mij betreft wel de cliffhanger van de jongen. Ja. Deze man had de laatste 4 jaar nooit 1 NK verlend. Alleen nog maar goud. Ja. Jongens, junioren. En nou staat hij derde. Ja. En had hij nog 1 sprong. Op behoorlijke achterstand. Jochentje 92. Maar wat gonger 53. Maar wat gonger Briek. Spanning is de sensatie voor Reinier Overbeek. Kan er nog 1 keer dat sprong erin persen. En ik denk dat er het doet. Ja, hij doet het. Onvoorstelbaar. Ja, dit is 21 meter. Dit is nog nooit gebeurd. Verschrikkelijk wat dit is. Wat is dit voor Rutger, maar wat is dit knap van Reinier Overbeek. Ja, je moet het met respect voor hem. But nou die 22 meter gevaarlijk. Ja. Want dit weer wel heel rjocht, Hendrik. Maar. Ja, dit is... Nou, dat is krikstig van Frederik. Hij is juist behoorlijk uit koers. Hij is nog aardig naar links. Maar hij is een goed baltje. Ja, hij is dik goed baltje. Ja. 21 meter, ja. 22. Jongen, is die allerlaatste sprong. Ja. Ja, de wedstrijd ging gewoon terug en viert het haast. Erwin Timmerarens. Nou, die mij dan even een kop onder. Maar wij willen heel graag die sprong van Overbeek nog een keer zien. Want oh. Ja, de wedstrijd gaat inderdaad gewoon verder. Ja. Want op de eerste baten staat gewoon Pieter X Westra klaar. En Pieter X Westra, die staat op brons, die de vrouw weer. Ja. Jongen. Ja, wat een kanon. Wat een klasbak. Pieter X Westra gaat de wetter. En die eindigt dus op haar eerste vrouwentoernooi. Ja. Maar een keurige bronzen medaille en een PR. Ja, klasse. Heel mooi. Maar deze man is toch wel echt een fenomeen. Hè? Want hij hier nog maar 1 kans. Ja. En hij pakt gewoon zijn vallen. Is hij 6e Nederlandse titel. Ja, hij springt. Krijgt in 21-42. Hij won de eerste afstand van de hele midje, hè, als junior. Dat is dus ook een NK-record. Want Vlinier heeft er 20 jaar jong. Precies. Musterchen, ja. Maar wat een balans, wat een controle en jongens. Hartstikke idee. En nog Steef. Ja. Het is net te veel. Het is echt, hij tweede is junior.
We hier nog niet Aad de Wit. Maar ik denk dat Aad de Wit hier en Jacco de Groot hun opvolger erkleert. Absoluut, absoluut. Tisserman, Kenlid, dat is onvertoond. De rest van de vierliep-carrière van Wisse Broekstra en Rutger Haastra. Ze bloed in zijn knaapje komt. Dat is donder op zee. In de laatste finale sprong. Jongen. Ja, maar doet dit maar Jacco de Groot? Want dit is natuurlijk echt een fenomeen in de vierliepwereld. Hij wie al 3 keer Nederlands kampioen als senior en ook als junior. En nou, wat doet hij nou? Nee. En dan hebben we daar echt een hele verrassende kampioen. Ja. Jacco de Groot bloedt bij 3 titels. Wisse Broekstra. Kan die dan ook een keer 21 meter springen? Wat doet Wisse Broekstra? Die keert echt nog een eind. Ja, ik kan al hè. Jongen. Wat wordt er sprongen, wat wordt er liep. Ja. Hij had een prima wedstrijdsprong. Is Utrecht het jongenskampioen vliegen hier 2022. Zijn eerste eer als junior voort in de finale. Ja, als het nou tweede wordt of derde, dat zullen we even aanwachten moeten. Maar ja, hij zulde mijn leven kennen dat als je dan toch verslaan wordt, dan maar toch het fenomeen. Precies. Want die komt er in de komende jaren hopelijk nog wel eens wat vaker te zien. Ja. Een absurde finale. Ja, deze man is gewoon Nederlands kampioen. Senioren. Wouter van Midden. Ja, startend in de B-groep senioren. Ja, daar komt gewoon de kampioen uit. Het jouw gewoon hoe breed de top is, hè? De hele top 8 van Nederland lept de druk. Ja. Nou. Ja, dus ik de laatste kans voor Sigrid Bokma om haar titel te prolongeren. Ja, het verschil is maar 9 centimeter. Kind er nou wat bij? Sigrid Bokma, kind er nou wat bij? Wat is ze? Ja. Nee, ze gaat wat een dreiging. Ai. En wat knap, want bij het goud van Vlienen hier is daar het zilver van dit hier. En dat betekent dat Marit van der Wal voor het eerst in haar carrière Nederlands kampioen is. Ja, super hè. Eindelijk zoek ze. Alle records die er binnen had ze al. Ja. Maar deze ontbreekt nog. Ja, dat is mooi van Marit. En ze mij ook een keer. Dat zou in stijl wijzen, om nou ook nog... Ja, nou nog... de centimeter te waaien. Het past wel in deze midgie op een of andere manier. Ja. Dus middels de bad, Sjoggen Nijmekoor. Want Wouter van Midden stiert nog kleer. Ja, wat en Rutger Haanstra stiert nog kleer. Ze sjoggen even Nijmekoor. Beide winnen ze al. Tenminste. Ja, Rutger Haanstra is wel een déjà vu, hè? Ja. Want met NFM komt precies aan. De hele wedstrijd op kop. Ja. En dan hier pakt hem op centimeters. En nu pakt er hem wel wat rommer. Ja, dat is nou lekker erin. Maar... Nou, de man die de smaakmaker van de media, Rutger Haanstra, met dat prachtige nieuwe Frieske record. Hij pakt zilver hier op het NK. En Matt Beliers, want deze man, die weer net te horen. Maar dat prachtige record, 21-22, NK-record. En dit is de nieuwe seniorenkampioen, Wouter van Midden. Ja, die vindt het wel best. In de voorronde al 21-42, de derde NK als dat ooit. Ja. En dat betekent nog een gouden medaille dus voor Holland. Ja. En dan is er nog één sprong die we nog besjemmen. En dat is een hele mooie gouden voor Friesland. Ja, gelukkig maar. De famkes en de vrouwen, die hadden Fries keer echt heen geholpen. Ja. De jongens... de verwachtingen echt weer maken, want dat wie echt wel een beetje in de lijn van de verwachting. Precies. Maar toch het maar even. Ja. Maar wat zult is voor Marit een bevrijding. De enige titel net hier op zo'n manier winnen. Precies. En gek is dat hij minder traint, want ze wennen het en ze werken het in Eindhoven. Maar ja, de ontspanning wil het steeds voor hebben. Applaus. En zit er nou wat in? Zit er weer heel netjes uit, Mats tussenin. Ja. Marit van der Wal, Nederlands kampioen 2021. Haar eerste Nederlandse titel. En wat ben we bedoeld, joh. Ja, fantastisch. Wat is een prachtige sport.
En dat betekent dat het NK in Burgum bekend is. De winnaars, de gouden, de zilveren en de bronzen, die zullen straks alle keer nog huldigen worden. En wij doen ons best om de kampioen bij Gerrit de Boer te krijgen. En ik zag dat de eerste kampioene daar al zit. Dat is een kampioene uit Friesland. Zij verbruts het klassementsrecord bij de Famkes. Zij pakte een dik nijpersoonlijk record van 16:23 en wint hier haar eerste Nederlandse titel bij de Famkes. Hanneke Wester bij Gerrit de Boer. Hanneke Wester, wat dacht ze? Maar die hoort maar wezen. Ja, nou ja, de vorige wedstrijd in Burgum doe ik best wel goed. Dus ja, ik hoopte dat het ook wel zo zou gaan. Die 16:23, zie je dat erin? Hier is dat wel in, die wist dat? Ja, ik wist wel dat het erin zit, want 15:81, dat ging eigenlijk best wel makkelijk. En toen zei meest keer nog dat ik het te petit uitging. Dus ja, ik wist wel dat het erin zit. Maar verraste die dan toch? Nou ja, wel ambitie, want oude een wedstrijd met het FK en de trainingen daarvoor, dan glied ik telkens wat fut bij de insprong. En dan ja, woed telkens net en ja, daar baalde ik best wel van. En toen, ja, toen was hij een keer getraind en toen ging het eigenlijk alweer best wel goed. Dus ja, ik wil een stuk minder zenuwachtig, dus misschien niet dat ik geholpen. Maar de Famkes de 16 meter, dat stiert als een hoes, dan dorst echt mij. Ze is maar vlak onder de vrouwje. Hier is wel het idee van toen die 16:23 stand is clear? Nou, ja, ik denk dat het misschien nog wel een beetje verder kan, maar ja, ik denk nog wel een beetje verder, maar... Het zit erin. Ja, ik weet het net. Ik hoop dat misschien volgend jaar een Nederlands record voor de Famkes. Nou, in ieder geval, deze titel is binnen. Hartstikke mooi dat je er even heen komt. Geniet je ervan. Dankjewel. Een prachtige kampioen hier in Burgum. Op een stralende dag. Alles zie het mij en de leppers die waarderen dat mij. Fantastische sprongen. Ja, het is even ziekje om de kampioen. Ze worden natuurlijk alle keer even omeren met terug de fans in het publiek. Wij doen ons best om meer mensen even bij de camera te krijgen, bij Gerrit de Boer. Er wordt het omwerken. Maar ja, de ontlading is vanzelfs groot. Dit is de climax, letterlijk en figuurlijk, van het seizoen. Fantastische topsport. Prachtig water erbij. En daar valt ik een lijst af van een hele grote schouders. Want het blijft spannend. De concurrentie weer groot. We zien even dat de finale bij de jongens een prooi waren is voor Roy Velers. 1933, Karsten Klarenbreek tweede en Rick Gassant derde. Maar het is Roy Velers die zien faam weer maken en hier de Nederlandse titel pakken. Hij is bij Gerrit de Boer. Roy Velers, je tweede titel. Is deze mooier dan de vorige? Nou, de vorige was wat onverwachter. Dit is eigenlijk nog leuker. Eigenlijk. Je stond hier nu als favoriet, dat voelde je ook zo? Ja, eigenlijk wel, ja. En dan spring je die 1933. Heb je dan wel gelijk het gevoel van, die is binnen? Nou, ze kunnen allemaal ver. Ze kunnen er allemaal nog overheen. Dus het is altijd afwachten wat de rest doet. Het was nog net niet het persoonlijk record. Had je daar nog op gehoopt? Ja, ik ging eigenlijk voor de 20 meter. Ja, maar dat is niet gelukt. Heb je die op de training al wel eens gedaan? Nee, maar het moet kunnen. Het ging zo makkelijk, het ging zo soepel. Eigenlijk was iedere sprong dreigend. Ja, eigenlijk wel, ja. En ja, wat zit erin bij jou? Want op de training krijg je daar ook een gevoel van. Je hebt het al over die 20 meter. Ja, die 20 meter moet kunnen, maar dan moet het allemaal net kloppen. De ideale sprong, dat was dit ook niet dus? Nee, eigenlijk nog niet. Maar je zei, toen was het onverwachts. Nu ja, ben je de favoriet. Hoe blij ben je er toch mee? Ja, heel blij. Toch wel weer een titel erbij. En jullie zitten hier met een hele ploeg Hollanders. Hoe gaan jullie het vieren? Ja, een feestje van Holland. Waar? Dat weet ik nog niet eigenlijk. Of in de bus? Nou, moet nog even kijken. Misschien dat ik hier in Friesland blijf. Mag je nog een jaar bij die jongens? Ik weet het. Ja, volgend jaar nog een jaar. Derde titel, net als Reinier Overbeek. Ja, wel te hopen. We gaan er naar uitkijken. Bedankt op dit moment en alvast gefeliciteerd. Ja, dank u wel. Ja, de kampioen bij de jongens en het fenomeen Reinier Overbeek, die is echt al ongescoot. Want jongen, hij wie bij de senioren zelfs te waarde west. Maar hij wint hier met 21 meter 22 en pakt toch nog Rutger Haanstra met het prachtige Frieske record en pakt alweer de Nederlandse titel. Wat een fenomeen. Ja, Reinier Overbeek. En toen dachten die Friezen van, nou maken we een kans. En toen?
Nou, toen kwam de laatste sprong van Reinier nog. En ja, het gebeurt vaak, hè, op de NFM ook. En nou weer, dus het zag eraan te komen. Hoe ga je met die druk om? Hoe sta je dan op die schans? Nou, gewoon rustig blijven, je eigen wedstrijd springen. En weten wat je zelf doet. En dat is het allerbelangrijkste. En als je weet dat je net niet overgaat, dat je gewoon zegt, een haartje terug of ietsjes verder, ietsjes scheef. En zo doen we dat. Ja, die sprong daarvoor natuurlijk was al heel dreigend. Toen ging hij helemaal uit koers, maar die zag er ook al goed uit. Had je toen het gevoel, het kan gewoon, het gaat lukken? Ja, eigenlijk had ik mezelf een beetje verpest. Dus daar baalde ik het nog het meeste van eigenlijk. En toen zijn vader van nog 1 keer strak erin en gelijk omhoog. En toen is helemaal strak erachter gebleven en toen zat het bovenin. Maar heb je wel die druk ervaren? Met 2053 zette Rutger Haastra natuurlijk een hele mooie sprong neer. Ja, sommigen zeggen je springt je kapot op zo'n afstand. Maar ja, je moet toch zeggen van het is haalbaar. En we geven niet op voordat de laatste sprong geweest is. Waar ligt jouw grens? Ik hoop heel ver. Dus, en die gaan we nog heel ver verleggen, hoop ik. 22,21 meter is Nederlands record. Nou, dat gaat eraan komen, denk ik, volgend jaar, hoop ik. Als ik een beetje naar die rand kijk, dan denk ik, je moet bij de junioren eigenlijk niet te veel verder. Nee, het werd nou wel krap zat, maar we hadden nog ruimte. Dus, 3 titels bij de jongens, 3 titels bij de junioren. Ja, meer kan niet. Nee, nog niet. Dus en volgend jaar komen we weer. Dus hoop ik weer te staan. Ik had hier vanmiddag Aart de Wit bij me staan. De legende uit, waar we in Friesland nog altijd met groot ontzag over praten. Met zijn ongelooflijke hoeveelheid titels. Denk je daar wel eens aan? Ja, je hoopt het natuurlijk te evenaren. Want hoe meer titels, dat is gewoon mooi. Dus daar doe ik het voor. We hebben ongelooflijk van je genoten. Dank je wel en ik zou zeggen, geniet ervan. Ja, dank je wel. Gaat zeker lukken. 6 Nederlandse titels al, nou al, voor Reinier Overbeek. Dan de senioren, want daar weer toch wel de verrassing van de medje. Wouter van Midden, 21-42 al in die eerste blok. Jacco de Groot weer tweede, Erwin Timmer aan de strijden. Maar Wouter van Midden is de verrassing van deze finale hier op het NK in Burgum. Wouter van Midden, wat dacht je vanmiddag? Ik ga die titel even ophalen. Nou, dat niet per se. Maar ja, ik was wel goed in vorm. Ik voelde me goed. Dus in 21 meter, ik dacht dat kan ik wel springen. Maar ja, dat er dan ook weer niemand voorbij gaat, dat had ik ook niet verwacht. Maar dan zit je in zo'n eerste groep en dan zet je 21-42 neer. Ja, we weten dat een aantal mensen verder kan, maar dan ben je heel ver. Wat dacht je toen? Ja, dat is natuurlijk afwachten. Want ja, er zijn er al een paar die er voorbij kunnen. En ja, dan zie je toch de hele tijd in spanning. Maar ja, goed, niemand gaat er voorbij, dus ja. En een PR op het juiste moment. 4 centimeter verder dan je ooit was. Ook dat. Dat is ook wel ook lekker natuurlijk. Ja. Hoe sta je hier nu? Ja, heel blij natuurlijk. Alle kanonnen omvergekegeld. Ja, dat wel bijzonder. Het is niet, ja, het zijn niet de minste tegen wie je springt natuurlijk. Dus ja. Lekker gevoel, hè? Ja, zeker. Ja, wat ga je nu doen? Want de titel is binnen. Jullie zitten hier met een hele club. Feestje maken? Ja, ik ga wel even een biertje drinken, denk ik. En daarna zie ik wel. Even, ja, een feestje maken. Deze titel pakken ze hier nooit meer af, Wouter. Nee, precies. Van harte. Dank u wel. Ja. Dat weer dus de tweede gouden medaille voor de Hollanders. Er is nog 1 medaille die we nog net voor de camera aan hebben. En die gaat weer naar Friesland. Eindelijk kwam die te landen bij Marit van der Wal. Haar eerste nationale titel. Met een prachtige afstand. 16-31 voor Sigrid Bokma. Utrecht kampioen in 16-22. En de verrassende Pieterik Westra met het PR van 15-64. Maar Marit van der Wal had nou echt alle titels. En dit is misschien wel een van de mooiste. Ja, maar Freek Wijma zei het, misschien is dit wel een van die mooiste titels. Hoe vier is dat zelf? Die NWM-titel die vind je toch echt wel heel erg speciaal. Net om auto dan op het NK. Maar ja, uiteindelijk is de NWM een nationale wedstrijd. Ja, dit is natuurlijk wel fantastisch. Na een zo'n seizoen had de commentator, ik al zei, Hannes, nou ja, degradeert naar de tweede klas. Ja, dat is toch wel een klapper, met het dan net per se om je springen luidt. Dat begon aan het seizoen, hè? Ja, nee, het lag meer om de situatie dan dat het echt om je springen luidt. Dus dat is dan wel even slikken. En uiteindelijk in die periode heb ik mezelf best wel herpakken gekend. Het ging eigenlijk helemaal net soepel qua springen toen. Ik heb voor mezelf toen echt zo en dan ging ik er meer van genieten. Ik ging echt van mezelf springen, want ik moet dit willen. En ik hield gewoon echt zin in. Nou, dat heb ik een periode eigenlijk net precies aan hand. Nou ja, en dat doet ik gewoon zo vol mooi. En dan ken ik gewoon van elke sprong niet of het nou een goede of een slechte sprong is. Dan maakt het dat ik naar dienst met z'n volle uit. Ja, en dat werkt het.
Dat is echt de zinmedaille. Want we zagen in het verliezen die spanning, die intrekt vaak hoe het hier de glimlach op de gezicht. Ja, dat is echt heerlijk. Het is vol leuk. Het is hartstikke gezellig op de kans. En ik moet zeggen, we kunnen ook horen, alle van harte. En hier zijn we en hier echt niet meer niks schelen. Want hier alle keer al Safire sprongen deel zetten. Dat is alleen maar fantastisch dat de sport zo aan het groeien is. Helpt het dan toch dat Safire voort is en dat, eigenlijk dat het al je net optimaal kent als die in Eindhoven hier is? Ja, misschien had het rode week wel een stukje rust. Weet ik niet. Ja, dit is natuurlijk wel elk week kan ik bevliegen. Maar goed, dat maakt natuurlijk maar liefde. En ik vind het hartstikke gezellig. Dan komt het lauwste hier weer. Ja, misschien is het juist inderdaad wel heel fijn. Je had nou het Nederlands record. Je had 4 Friese titels. En nou ik de eerste Nederlandse titel. Het listje wordt aardig compleet. Wat ben je ambities nou? Ja, die jontje mee, dat zit altijd nog wel een beetje in mijn achterrol. Ik heb nou hier bijvoorbeeld net maar de maximale lengte sprongen. En dat is altijd nog een optie die ik nog ken. Maar goed, ik weet dat mijn springen daar nou gewoon en het optimaal voor is. Het is net stabiel genoeg. Maar ja, wie weet komt dat ooit nog eens. Sigrid, die het nou leuk, hè? Kan nog tegenbij. Ja, dat is hartstikke spannend, hartstikke leuk. Dat ze dat toch inderdaad nog even flikken kennen. Marit, van harte gefeliciteerd. Dankjewel. Ja, dat winnen de 5 gouden medailles. Er gaan dus 3 naar de Hollanders, 2 blijven er hier in Friesland. Maar een prachtige wedstrijd met alle records. Ik denk dat we de statistieken aanstaan op een rustig moment eens even erbij pakken. Dat dit een wedstrijd wordt met een fantastisch hoog niveau qua optelsom van eerste afstand. Dus kunnen we eens opmaatje nou voor de laatste actie die het bij dit Philips-seizoen jet. Namelijk de huldiging van de kampioen, de kransen van de winnaars. En daarvoor wordt nou de situatie hier remaken. En zal dadelijk de kransen en de bekers uitgericht worden. Ja, laten we nog eens even een beetje van omkomen op de dag die we correct voor ons voorbij gaan. Kom zeggen, we zijn soms nog verbusteren, hebben we het echt zien. Het is echt gebeurd, mensen. We zien even weer om op dat geheel. Dadelijk met Gerrit de Boer en met Hendrik Murk-Haanstra. Ja, hierachter mij staan we nou te wachten dat de kampioen en de verzameling voor het ceremonie protocolair. Hij jou dus krijgt even de gelegenheid om even op die wedstrijd rond te zien. Te gerne met Hendrik Murk-Haanstra. Ja, laten we eerst maar eens even zien. Daar komt nou toch in Hennesjok. Ja, nou dan schakelen we dadelijk op. Want ze beginnen toch voor dadelijk met de huldiging. Pakken wij het dadelijk weer op. En dan gaan we dan even verder met het bespreken van de wedstrijd. Kom Gerrit. Ja, Vliene hier, kampioen. Bij de Famkes nou een heel keurig derde plak in een heel sterk dierennummersveld. Inger Haanstra van het Heidenskip. Zij wint het brons hier in Burgum bij de Famkes. Helemaal goed. Derde bij de jongens in de jongenscategorie. Daar is derde. En ik in alle andere categorieën binnen vanzelfs de bronzen medailles. En bij de jongens wie dat Rick Cassant. Hij leert Santje 95 en wordt er mij treden bij de jongens. Het zijt wat over het enorme niveau wat hier tentoonspreekt is. In de juniorencategorie, ook daar hebben we natuurlijk een derde prijs in de hand. En de derde bij de junioren is dat geworden met 19,92 meter Wisse Broekstra. Ja, dat is voor Wisse Broekstra even wennen. Vliene hier stier er echt op dit podium. Maar toen, op het heegste schavot, toen leefde hij nog bij de jongens. En zette hij een Nederlands recorddeel van 20,72. Dat stiert nog altijd. En is ik verder nog als het Frieske junior record. Maar nu in zijn eerste jaar als junior levert het hem vooral een bronzen plak op. En hij had nog een mooie junior carrière te gaan. En daar is dan de derde Frieske bronzen medaille. Ik hier maar een gouden rondje, want Pieter X. Westra is correct promoveerd naar de vrouwen. Springt hier een prachtig persoonlijk record van maar liefst 15,64. En wordt hij dat geweld treden. De senioren, en daar is derde geworden met 20,90 meter Erwin Timmerarens. En Erwin Timmerarens zorgt als senior voor de tweede bronzen medaille bij
de senioren. En dat jouwt u de gelegenheid om even weer om te schakelen naar Gerrit de Boer. Ja, want achter u die ceremonie protocolair tegen maar de derde en de tweede prijs. Nou, dat krijgt vast wel een beetje mij in ieder geval in beeld. Ik kan mij toch nog even, voordat de echte Nederlandse kampioenen al hier op het podium komen, even naar die wedstrijd zien. Te Gerrit met Hendrik Murk Haastra. Nou, allereerst maar we denk ik constateren dat we een prachtige wedstrijd zien hebben gehoord. Ja, wat we van tevoren al een beetje hoopten en ik verwachten. Dat is meer dan uitkomen. Hoe griezelig vieren sprongen. In alle categorieën. Een griezelig heeg niveau. We hebben Friese records, jongen. We hebben maar 20 fjouwer als regerend Nederlands kampioen. Dan het eerst terug op finale. Hoe is het mogelijk? We hebben hem bezig. Ja, echt een fantastische wedstrijd. Kan het wel zeggen. Ja, een aantal favorieten leveren echt. Hè. Ja. Wat dat betreft, even naar die famkes. Wie krijg hier Hanneke Wester voor de camera. Ja, liet gewoon een prachtige sprong in de famkesklas. Hoe de 16 meter, 16-23. Ja, haast verder dan alle vrouwen. Ik nou, hè. Dus 16-31. Nee, en op het moment supreme als de tandhorst. Grote klasse, hè. En ik vond met name de eerste finale sprong de voor Susanne Mulder. Hoe ze toch vol in onval. Ik dacht ik even een blikstender. Maar goed, die maakt het ten in die tweede finale sprong. Gelukkig, zo gaat ze net weer. Dat doet Reinier Overbeek dus wel. Maar ja, een hele sterke kampioen en ik een terechte kampioen, denk ik. Dat weer vrij succes. Dat weer bij de jongens net. Roy Veles, echt een klasse apart. Ja, nee. Voor de toekomst ben ik nog lang net van die Hollanders zo. Ik bedoel, een sterk shirt wat er qua jongens om zit te komen. Grote klasse. Ja, en die Roy Veles, ja. Maar zijn afstand helemaal super. Dus nee, petje af. Ja, en dan de junioren. Wat hebben we daar in wedstrijd, jongen? Rutger Haastra met zijn Friese record. Ja. En dan in die laatste sprong. Ja, nee, hij zet natuurlijk... Reinier Overbeek. Ja, het is pijnlijk. Ja, het is pijnlijk en het is een organiek waar de stinks. Jongens. Wat is het knap, hè? Door Rutger die zet natuurlijk die wedstrijd finaal op scherp. En dan wist in die finale, een droomfinale. Mooi wist de Broekstra. Die keer ik ooit 20-22 sprongen had. En maar Reinier Overbeek van ja, dat wist er ik nog net. We zijn het al in de voorbeschouwing op de finale. Ja, en dan flikte het. De eerste finale sprong al heel dreigend, heel scheef en toch heel fier. En daarna, ja. Waar kan die jongen heen? Ja, jongenstitel, juniorentitel, het giet mij een gemak. Precies, en hij had nou correct net de eerste afstand van de hele middag. Dit is een lepper, Aad de Wit is uniek. Jacco de Groot, binnen unieke leppers. Maar Reinier Overbeek, jet in dat groepje. Ik zie het voor het eerst te denken van, ze mij hier wel weer maar de trottoirbaan aan de gang. Ja, nee, absoluut. Dat ben ik maar niet eens. Ik bedoel... Hij zit in hier aan. Ja, en hij is ook nog even junior. Hè? Hij is 2 junior. Hij maakt het seizoen met de junioren. Dus dan moeten we accommodaties oppassen worden. Omdat deze knaap zo bizar vier springt. Ja. Maar in de slipstream neemt hij de jongens mooi. Hè? Een Rutger, een Wisse, word ik alleen nog maar beter. Geweldige mooie categorie. Ja, dan naar de vrouw. Marit had eindelijk haar kandans voelen. Hè? Ja, Marit weer van mij wel de baas. Ja, ik vond Sigrid Bok, maar ik ijzersterk. Maar vanuit die ontspannenheid, hoe Marit het van mij woon het. Mooi, heel mooi. En 16 meter, 23, een hele keurige afstand. Dus nee, ik heb een rustig bezig. Nou, wij nog krijg even naar de topklasse dadelijk. Maar dan schakelen we eerst even weer om naar de prijswinner van de Xjoch. Nou, de eerste prijswinner, de Nederlandse kampioen op het podium verschijnt. Pakken wij direct de triet nog even weer op. Perfect. Ja, een stralende Hanneke Westert vanzelfs. Want ja, wat kun je meer doen als op de dag dat het mat een persoonlijk record springen, een kampioenschapsrecord springen en de titel pakken. Zij flikt het gewoon. En pakt hier een hele mooie Nederlandse famkestitel. Groot talent. Nou al over de 16 meter bij de famkes. Dus dat belooft wat voor de toekomst. De eerste gouden spjelde voor Friesland is dus verzinnen in dit geweld. Toch Hanneke Westert van Smits. Ja, Hanneke Westert, super. Gaan we naar de jongens. Ook daar hebben we natuurlijk een kampioen. Ja, bij de categorie jongens. Daar dit het goud naar Holland, naar Roy Veles. Hij weer de grote favoriet. Makker dat ik weer. Wint mijn jongetje 33. En dat is ook alweer zijn tweede Nederlandse titel. Wil zij takken hier echt nog bij de jongens springen mij. Dus je zit wel weer een fenomeentje om te komen. Roy Veles. Ja, het publiek blijft lekker hingen hier in Burgum. Ja, waarom ik net? Het Sintje straalt hier. Het is lekker warm. Het is een heerlijk nijsimmertje. En
ja, ik denk dat Elsenier echt nog wel even de behoefte had om na te praten. Want het is haast net te bevatten wat we even met die jongen aan opmerkelijke gebeurtenissen. Mensen die net tot hun beste prestatie komen, maar ook mensen die juist tot topprestaties komen. En een van de mensen die dat op het nipperke weer maken is deze man. Reinier Overbeek zien 6e Nederlandse titel op Riegen. En nu met 21-22. Een NK-record. En maar krijgt minder 4 als de winnende senior. Ja, van deze man hopen we nog jaren geniertje te kennen. Zes gouden Polskes. De meesten komen er in een heel leven net ontdaan. Hij had als tweede junior er al 6 te pakken. Ja, in dit tempo dan kan hij misschien Aart de Wit nog wel eens evenaren. Maar dan moet er nog een heel skof erop springen. Bij de dames, eindelijk komt zij ook in dit rijtje. Nou hoort ze ook weer thuis. Zij wint met 16-31. Marit van der Wal. En wat zal Marit van der Wal wies wezen? Want na al die jaren, alle records op haar namen, ontbreekt ze maar 1 titel, de Nederlandse. En die pakt ze hier in Joert. In een seizoen dat ze in Eindhoven winnen, minder trainen koer. Zelfs nog even in de tweede klasse leeft had, maar op het juiste moment in vorm. En met 16-31 is dat echt een dik verdiende titel. Het gouden Polske. Ja, de hoogste ere die je als lepper heel je kennen. Want daar mag je Nederlands kampioen van worden. En dat is net voor Elsenier Weiland. Maar het is slagen van Marit van der Wal. Ja, 2 Frieske kampioen, 2 Hollandse kampioen. Dan blijft er nog 1 titel hoor. 21 meter, 42, een persoonlijk record. Pakt hier de titel Wouter van Midden. De verrassing van de media. Wouter van Midden. Een nieuw persoonlijk record. 21-42 levert hem zijn eerste Nederlandse titel op. En hoe vier dat is, dat toch wel blikken uit de statistieken. Hè? Want alleen nog Jacco de Groot en Bart Helmholt wie een eer verder op een NK. Hij pakt gewoon de derde NK-afstand eer voor die titel. En dan kan je ook net zeggen dat je hem stellen. Hij had hem gewoon dicht verzinnen en hij verrast vreun en vijand hier in Burgum. En dan is het plaatsje compleet. Dan zijn dit de 5 winners. En het lijkt er ook het zal wat staan, want dan wordt nu het volgende niet gespeeld. Ik weet niet hoe die. Dus. Heel goed was staan, zowel mogelijk. Ja, maar wat rommelig volkslied, want we winnen al druk aan de gang voordat de meesten eigenlijk steengangen is een einde kwam aan deze ceremonie protocolair. En ja, eigenlijk een einde kwam aan dit NK. Hendrik Murk, we hier de meeste categorieën al even bepraat. We winnen nog net bij die topklasse. Ik moet eerlijk zeggen, een verrassende kampioen. Maar ik dacht wel in de voorronde 21-42. Nou, veel plezier de rest ermee. Ja, nee, die stiet natuurlijk hartstikke scherp. Hè? Je hoopt dan wel, hè? Voorbeschouwing Aart de Wit zou denken, ik hoop 1200 meter. Ja, dat hopen we al hier. Maar het is hier in Friesland, want in al die jaren net er nog nooit hier op deze planeet hier de 1200 meter sprongen. Dus dat is net samen wat.
En als dan 21, 42 Del zegt, ja, dan stiet dat heel scherp. En het is natuurlijk wel verrassend. Hij komt in de eerste groep, dus hij is in het klassement er net bij de beste fjouwer. Hij is 5e. Ja, en hij wordt gewoon Nederlands kampioen. Het jouwt wel aan hoe verschrikkelijk breed die top is in Holland. En ja, wat dat betreft is dit hier wel wat duidelijk worden, denk ik. Maar de Twakamp en Joert Weer, qua senioren hebben, de echte toppers, wennen net in Friesland. Die wennen in Holland. Ja, die constatering maken we toch wel dwaan. Want dat Isbrand Galema misschien in de Holle hier, dat doet Wouter van Midden. Precies. Maar die hele categorie wordt toch redelijk domineerd door de Hollanders. Vind ik, ja. Ik bedoel, we hebben nog 2 Friesen heen in de finale. Maar pottenbrekken, dat zit er net meer in. En natuurlijk met het risico om worden. En ziet ze ook maar Funkje goed, ziet goed in de wedstrijd. Arne Galema hoop je dan op die topsprong. Maar nee, ik denk dat de volgende lichting die er komt, een stap junioren, Wisse Broekstra, Rutger Haastra, Minne Smit, dat soort man. Maar de jongens zitten genoeg talent. Het komt al even goed, op termijn. Maar we krijgen ook nog even een beetje reageren, wat senioren betreft. Ja, ik weet niet junioren, nou, want natuurlijk een jongen die nog lang net voort is. Nee, precies. Nee, Reinier Overbeek. Die zullen. Maar goed, ik denk dat zo'n jongen dat hele liepen, het niveau omheen geldt. Staat ik Wisse Broekstra ken, staat ik Rutger Haastra ken. Die man denk ik van Blikse Katers. We hebben dit hier toch in de wedstrijd een ontwankeling kregen. We hebben nog net brekken kennen. Maar we gaan wel terug. En dat TX, winters, trainen, bloeien, dat soort dingen. Wie weet. Roeg bij Hendrik Murk mag zeggen, eigenlijk bij de vrouwen goed. Zocht de tak nog er goed uit. Bij de jongens, bij de man, maakt er een toastje bij. Ja, nee, dat is zo simpel is het, ja. Maar ja, doe maar eens. Maar zo simpel in de conclusie wel. Maar verder qua sport, weer een fantastische mensen. Dus we hebben ook. Dood tegen tak. Graag niet, Gerrit. Ja, en zo komen we dus aan het eind van een hele mooie middensport. Maar toch een hele mooie prestatie, fantastische prestatie. Die nog eigenlijk om een Brutse, misschien een Nederlands record. Maar ja, je kent ik net alles vreetje. En het weer in een mooie ambiance. En wat dat betreft denk ik dat Jo genoten heeft. Wij hebben in ieder geval genoten. We zijn blij dat Jo aan het tastel zitten. We gaan het graag voor jou maken. Ik tegere mij Hendrik Murk Haastra, Freek wij mijn commentaar. Maar de hele ploeg achter de schermen. En wij hopen dat je takom hier bij het kampioenschap er wij binnen. Dit programma waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijsma en Friesland Lease. Zo, nou even. Dichter erbij zitten. Doe maar maar een beetje in. Zie dat? Ja. Een vrouw on het roer is bij het koetsjesiel in de IFKS al jaren gewonnen.